IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wisselt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen, kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl.
Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. De Sinneskind, er zit een lietsbietje wien. Het is dag 4 van de IFKS hier bij Ichtenbregen op de Tjoekemar. Een inhaaldag, een rustdag, maar we hellen je het de wedstrijden in die we bij Heegnet Silicon. Allereerst, dat is de vraag, want er zit wel wat wien, maar hoe volle? Sjoerd en Mart, welkom weer. Dankjewel, goedemorgen. Doet die wien wat steen? Nou, wij hebben het krek al even doorhalen, maar wij hebben er wel wat een hudde hol in eigenlijk. We zullen nou ik achter u hier de wedstrijdcommissie heeft er nog net echt een baan in lijn. Ze liggen nog wat naast me, de dobber in het startskip en het finishskip. Ja, en we zullen nou ik al de zinnen komt er ik al wat bij en ja, zoals ze dan altijd zeggen, de zinnen fretten wien op en dan hebben wij wat een huddeholle erin voor Van der Molen en de rest van de dag. Want wat jou de ware stations on, hoeveel wien zoeren steen? Ja, hij stiet nou op een, dan heb ik hem dan op Lemmers en dan stiet er een fjouwer knopen en dat zo wordt de rest van de dag wel wat steenbloeien. Maar ja, ik heb er zelf net heel veel vertrouwen in. Nee, wat zei ze, hè? De wedstrijdcommissie die laat hier ik nog restig te ziekje naar waar ze we de baan uit lezen? Ja, die ben nou ik gewoon aan het ziekje, want nou ja, zoals we nou zeggen dan, ja, er stiet nou nog een vrij constant windje, maar ja. Straks op een gegeven moment valt er wat fut en dan begint er wat te draaien en dan is het wel moeilijk om een knappe baan in te lezen. Ja. Nou, dan hebben we het even afwachten hoe het komt. Ja. Als we dan even naar Justus joggen. We hebben bij mooi voor jouw wedstrijden zielekind. Hoe zit het nou voor in het algemeen klassement? Ja, we hebben nou 3 wedstrijden zield. Ja. Ja. Ik bedoel, voor jouw wedstrijden ja. Van alle klassen. Ja. Oh sorry. Oh, excuus. Nee, maakt het niks. Nee, mijn verwarring ik. Maar 3 wedstrijden in totaal inderdaad. Nou, ja. Als we dan naar de C-klasse joggen, dan hebben we toch wel een koploper die nog net verlenen heeft. Dat is Arne Heerskop. Die heeft nou 3 woen. Hij op een gegeven moment gong de Lietse Lies gong er op een gegeven moment nog een verdel midden in de wedstrijd. Toen dachten wij even van nou hier krijgen we wat actie. Maar ja, toen ze bij de ton kwamen, ja, toen lag de Engelsman toch erbij voor. Dus die rint het al een beetje uit. Dan hebben we op een tweede plakje daar hebben we de Lietse Lies. Die maakt een tweede, een derde en een tweede plakje. Echt heel mooi. Dat is helemaal goed. Zeker. Die, zoals ik van de week al zei, hier nemen we ze praten. Maar in het voorseizoen net tevreden. Maar als je dan toch zo erbij is in het kampioenschap, dan mag je wel tevreden wezen.
Ja, en op een derde plakje hebben we dan nog de Ebenhazer van Willem Kramer. En ja, die man die ben ik wel blij. Just er even maar ze praten in de tent en ja, die ben wel content met hoe ze ervoor staan. Ja, 3 debutant skippers in de top 3. 3 debutant skippers. Wel 3 skippen die alle 3 uit de A komen natuurlijk. Flint hier, die zielden ze daar nog. Dus ja, het zijn nieuwe skippers, maar net op nieuwe skippen. Nee, is dan een skip heel bepalend? Ja, je krijgt natuurlijk wel een skip wat er helemaal kleervol uit. Vaak bloedt de tugage en alles bloed ik bij het skip. Dus dat is zeker bepalend in dit opzicht. Ja. Sjoerd, is het Engelsman oppermachtig? Ja, dat denk ik wel. We hebben 2 keer Sjoen, Snein en ik Juster dat de Lietselies, nou ja, het ze de tactische plannen goed uitvieren, best wel een bedreiging kunnen vormen. Maar zoals Juster, ja, ze hebben het gewoon, het skip zo goed onder praat dat ze vrij gemakkelijk daar toch weer, ja, eigenlijk wat omheen zielen en de leiding zou weer niet meer kennen. Ja, wat voor zieler is Orne Heerskop? Gedreven, fanatiek, serieus, wil altijd winnen. En ja, een hele complete skipper. Het ik zelf oefening in de 60 kwadraat en in de Pampus. En ja, hij is er altijd mee bezig. Het een goede groep mees om hem heen. Dus ja, eigenlijk een complete skipper. Ja, dus dat is net heel vreemd dat we hem Safir voorin vinden deze week. Nee, maar het zou wel vaker zijn. Dat zei iedereen van tevoren ook al een beetje. Maar ja, dan moest het wel even dwan. En dan, dat is misschien nog wel moeilijker als het niet een favoriete rol komen. Ja, precies. Dan kun je soms maar beter de underdog wezen. Ja, zeker. Ja. Wat valt je hem nog meer op in de C-klasse? Want de 3 favorieten, nou ja, die stielen wel aardig voorin. Maar ben er ook andere dingen die het opvallen? Nou, het is Eus Nieuwenhuis, mijn wegbeneming, maar de Vrije Vogel die hem toch wel sinds juist redelijk het melden onder de voet van het podium, zeg maar. Zit nou op een 4e plak, maar ja, misschien dat hij hem nog wat mengen kan in die strijd om de podium plakken. En dan ben we heel nieuwsgierig ja, of die nog wat actie in de tent kan creëren. Ja, we hebben het wat minder wien. Maakt het dat ik nog wel wat uit? Of ben die top 3 skippen wel een beetje allround, kennen die maar alle wien wil die plakken vasthouden? Ja, dat denk ik wel. Het is wel met deze omstandigheden hebben ze hier op de markt de wienstroken heel erg lissen. En dus daartussen in de gebieden lissen wij helemaal net volle wiens zit. Dus ja, maar dit soort dagen best wel eens even een gekke uitslag verwacht je dat er iemand op het podium zielt die er normaal eigenlijk net zielt. Maar we kennen nu 3 klassementslieden wel weer opschreeuwen voor de eerste plakken. Ja. Mart, wie is dus direct nog even in de feesttent in Sleert. Is daar nog wat juice op pikt? Nou, net al te vol. Ik hiek net heel volle tijd om met de meesten te praten. Want wij staan daar al een periode achter de bar. Maar een hele club bij ons uit Jouwerwei. Dus ja, ik ga hier en daar wel in praten natuurlijk. Even de winnaars hier en daar even feliciteerd. Met hun mooie prestaties van Juster. Maar nee, net heel volle. De wieden al een peer die blijven al een beetje tot het einde die hingen. En die hielden al een beetje het idee van het gaat morgen terug. Die hielden de baasverwachting al wat zien. Dus die blijven heel optimistisch wat hingen. Ik neem voor de rest geen naam Gerard Stoker, maar toch. Ja, precies. Nou, we wachten het al wat ze gelijk rijden of net. En als ze nog even lekker rustig uitsliepen kunnen en genieten van het mooie waar. Maar ja, we willen vanzelf zielen. Als we nog even naar de orenklassen zoeken, de B, de Lietse A, de Grutte A. Waar staan er nou voorin? Ja, als we dan zoeken naar de B-klasse, dan gaat er Luc Elsinga. Maar de Ut en Thuis gaat er onder leiding. Volgen door de jonge Jan. Het skip wat veelvuldig naam wordt door de gebroeders Brouwer. Ja. Dat is toch wel hun favoriet. We lezen dan ik wel eens even de commentaren. En daar zitten de meesten dan ik ken die man. Ik eens even ophouden die jonge Jan te nemen. Want het gaat er al in maar hoor. Ja. Maar ja, nou ja, zal die man, ik zei, het is een prachtig mooi skip natuurlijk. Ja. Wat een liefdesverhouding die de mannen hebben met het skip. Ja, want ze hebben een boom met dat skip, hè? Ja, daar heeft zij wel een boom mee. Dus ja, Harmen had er natuurlijk op Zielt maar lang waard. Dus ja, dat is mooi. Ja, en als we dan naar het derde plak zoeken, dan ziet er de trein het warpen.
En ja, ik denk dat daar de nummers 1 en 2 ik wil een beetje uitrennen, zeker de nummer 1. Ja. Die stiet wel vrij vier eruit al. Ik een mooi scootje, Ruud en Thuis. Ik een mooi scootje, ja. Vroeger ik wel hoop in de A-klasse zield. En ja, dus dat giet ik Die komt wel weer om volgend jaar dus. Die liek het wel weer om te komen inderdaad. Dan de Lietse A. Jochentje scootjes dit hier. Ja, jochentje scootjes inderdaad. Ik heb het klassement net helemaal in de holle. Ja, juist te zeggen natuurlijk, ik bied net een verrassende winnaar, maar dat scootje van Gautum, maar Diana Visser. Ja. Ja, dat wie voor die man en vrouwen wel een mooie dag inderdaad. Ik nog wel, heb ik nog een peer hier daarop zield. Toen Andries Brouwer daar nog op ziet. Toen wie het nog de Reuzen uit Akrum. Dus dat wie wel. Ja, en mooi. Diana Visser had natuurlijk Rinus de Jong mooi als adviseur, de skipper van de Jouwer. Dus ja. dat is ik wel een goede combinatie. Ja, klopt. Die had inderdaad Rinus de Jong mooi. En dan zeggen we juist dat er net al te volle wind stond. En toen Jouwer het goed ding in de wedstrijd, toen stond het toch wel vaak een protte wind. Dus dan had er hem toch een beetje, verdiept in de minder win, dacht ik, ja. Ja, precies. Maar als we dan even naar het klassement zien inderdaad, ik heb hem even gekregen van Sjoerd, dan zien we dat Nayedai op nummer 1 stiert. Volgend door de Zwanneblom, die hier uit mijn holle juist een 10e plakje volgens mij. Die na een eerste en tweede plak vonden die er juist een beetje terughinnen. En dan Herke Bosma met het Lietse Famke, juist een tweede plakje. En die steen ik in het klassement. Ja. Dus dat, wel een mooie top 3. Als we zeggen naar een Nijendij. Ja, mooie Harmen van der Weijden, als ik het goed heb uit mijn holle. Ja, klopt. Die had eer nog op de Uten. Of op dit tiert zal het leren, zielt nevens mij. Het scootje van Amsterdam, het studentenploeg. Die had de smaak te pakken. En hebben die al jeder hier in de top, jongen? Dat is een hele goede vraag. Dat door ik zou net eens is. Ik heb de resultaten uit het verliezen net zo paraat. Misschien dat Sjoerd dat weet, maar... Ja, hij had wel... ik denk dat er vorig jaar... Of op het podium toen of er heel dichtbij wie. Dus hij zielt al wel... hij is net helemaal nij in de top. Maar op een hoogste treden had het nog net toen. Ja, mooi. Ik hoop dat er het vasthouden kan. Maar er zit genoeg spanning in. Want de Zwanneblom is natuurlijk ook een fantastisch scootje. Het allereerste scootje heeft nog een eerste prijs binnenhellen. Dus we wachten het maar aan. Er zit nog heel veel beweging in die klasse. Dan de Grutte A. Ja, ik denk dat de sterke Jerker springt er wel een beetje uit. Die heeft juist er weer keurig een tweede plakje zielt. De Jester maar wie net de haar juist die gewoon... die rond helemaal voort, hè? Foutloos zielt en daarna roen is als een kanon. Dus het gat van de nummer 1 en de nummer 2, dat wie vrij grut. Juist er eindelijk de strijd, speciaal voor Sibo. Die heeft zichzelf even litten. Dus dat is voor Sibo zijn gemoedstoestand ook wat beter. Maar de makkers die doen eigenlijk alle dagen. Ik wil maar in de top, maar juster zakken die ik wat naar achter. Maar als we daar naar het klassement sturen, dan stiet Gele Tadema. Maar waar op Jester maar nog maar 2 puntjes achter de sterke Jerken. Dus de spanning zit er zeker direct nog in. Ja, dat is nog van alles mogelijk dus. En tweede plak, sorry dat... Jilles Banstra, maar de Lonneke. Maar die staan wel al nog een punt achter de nummer 2. Dus ik denk dat de eerste 2... Ja, die rennen het nou wel wat uit. Het is natuurlijk wel zo, hè. We hebben nou 3 wedstrijden zield. Op een gegeven moment dat de oude erbij komt, denk ik, dat het klassement was goed hoe de hassen zijn. Ja, ik heb het wel helemaal over de kop, hè. Ja. Nou, zag ik achter mij nog hield iets gimbaan. En ik begreep dat er een rode vlag in het startschip komt. Dan gaan we bakbord om. Dan gaan we bakbord om. Dan wordt er zield. Dan wordt er zield. Dan wordt er zield. Het is net een rode vlag van... als er reed is, maar witte strepen ertussen, dan kunnen we hier nog even steenbloeien, maar... Ja, het zit hier lekker, maar we komen hier om te zien, dus daar hoop ik dan toch op. We zullen zien of er nog een baan in komt, maar je hebt er nog heel een holle in, of? Ja, als we hier zitten, er zitten wat wienbaan en daartussen zitten gebieden maar minder wien, maar hij bloedt toch wel wat steen, dus als ik het zou zeggen, is het wel zielbaar, maar...
we weten echt net precies hoe constant dat er is in de richting. Dus dat kan wel eens een spelbrekker wijzen in deze. Ja, nou, we wachten het al. Je zullen vanzelfs het commentaar wel leveren. En dan ben we vanzelfs bij de wedstrijd dadelijk van de C-klasse. Met Mart Huisman en Sjoerd Hofland. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Daar ook, inmiddels. Het begint toch al een beetje stuurs te vielen. Ja, wils we hier de Ebenhezer. We hebben het krijg ik al even door hier. Ik kwam Willem Kramer juist hier nog even zien. Ja, en die zei, hoe vind je dat het gaat? Nou, ik zei, het gaat hartstikke best, jongen. Je staat er knap voor en het gaat goed. Maar ik zei, die Engelsman die rent er toch wel wat uit. Dus was dan wat meer actie, hè? Ik zei, ja, doe maar wat meer actie, jongen. Dus we zat beleven. Misschien niet net helemaal het waar voor een soort actie, maar ik tactische schaakspel met dit waar is zeker net minder interessant. En de hele vloot is zich wat aan het verplaatsen. Het stadskip is echt ontvaren. Dus ze gaat op een ziekje om er een baan in te lezen. We hebben inmiddels de witte cilinder, maar de twadering op het stadskip hingen en de reden vlaren. Dus dat betekent dat we de Olympische baan of de Trijenhoeksbaan bakbord omgevaren, zoals dat nou ligt. Ja, en dan, zoals het al zei, is de Olympische baan. En dat is een trijenhoek met een lus. Ja, en dat is, maar dit waar altijd weer wat draait toch wat makkelijker om de baan wat te verliezen, hè? Ja, dat is vaak wel de reden om deze baan te varen. Het is net altijd de mooiste baan om te varen, vind ik zelf. De gatebaan is toch wat leuker, echt voor de neutrale kijker. Ja, die is toch bij iedereen wel de favoriet, hè? Ja, zeker. Ja, dat hij is toch krijgt wat meer kans om maar die dubbele onderboei om wat te forceren in het cruisak. Maar goed, als het voorop lijst, dan heeft Lauwe zijn Trijenhoeksbaan, die Olympische baan. Want dan hoef je maar één onderboei te verdedigen en dan kan je het cruisak wat makkelijker je achterliggende skip verdedigen. We zitten nog een 12 minuten voor de start. Ik ben benijd of we alles helemaal op tiert gaan redden om de procedure op tiert op de start of dat het toch heel even uitgesteld wordt. Ja, dat is natuurlijk even een oude wachtje. We willen natuurlijk net te lang uitstellen, want hoe langer het wordt, hoe minder wien dat er zou staan. Maar ja, de commissie moet natuurlijk ook wel een juiste baan erin lezen die goed is en die voor iedereen eerlijk bezielbaar is. Ja, en daar is dus los van de wien krijgt, de richting vrij belangrijk in. Want ze hebben echt wel een paar minuten een constante richting nodig om die banen goed in te krijgen. Als je de hele vloot nou een beetje meer richting de kant van de sneldiek bewegen. Hier op het Tjucamar. Ja, je ziet toch wel de rimpelinkjes nog op het wetter en de vlagjes waaien hier ook. Dus er stiert al wat wien en misschien hebben wij het wel de mazzel shoot dat de C-klasse wat rogiert. Ik ben geboren voor het geluk, maat, dus ik ga er wel van uit. Dat is geluk voor mij. Hier hebben de skippen en die verplaatsen zich nou. Ik denk dat ze wat richting het startskip varen. Mocht er wel een start in komen dat ze dan wat hier binnen. En we zijn precies op 10 minuten schot. Dus voorlopig ligt het alles erop dat we gewoon starten gaan.
Zoals zijn we weer op het Tjoekermarkt. Dat is eigenlijk wat ze nemen het wel eens wat een failliete stukje wetter. Het lijkt net direct on het hoofdvaarwetter. Maar ja, eigenlijk vind ik altijd wel een van de mooiste marken om wedstrijd te zien. Daar heeft mooi de rondte. Weinig scheepvaart was lijst van heeft. En een mooie grutte roene mar is het. Ja, zoals we hier nou de Nautilus in beeld hebben, het startskip. We zien inderdaad, zoals ik aan je de rode vlaggen. Bovenin hing het een cilinder met de 2 erop. En de IFKS-vlag die wappert alweer. Dus ja, we zitten binnen de 10 minuten. En dan is het even afwachten alweer hoe het gaat voorin. Nou, hier het krek al even hoe dat de skippen die eigenlijk de hele week al in de top 3 zitten. Juist hier met de vrije vogel erbij. Dat is weer een knappe prestatie. Die zitten de hele titel al rond het 4e, 5e plak. Dus die maken wel aanstalten om het podium eens even te bestormen. Maar ja, we zouden krek al. Het bent alweer wat dezelfde skippen die wij van wachten, ja? Ja, zeker. We die shirt gewoon dat die er met kop en schouders wat bovenuit steken boven de rest. Maar goed, dat budget net, misschien, we moeten de oordeelnemers net de volle uitpoetsen. Ik kan samenwijzen dat er een paar binnen die... in de kampioenschap kun je toch... tenminste, ik vind altijd, tijdens een kampioenschap, dan leest het hutst van alles wat er maar die skip gebeurt. Die tugage, dus misschien binnen wel een paar jongens die nou... wat onpasjes die het krijgt wat meer ondervinding hebben, maar die tugage nou een paar van die wedstrijden en... nou ja, dat we misschien eens een keer wat oren verder naar voren komen. Ja, je zegt, we krijgen even het startskip in beeld en dan zien we de wedstrijdleidster, die zeggen we met een stokje. Wat is die dan precies aan het doen, Sjoerd? Ja, dat stokje, daar zit een wollen draadje op het uiteinde en ze is nou bezig met het delen van de onderste startboei. Ze ziet maar dat stokje precies hoe de wien... Of de startlijn heeks op een wien leidt. Dus ze jouwt nou maar haar rug te gaan en die gaat nou naar beneden. Dat betekent nou dat de onderste startboeien, dat ze het anker loslaten en dat de onderste startboei nou in positie leidt. Ja, want zo'n wollen tritsje die is krek wat lichter, dus die is krek wat meer betrouwbaar dan de vlaggen op het skip zelf, hè? Ja, of überhaupt het skip zelf. Het skip leidt natuurlijk voor anker, dus draait ik maar de wien mooi. Maar ja, dat reageert volle minder direct als zo'n liets wollen tritsje. En dit is een vrij eenvoudig stukje gereedschap, maar wel zeer effectief en het is een soort broek door wedstrijdorganisaties. Dus hier op de track and trace, dus zullen we nog een paar boeien dat die op moet wel lezen, lijkt het wel. Dus ze hebben baan er ik nog net helemaal in. Nee, dat zal betekenen dat die boeien nog achter de rubberboorden hingen. Dus dan zitten we nou een 6 een hele minuut voor de start. Maar dan lijkt het dat de banen nog net helemaal inluidt. Nee, nou is het natuurlijk wel zo. Hè? Het mooiste is dat de banen wel helemaal inluidt. Maar in principe, als op het moment van starten de bovenboei erin leidt, ja, dan heeft het daarna echt nog wel even om die orenboei in tel te lezen. Want dan weet het veel in ieder geval de eerste boeiwedstrijd op mekken mutten. En dat jouwt de wedstrijdorganisatie dan weer wat meer tiert om de orenboeien te positioneren. Ideaal is het net, maar dat jouwt ze toch in deze moeilijke omstandigheden krijgt wat meer tiert. Dus weer de meeste scootjes voor de winstje en varen. Dus die bent toch onderwijs naar die start. En dan is het nog belangrijk dat je op tiert bent bij die start. Ja, dat is zeker belangrijk. Want ik heb net zo hut maar dit waar. Zo mooi officieel. Als je nou dat uitstel erin gaat, je hebt vaker een toeter. En nou ja, omstandigheden ben dus nog net... Nee, je ziet inderdaad links voor op het startskip zien we de zogeheten rattenstaart. Dat is een reet maar witte vlaggen gestreept en wat langwerpig. Ja, dat betekent dat we voor eerst uitstel hebben. Ja, dus dan moeten we toch maar het inwendersaantal van Echten de Brugge geen opziekje, maat. Ja, want juist er
waar door de gebroeders Brouwer en de familie Jongsma aardig wat achtergrondinformatie verschaft. Hoe plakken werd we binnen. Ja, die heb ik juist er net opzocht, Sjoerd. Ik hier orendrukte. Ja, ik. Dus ja, nou ja, dan jou we graag die eer weer aan hun van de midje, omdat... Ja, we moeten net al het gas voor waarmeren. Ja, het is hier het gas, hè? Het is net het gas. Het is hier het gas? Het gas. We zijn hier bij Bantegeer in de buurt. Dus je krijgt een beetje oors al, hè? Ja, dat wint is eenvoudige sneker alleen net. Dat is weer onder andere de Lietse Liesjugge, de nummer 12 van het klassement. Ja, die doen het toch wel goed, hè? Ja, zeker. Hier is ik heel sterk, hè? Maar we hebben het enige momentje dat ze even voor de Engelsman Delgong, ja, hier is eigenlijk achteruit misschien een orenkeuze matje met een Steve onder de Engelsman mee te draaien. Ja, want wij zeiden als hij erachter del is, dan moet je net meer draaien. Nee, en het is... hij helle juist als hij winst in de rechterkant van het... de rechterkant werden zien winst hellen in het kruisrak. En ja, dan wil je eigenlijk ook die rechterkant van de kruisrak verdedigen, dat die zinstander net die kant uit gaat. En ja, dat lieten ze juist er al een beetje gebeuren. Dus 30 koe Arne Heerskop zien... Zijn eerste plakje. Zijn eerste plakje daar toch weer veilig stellen. Ja, dat is toch wel weer knap van de Engelsman natuurlijk. Ja. Wel net is het trouwens dat het echt per se fout wie, hè, wat de Lietselies doen. Want op zich is het heel begrijpelijk. Zo'n manoeuvre dat je ergens... want dan hier is er echt stief onderdraaien moeten, zonder dat ze Arne Heerskop je hindert. Ja, dat is een manoeuvre die moet je echt wel goed in de vingers hebben, wil je die foutloos uitvoeren. En daar wordt het risico van een protest dus ik wat groter mooi. Ja, dus ja, eigenlijk heeft het dan in dat opzicht misschien ik wel een goed ding, want ze luiden voor. Ze het zeker goed hier. Hier ze wol voor dat eerste plak per se zielen wol, dan hier dat denk ik die enige optie west. Maar ik denk dat Jochem Tadema van tevoren hier weet dat het nou op 12e plak stond het, dan hier die er wel vertekend. Ja, dat denk ik wel, want zoals al eerder zijn, de eerste trijplakken die gaan natuurlijk voor de promotie naar de B-klasse. En dan is het voor een hele hoop scootjes ik nog wel zaak om misschien wel een plakje 4 of 5 te eindigen. Want ja, ik heb net vaak meemaken dat er net skippers stoppen. Dus ja, dat beschut dan ik dat er meer natuurlijk promoveren naar een klasseheger. Als wij terugkrijgen, we zullen dat nog net op het startskip. Maar wij hebben inside information gekregen dat ze bezig zijn om er een gate in te lezen. We zullen hier nog wel de cilinder hing je met nummer 2. Dat staat in het wedstrijdreglement dat de Olympische baan is, de Trijenhoek met een lus. En ja, die zou ze dan eerst eruit helpen moeten en een redentonnen erin hing je met nummer 1 erop. Maar voor ons eerst is dat nog net zo 4. Maar wij hebben wat je hebt. Ja, als je nou toch, hè, dat wat we zo pas boven op dek op praten, hè, dat die just mooi die wienbaan waarin, hè, die just wat lichtere stikken werd er tussenin lezen. Nou ja, daar heeft dan even wat minder wien. Het voordeel ons koetsjes is dat ze natuurlijk door hun massa altijd wel wat tro druwen. Dus als die gebieden van geen wien net heel groot binnen, dan vaart zo'n scootje dat er vrij gemakkelijk doorheen. Door zijn eigen soortelijke gewicht bloedt er dan tro druwen. Ja, en als de voorkant van het skip dan zijn gebied invaart, dan bloedt de tro druwen. En wiels de achterkant van het skip dan misschien nog in zijn wienwak zit, in de voorkant van het skip alweer bij de nieuwe vlaag. Ja, dat is, ja, de skippen die hebben behoorlijk massa inderdaad, zoals het al zuidest. Want hoe zwier is zo'n scootje ongeveer, Sjoerd? Ja, de lichtste zullen rond de 16
zegt je een hele ton zitten, denk ik. Zegt je 1000 kilo. Dat is wel wat het minimum. En ja, de Zwister die zal richting de... Dan liet ze 20 ton in, denk ik. Dus, ja, dat moet je maar even voorstellen. Als dat een keer een gangje hebt, dan loopt dat natuurlijk net zomaar stil. Nee. Dat druwt wat terug. En daarom zullen we de skip met al eigenlijk de hele week, als ze de tonnen net beginnen kennen, een opzetten maar bij de bovenste boei. Dat kan omdat zo'n skip gewoon een soort gewicht heeft en 30 al lange druwen bloed. Dat hoeft maar niet optimisten, maar die lezer net te proberen. Nee, die valt zomaar stil. Toch de berichten dat de wien wat instabiel is in richting. En daardoor is het op dit moment nog net helemaal mogelijk voor de organisatie om er een baan in te lezen. Ja, als je ziet naar buiten, dan zien we dat misschien wat beter in de gaten. Hè? We zitten hier natuurlijk binnen in ons hakje, dus dan moeten wij dwan maar de beelden die wij sjuggen en die je thuis ik sjuggen. Dus dat, ja, dan is het toch even een ouwachtje. Als we hier onder in beeld het finishskip sjuggen, die biedt nog net welke positie dat ze in moeten nemen. Want het is al nog even wachtende op een goede, constante en stabiele wien uit de goede richting. Ja, want we zullen de scootjes natuurlijk wel vooruit komen. Dus ja, er is wel wien. Ja, het lastige ik wel in deze omstandigheden is, hè, alleen naar kerst dat titel zielen. Daar luidt het net om in zijn start. Dan gaan die skippen elkaar verschrikkelijk in het paard zitten. Smare wien creëren. Ja, en dan worden de omstandigheden echt wel minimaal. Hè? Dus daar in beeld het rubberbootje gevaren. Die had een van de wedstrijdton bij hem. Dus ja, of die vaart we weer om naar het startskip, of die het opdracht kregen om gauw ergens een tonnendel te gooien. Dus mooi, het is een beetje in de zinnen luider, maar de Engelsman. Maar het witte tuig. En dan zullen we weer op het track and trace helemaal onderin de Ebenezer en de Breibek. Ja, die bent toch een eindfut, dus ik weet niet of deze gegevens helemaal kloppen, maar als dat zo is, dan ben ze wel heel even het startgebied aan. Ja, want volgens mij klopt het net, want ik zie hier op een horencamerabeeld de Breibek bij het startskip lezen, dus er zit wat vertraging in deze trekkers zitten. Ja, want mochten ze inderdaad in één keer de uitstel eruit helden, want dan geven we volgens mij de 6 minuten in. Ja, klopt, dus dan is het maar beperkte tijd. Ja, wist je, de Ebenezer van Willem Kramer hier al bij de start varen. Dus dan kloppen de track and trace beelden gelukkig net helemaal. Maar ja, voor het eerst hebben we nog steeds uitstel. Nou, we zien hier trouwens op het vorige beeld op de vakgroen een wit skip lezen met een red wit vlagje erin. Ik weet niet of we dat beeld nog even waarom herkennen. Ik heb daar wel eens even wat over vertellen wat er op dat skip alweer gebeurt. Want wist je nou echt dat de uitstel naar beneden gaat op dit beeld? Dan jaren wij geen toeter, maar dat zo beschutten dat we nou binnen de 6 minuten zitten, hè? Ja, want de optische signalen binnen altijd leidend. Geluidssignalen binnen service, maar net die budgetten via dus niks. Het gaat echt om een vlagen. Waarschijnlijk jaren wij even niks omdat de microfoon daar dicht zit op het startskip. Maar we kennen vanuit geen dat we binnen de minuut nou de procedure toch starting in. Nou, hier hebben we even dat skip in beeld zien. Ja, en dit is het keuringskip van de IFK's. Elke dag bij elke wedstrijd kiezen ze willekeurig 2 skippen uit die op een finish een signaal krijgen dat ze zich hebben dit skip melden moeten naar de wedstrijd. Je zit de technische commissie van die IFK's op en die controleren of alle skippen wel voldaan onder regels die stelt binnen door de IFK's. Dat binnen onder veiligheidsregels. En wil ze weer een skotje hebben. En dit is de 4 minuten. De 4 minuten, dus dan hebben we toch geluk.
We gaan los. En we zullen nog wel steeds tonnen 2 erin hingen. Dus dat betekent dat het de Treienhoek bloedt maar de lus, de Olympische baan. En dan, dan is het even nieuwsgierig of iedereen op die het onder de startlijn leidt en op die het starten kan. Ja, want nou ben die, we hebben het van de weekend nog hier nog dat het 2 of 3 minuten door het om zijn lijn uit te zielen. Ja, met deze omstandigheden kerst daar gerust 4 minuten voor het loeken. Ja, dus dan word je nou eigenlijk al bieten wij je moeten wijzen en ja, dan moet je al haast op een positie zitten waar, waar je wollen zitten. Dus hebben we de Ebenhezer, die laat hier voor de hielpers, de tijheften en de... Dan gaat het al wel heel stadig, Sjoerd, hè? Dus hier ik de draai van de Lietse Lies. Het wie Fjouwer, de hieflagen weer, de butenomregel die erin hangt. Dus hebben iedereen langzaam al een positie ziekje. En dan is het volgens mij straks, Sjoerd, vooral zaak dat je vooral een protte gang hebt wanneer we de lijn komen. Ja, de hichte is nou vrij onbelangrijk. En ze zullen al hun tactische plannen baseren puur en alleen nog op Westie te wien. En net waar is de wien per se het gunstige qua richting. Maar waar hebben we überhaupt wien? Ja, want je wil hier natuurlijk gewoon de wien houden. Je wil net stil komen te lezen. Dan, dat is dodelijk. Ja, nee, en daarom is het ook echt zaak om goed vrij te blijven in die stad. En daarom, maar deze wien is het altijd wel lekker om eens onder de skip te starten. Want dan kan je altijd vallen, het skip vallen laten om er even een gangje op te bouwen, maar wat minder wien. Ja, want dan stuur je vaak een paar graden leger, hè, dan degene die boven je leidt. Ik zie ook dat onze drone weer de loft in gaat. En dan kunnen we aan misschien eens even mooi van boven zien hoe dat er nou precies uitziet, maar die wien velden. En dan kerst echt heel mooi zien waar de druk wel zit en waar de druk net zit. Want dat is vanuit de loft kerst dat prachtig mooi zien. Je zit hier al een beetje in beeld, hè, die witte vlakken. Ja, hoe hem dat precies beweegt en hoe die baan erin, dat is vanuit de loft het allermooiste. Ja, dan zie je hier inderdaad de alen helemaal links in beeld. Ja, en dan hebben we nou nog een oorlogminuut tot onder start. Ja, dan moeten die toch wel een gangmaatje. Ja, het is Onne Heerskop die daar al mooi op een lijn luidt. Lonneke scoot daar onder terug. Ja, dan zie je eens dat je vaak een beetje onderin wil lezen, maar Onne Heerskop die gaat toch voor een boven in. Ja, maar zolang het hij maar wat rond onder hem heeft dat er ik daar vallen kan, is het net zo'n ramp. Dan zeggen we daar Jochem Tadema, die komt nog wat naar beneden. Dan is het hopen voor hem dat hij al onder die startlijn leidt. Ja, ik denk dat dat krijgt wel red. Dus we hier het skotje voor de 1 minuut. Ja. En dan dat betekent dat we bijna losgaan. En dan is het even Sjen, je zullen we straks mooi de droombeelden. En dan kunnen we mooi even Sjen wie wel leidt in de start. Ja, je zullen het is nou ja, Willem Kramer er helemaal onderin. De Lietse Lies in het midden van de lijn, maar die krijgt wel een skip van onder hem wat hem omheen drukken kan. Onne Heerskop is wat in de clinch met de Lonneke. Ja, daaronder de Lietse Lies. En we zullen er echt nog in uw stuurboord omkomen. Soedi beziekje om de stuurboord verdeeld te gaan. We zitten nog 15 seconden voor de start. Ja, dat zou natuurlijk kennen. Als hij genoeg gang heeft, dan het is wel een vrij risicovolle manoeuvre om dat uit te voeren. Maar als dat lukt? Als dat lukt, dan is het koopman. Dus, ja, en dit liep het gewoon te lukken. Ik weet net dat ze de draai nog inzetting in. En dat is de toekomst. Dat is de toekomst. Maar Sander Meter.
Ja, dan wordt dat toch wel even efficiënt. Maar als dat zou lukken, dan zou dat een prachtig mooie start wezen. Check de Engelsman die mooi vrije wien heeft. Toch de Lonneke van hem ook scoort ken. Het is de Gerrit Inse die voor de wien gaat. Maar de omstandigheden zijn echt wel minimaal. Ja, het lijkt erop dat het gaat lukken. Ja, dan heb je een stuurboord start en dan de meesten die nou op bakboord lezen, die helder voorrang op je. Maar... Ja, en we hebben gebroeders Brouwer van de week al, de Oeskoetje porno. Is dit wel echt Silas porno, ja? Als de stuurwoord voor het hele field Delcast fut uit de stad waai. Ja, want dan heb je natuurlijk de stuurboord slag in je hand en als je dan op bakboord komt te lezen, dan heb je daarna je voorrang. Dus dan heb je toch wel een mooie positie in handen inderdaad. Dan wel even slagen hier, want ik bedoel, als de Engelsman nou even een zuchtje krijgt hier in het midden, dan ben ze er samen bij. Maar hij heeft in ieder geval de man die er nou voorbij is, die heeft er al. En Del heeft ze even vregen om voor spektakel te zwaaien en dat krijgen we voor ten dadelijks. Dus weer zorgen dat de Engelsman de draai het inzetten. Ja, en de Lietse Lies is het groene skipje wat we daar in het midden van het beeld zien. Dan is het toch aan het zieken om die wienbaan. Het gaat net hut, maar ze komen vooruit. Op de startskip zullen ze nou ook een vinger om de pols houden. Ze hebben richttieren in hun draaiboek staan van wat met ongeveer de tiert wijze die een eerste cruiserak durrie mooi. Dus de tiert van starten tot onder bovenboei. Ja, het ze haast echt zeggen dat toch de mindere wien dat raakt te lang durft. Dan zullen ze de wedstrijd uitbrekken en beziek je of opnieuw te beginnen of toch weer uit te stellen. Maar ja, als je dan eerste lezen, dan zou dat natuurlijk wel heel soer wijzen. Ja, dat klopt. Maar ja, dat jet er nou iemand een beetje bij. Ja, daar hebben we natuurlijk de regels voor. En we hebben ze pas nog wat wienbaan seren. Beginnen die ek al langzaamaan wat op te droegen. Ja, want ik nog een paar skippen die ben eigenlijk nog helemaal net door de start heen. Nee, die liggen dan boven elkaar en tussen elkaar en dan... Ja, dat kerst ook gek worden. Hier hebben we even de baan in beeld. We hebben nou de start hebben we aan. Dan gaan ze op naar tonne 1. Die met dus een bakbordronde. Dan gaan we naar tonne 2. Vervolgens naar tonne 3. En dan, als we die haan hebben, dan gaan we daar op naar tonne 1. En dan gaan we daarna van tonne 1 naar tonne 3. Dan slaan we 2 even door, hè? Ja, dan gaan we direct naar beneden. Dus weer de mooie droombeelden, Sjoch. En dit is wat toch correct zouden shoot. Hier is juist echt de donkere vlakken en de wat lachtere vlakken. Ja, de donkere vlakken, dat zijn de gebieden waar de wien zit. Maar ja... Die liet je wel steeds lietser te worden. Die worden steeds lietser. Maar het is hier de takkomst die lekker troskarrelt. In het midden van het beeld. Willem Kramer, maar de Ebenezer is onderin inmiddels ook startgong. Ja, en ik links voor maar de witte te huren, dat is de Engelsman van Arne Heerskap. Die is al in de stuurboordklap. Maar we zien nou, we winnen inmiddels 3 minuten starten en er binnen nog steeds kippen die moeite hebben om die onderste startboei voorbij te varen. Ja, dat is wel wat minimaal, ja. Dat binnen omstandigheden echt wel dusdanig ligt dat je jou vreeg je met of er überhaupt nog sprake is van een eerlijke wedstrijd. Dus kijk het erop dat Willem Kramer er toch wat een drukje krijgt. Ik mooi oerstuurboot voor de rest van het veeldel. Dus we zien hier links onder in beeld ik op de track and trace juggen. Dus hebben we daar voorop de takkomst van Sander Meter. En die door het aan om stuurboord van start te gaan. Ja, dat zien we net vaak. Nou voelde wie natuurlijk ik een beetje fut. En hier hun de mazzel dat ze
dat ze die kansen krijgen. Dan is het even de vraag, hoe dicht komen zij Azem bij de Engelsman uit? Die is als eerste helemaal naar rugstak om. Ik heb het mooi in beeldje. Hè? Dan hebben we de scootjes aan de linkerkant. Het is ik Willem Kramer die nou meters goed maakt. Ja. Die lijkt er toch een lietswinstje te hebben. Ja, die luidt wel een stukje boppen de rest van het veld. Hè? Die hoe stuur wordt lezen. Ja. Het is de Lietse Lies die nou steeds boven de top en twelsters lezen. Maar ja, hier rugs in beeld zie ik dat een aantal skip nog net door de start heen weer. Dus de Engelsman met de takkomst daarboven. En daarboven werd Willem Kramer. En het liep er toch op deze beelden dat Willem Kramer wel een winstje heeft. Hier hebben we de Engelsman en vanuit de rib. Die zal maar dit waar ik wat rustiger aanvaren. Hè? Want ieder golfje dat vinden de man en de vrouw net leuk aan boord. Nee, want de merk stond heel zo'n skip. Het is wel een skip van 20 ton. Maar toch elke beweging of verstoring van het wetter dat verneemt en dat kost die snelheid. Ja, want als je al een Leeds golfje hebben maar dit waar, dan gaat het hele skip wat heen en del. Dan beginnen de turen wat heen en weer te slaan. Zweden kan wel eens even een klapje. Ja, en dan, dat is ik een stukje concentratie. Hè? Want concentratie met dit waar is ik heel erg belangrijk. En dat is zeker zaak voor de skippen die nou misschien in een wat minder kleurrijke positie liggen. Ja, je moet nou net denken van dit wordt niks meer en dit is toch meer een eerlijke wedstrijd en wel het ligt het al hier nergens op. Nee, het is nou juist zaak om elke mogelijkheid die krijgt, elk wiendrukje die krijgt, om die volledig te benutten. Ja, zoals weer ik deze skippen sjuggen, de wimpeltjes ze nou dan wel een beetje heen en weer gaan, dan krijg je soms de wien even wat rommer en dan weer wat skraler. Ja, en dat je zo'n romme vlaag krijgt, dan is het voor de meesten bij de vak en bij het tuur belangrijk om daarop te anticiperen. Hè? Ja. Een skipper kan het skip net zo snel omheen sturen met deze wien dat er weer keurig aan de wien leidt. Dus dan word je gewoon een spectaculaire herhaling van de start. We hebben sjuggen dat Willem Kramer er helemaal onderin zit. Dit zal op een 34 seconden voor de start weer zo ongeveer, denk ik. En dan zullen we daar boven in beeld de takomstoon komen, Sander Meter. En je zelfs het veel te nauw bij leidt. Ja, het is denk ik Eus Nieuwenhuis met de vrije vogel die hier achter de Engelsman zit. Dan zullen we dat is misschien steeds weer een beetje meer eruit vallen en steeds wat meer in lijn komen van de Engelsman. Die stuurt misschien, hij lijkt het wel omdat er wat meer gang heeft. En de Dokkumers hebben wel, de Ebenezer heeft wel een beetje gang. Dus ik denk dat het toch wel om die 2 man straks gaat bij de eerste tonnen. Ja. Ja, dat bloedt toch wat spannend. Want dit waar, want die groep die daar helemaal nog onderin zit achter de Ebenezer, had die toch een zuchtje krijgen en die krijgt de eerste trein net. Ja, dan kan het samen heel oorswijs uit hoe het heel lang liep. Wat ook wel een mooi detail is, volgens mij, als je weer bij de Engelsman om bakboordskant geen Zwedderman of vrouw meer zitten. Want het is maar dit waartype zaak om zo vol mogelijk de wicht aan de lijkant van het skip te hebben. Ja, want zoals de oude dagen ik al een PK zijn, is de worst een bepaalde hoek hebben, hè, waar het scootje in leidt. Ja. Nou is dat, normaal krijg je die toch genoeg druk in de zeil te hebben, dan val je een beetje scheef. Je zal hem nou net zo scheef krijgen, maar ja, iedere gewichtverplaatsing van de ene kant naar de andere kant van het schip krijgt hem iets dichter in de ideale hoek. Hè? Ja, en dan is het even los van dat het dus daadwerkelijk effect heeft. Ik een mentaal stukje, want dan dus er echt alles om zo'n skip zo goed mogelijk erin te letten. Ja, dan ben je er mee bezig. Dan ben je er mee bezig.
de Engelsman, maar daarachter de Gerrit Iense. En dan hebben we hier rugs in beeld de takkomst, maar daarachter de vrije vogel. Ja, dan lijkt je ze toch wel toch een beetje in gang te hebben. En dan lijkt het mij dat ze net iemand wat treien hem eruit zullen zitten, of wel? Ja. Het bloed spannend natuurlijk. Het zal wat ouder hing je van de tiert iets daadwerkelijk nodig hebben om bij die eerste tonnen te komen. Dus we de Tour van Spannenburg achter in beeld hebben. Iedereen is in ieder geval starten. Hier, want we zitten toch. Dit is het groepje met de Lietse Lies, het Woudwief. Die heeft toch wat een hegere koers als de Ebenhaezer. Ja, mochten die de wien wat meer krijgen, dan kan die toch in één keer samen naar voren skarrelen. Het is voor eerst de documents die de beste papieren in handen hebben. Ja, want ik zei een beetje een hegere koers te hebben dan de skippen onderin, hè? Ja, en als het just hoe via de takkomst en de Engelsman daaronder nog lezen. En voordat je draait binnen en op diezelfde hichte kennen komen, dan ben je wel een stukje verder. Hier hebben we de Engelsman. Nou heb ik juist nog even een poging ding in de tent, maar ik kon Gorgen net ontdekken. Ja, ik heb even mijn praten. Oh. Het is misschien Spaans. Wie juist er net meer als Dos Cervezas. Misschien een man die we weer om te vliegen naar Barcelona. Een gecharterd privévliegtuig. Door de familie Heerschap. Ja. Je hebben mooi een lijntje inderdaad. En dan, ja, dan... dan hebben de documents dit goed in hier. Ja, dan herinneren die er toch wel een little beetje uit. Maar, het zal wel zijn, in een vlaag en alles kan door de kap gaan. Ja, ligt het dan wel alsof de drukjes weer een beetje constanter worden. Links in beeld ik de Alen. Just er nog maar Gjeld de Jong aan boord. Net op de route ik maai is. Ja, in ieder geval dat ze van de Montpellier pas richting Ichtnebregen binnenvaart. En just er nog wel even het feestje hebben. En dat mooi. En dat mooi. Er is helemaal niks mis mee. Is je weer de Dokkumers, de Ebenhaezer. Dan lijkt het die voor als eerste toch wel de beste papieren in hand te hebben. Hier het groepje erachter, ongeveer tot de Lietse Lies. Maar daar het Green Skip. Daarnaast de Iertswel. En ik die varen wel goed, hè, de oude dagen. Volgens mij heen ze, wat zou er nou, want hij wie juist er even, heb je van de week heb ik hem even op televisie. Toen hier ja, juster weer bij ons. 3 keer een zuiste plakje. Ja. De Engelsman die zal azen de draai wel eens gaan inzetten. Ja, we zien daar een beetje links in het midden in beeld zien we de gele tonnen. Ja, daar laat ik de druk wat te zitten op deze kant. En dat zie je weer mooi, de Engelsman die heeft een mooi drukveldje voor hem lezen. Ja, en daar wil je dan op een gegeven moment indraaien, hè, zodat je de wien horen. Ja, het is wel zaak dat, maar dit waartype wil je absoluut net te dicht op die leelijn draaien. Dat de druk even fut valt, dan
En je moet er wat vallen om wat meer gang weer in het skip te krijgen. Dan ben je de Pisa. Ja. Dus je staat zo wel Shen dat de scootjes wat rommere bochten maatje in het kruisrak. Dus we hier weer het finishskip in beeld hebben. Maar daarachter de Engelsman. En daarachter het viaduct waar wij van de Moon oppikt binnen. Ja, weer alle scootjes. Ik in onder trofvaart binnen. Wielst we trouwens ik nog wel even kunnen attenderen dat uw collega-commentator Jens Jongsma juist zijn bril verlen is onder het viaduct. Dus mocht hier een bril komen daar, dan kerst die opsturen naar zeilmakerij Molen naar de Grauw. Daar heb ik nog niks van gehad, Sjoerd. Nee, dat had hij me juist even verteld. Dan hoop ik dat het van mij nog wel helder shut allegaar. Dus we zeggen dat de Engelsman hoe staag gaat. En die staat dan voor de takkomstdel gaan. En dan is het nog wel even zien hoe die straks met de Dokkumers uitkomen. Maar de Ebenhezer van Willem Kramer. Je ziet het weer mooi op de droombeelden. De wat donkere vlakken, maar de takkomst met de achterdel. Het zijn toch wel de Dokkumers die hier solide naar het eerste plak daar zielen. Dus helaas, daar draai ik inzetten in. Denk je zeg? Ja, zij lezen natuurlijk al wat dichter bij die bopperste tonnen. Dus zij hoeven iets minder marge dan natuurlijk in te bouwen. Bij hun zou de verschil hoe dat lietsere stikken iets minder groot was. En je ziet we de skippen die wat hoger in de field leiden. Ja, en dan is het vooral als je een goede lietse lies en het zwarte wiervaas en of die de ontsluiting wat fine kennen bij nou ja, waarschijnlijk de Dokkumers zullen wat de 4 foot wezen, maar hoe komen ze uit maar de Engelsman Bigelix? En ken die de ton al aan? Shit, ik mooi het trouwens op de droombeelden dat het bemanning mooi aan de lijkant van het skip zit. Je ziet eens even inderdaad, je ziet aan de stuurboordskant, aan de rechterkant van het skip zie je niemand meer zitten. Alles zit aan de onderkant, de lijkant. Dat is de kant waar het uren hing je. En dan voor het voorste skip, dat is de Ebenhezer van Willem Kramer. En daar vlak voor je we de eerste tonnen lezen. En die liedjes zijn makkelijk te bezielen. En dan zullen zij het eerste plakje pakken. En dan maakt het dus in beloftes toch weer van Juster. Ja, dat doet ook goed. Het is niet veel actie op het water, maar het is wel een mooie actie. Ja, en wist je hier hoe vier dat ze trots hield binnen om de wist van te wijzen dat ze de tonnen überhaupt helly. Achter zich we even de takkomst en dan komt hij ook wel knap uit zijn start waai. Zij gaan nou ik hoe bakboot naar de tonnen ta. Dus dan hebben zij straks voorrang op de skippen die stuurboord aankomen. En dan shur ik even op een klok en volgens mij hebben we dan een cruiserakhand van ongeveer 20 minuten. Ja, dat supershutten dat we maximaal misschien maar in je volledige route kennen zielen. Ja, en wat ik... Maar dit waartype altijd een dingetje is, dat er bij de finish een tijdslimiet is. Dus op het moment dat de nummer 1 hoe de finish komt, dan begint er een klok te rennen. En ik zal eens even in de wedstrijdbepalingen zien wat precies die tijdslimiet is. Maar als het dus binnen zoveel minuten naast na de eerste
finish de boot net hoe de finish komt, dan krijgt net een disqualificatie, maar een TLE, zouden we dat nemen. Dat staat voor Time Limit Exceeded. En dan krijgt het aantal punten van het laatst reglementair gefinishte scootje plus 1. Dus we hier zeggen dat de Dokkumers de Ebenhezer om de eerste tonnen binnen. Ja, en dan heb ik wel een groot godsline. Dan moet ik mezelf dadelijk even corrigeren, want ik zie hier in de wedstrijdbepaling staan dat de tijdslimiet 20 minuten is. Scootjes die daarna finishen, buiten die 20 minuten, die krijgen een DNF. Dus dat is dadelijk zandje punten. En dus net de aantal punten van het laatst gefinishte skip plus 1. Ja, en dan is het voor die voorste skippen misschien wel zaak om zo hut mogelijk te varen wanneer de concurrenten achterin liggen. Ja, dan wordt het in één keer een heel hoog speeltje. Hier hebben we de Engelsman. En dan noteren we die op nummer 2. Oh, een heerskap. Hier zien we het nog steeds. Hier, de Zwedderman, Zweddervrouw is futje aan de stuurbeeldskant van het skip. Die zit er mooi op de loeken. En nou zal het denk ik Eus Nieuwenhuis wezen die als vierde op mijn boei komt. Ja, nou in de skip hem naar een hele wien en dan krijg je wel iets meer gang. Hè? Dat is, Ja. Maar dan ben die oorskip nog een futje. Die nou nog in de cruiszak zitten. Ja, eentjes hebben we op bakboord hebben we de tak om staan komen van Sander Meter. En dan laat hij het toch wel op een heel knap treddenplak. Want die zal een aardig god achter hem hebben. Ja, want dat zal eerst de vrije vogel wezen die achter hem omkomt. Maar ja, die moet nog een keer draaien. Zal eerst nog een meter als 80 misschien wel trossielen. Voordat ze die draai überhaupt inzetten. En dan zit Sander Meter al in het hele Wiense raak. Ja, dan bouwt hij toch dan rint hij er toch een eindje uit straks. Hier hebben ze. Houdt Johannes voorop. Beweegt ik heel mooi rustig, hè? Want dat is ik zaak dat je nou op het skip je eigen bewegingen heel rustig maakt. Anders krijgt zo'n skip daar echt lijst van. We willen totaal geen onrust in het skip hebben inderdaad. Daar hebben we de vrije vogel. En dan komt er ook nog een skip op bakboord aan. Die zal deze nummer 4 net bedriegen, maar dan... Ik heb maar de Lietse Lies nog wel eens kritisch willen. Er is even zien wat er straks gebeurt inderdaad. De vrije vogel, zullen we het vakje ook klapper in, die draaien naar de tonnen. En dan kunnen we die wel op nummer 4 noteren. Johan van As met Zwarte Wier net volle lange was zit, denk ik. Nee, want die moet straks daarbij wezen voor het bakboordskip wat eraan komt. En zoals we zeggen, zet ik die daar draai al in. Ja, dan is het, zoals het al zei, dus, ja, dan ben er toch een paar skippen die de rug in beeld nog een heel eind naar de tonnen aan moeten. Nou ja, en hoe laat zo het eerste skip om hoe gaan wezen? Een minuut lien, een minuut lien, 2. Ja. Het is uitgaan van 2. Dan ben je om zo'n 40 om mijn boei heen komen. En dan ben ik even als je kreeg hoe laat dat de laatste erom heen komt. We zullen dat even in de gaten houden. Zo je zorgen dat de vrije vogel bij de tonnen is. En het is de Lietse Lies die daaronder, ik denk dat dat de snitsers binnen van de Lonneke draait. Ja, en dat bin Jura meters, ja, die ze nou maatje moeten. Want ze moeten nou heel gewoon horen om die boei überhaupt te hellen. Dus ze zullen haast
de Lonneke oeren heen krijgen. Dus voordat ze echt weer een beetje iets hebben wat liek het op mooie vrije wien. Ja, dan ben we weer een paar minuten verder. Ben je dan wat te gretig, Sjoerd? Nou, op zich kan ik deze keuze wel begrijpen. Want oors zien ze wel heel erg uitvallen met om achter de Lonneke Del te komen. Maar ja, dit zijn wel dingen die dodelijk wezen kennen met dit waartype. Ja, want krijgt zij de wien natuurlijk net optiert. Ja, dan moeten zij nog een keer draaien en dan nog een keer draaien. En er zit al geen gang in. En we zullen ze nou echt de rug in de wien opsturen om zo gauw mogelijk achter de Lonneke Woi te komen. De umpire die is daar echt nog aanwezig. Dan liep het. Zo moeten ze toch nog een keer een draai inzetten willen. Dus we zorgen dat het zwarte wier van Johan van Aschier als vijfde om de tonnen komt. Achtervolgd door de Lonneke. Maar Nick de Jong. Die is toch wel heel stadig, hè? Ja, en we zullen hier helemaal rugs boven in beeld ik nog een aanwien skip lezen. Ja, je ziet ik wel dat de donkere plakken er nog wat meer uitgaan, hè? Ja. Ja, en ik heb de skip varen op een hele wiense koers, die eerste peer. Ja, en zelfs dan zit er haast geen gong in. We hebben de Lonneke. Maar daarachteraan de Lietse Lies. Dit is Sila op zijn pols, Matt. Sila op zijn pols. Dobre, dobre. Dobre, dobre. Ja, dit is inderdaad. Die ging nog net uit, maar die horen we erin. Tussen de skipmins hebben we de tunnel lezen, maar daarachter het redeboordje van de umpire. Nou lijkt het erop dat de Lonneke daar een strafneming giet. Dus is er dan toch wat gebeurd met de Lietse Lies? Het zou samen kennen dat de Lietse Lies de Lonneke het onroepen om te loeven. En dat ze dat net dient, hè? Of in ieder geval net snel genoeg in een genoegen mate dat de umpire er toch een vlag voor het doen. Dus we zorgen dat de Ebenhezer van Willem Kramer om de tweede tonne is. Dan hebben wij bij de eerste tonne de eerste size die is noteerd, of de eerste size crack. Maar die noteren wel weer een nummer 1 voor Willem Kramer. Ja. Ja, we zullen de Lonneke hier een strafrondje draaien. Noteren we hier als nummer 1 de Lietse Lies om de tonnen, maar ja, die zal toch wel futten dadelijk hoe de Lonneke heen gaan. En plakje size in beslag nemen. Ja, dit was het absoluut net, ja. Zo'n strafrondje, dat kost in normale omstandigheden al een bultsnelheid en meters. Ja, we zullen daar even mijn boomke de fakkel uitdrukken, hè? Want die drukken ze dan, die houden ze dan zo vier mogelijk bak, zodat zo snel mogelijk die kop weer naar beneden tageert. Zodat je zo snel mogelijk door de wien gaan. Wat in principe goed is, alleen ze liggen nou op een dusdanige hoek onder de wien dat ze eigenlijk het skip nou alleen maar onthouden hier binnen en net het skip onthelpen binnen te draaien. Nee, ze lezen als het ware het zin er in, hè? Dus ja, dan, ja, dus dan heeft dit nog net zijn volle effect en kost het eigenlijk alleen maar meer snelheid. Die zie jij er achteruit. Dus we daar als achtste de twee gebroeders aan je gekomen. De top en twel van Jan Overwiek. Je ziet er een scoorteman aan boord. Die wist mij juist al te vertellen dat het net terugging. Maar de moet toch zield worden.
Engelsman, die in ons 200 tonnen. Oh, een shit al even achterom. Wie is het even? En dat toch een vlaagje ergens, jongen, waar wat druk zit. Ja, Gorge die bloedt toch wat maar de regen naar de camera staan zitten, hè? Ja. Bloed het lauwt in de anonimiteit. Als we de Lonneke in beeld, die hoeven de tonnen nemen te hel in, die gaan een strafrondje maken, dus het lijkt het wat gek nou. En ik moet eerlijk bekennen, dan valt op mij nog maar wat ze daarmee verliezen. Zo had het nou liek het. Want dan is alleen nog de Breibek er voorbij scoot zeker. Nee, ook ik nog net. Die zitten direct nog achter. Dus dan hebben ze alleen nog de Lietselies er maar verlen. Als je daar de 3 haringen aankomen, die liggen in het links in beeld. Ja, die liggen ik nog wat onder de tonnen, dus die moet ik nog een keer draaien. Ja, we zijn nu al 10 minuten achter de ronding van de nummer 1. Wiels die al 112 tonnen binnen. En de nummer 2, hè? Ja, en die zullen ik alleen maar via de Ruud Reneer. Hier hebben we de 2 gebroeders, de TT. Volgetrokken de Breibek. Die noteren we voor ons eerst op nummer Jochen. Ja, dan hier moet ik even dat het nou al 10 minuten duurt. Maar als wij die tijdslimiet van 20 minuten aanhouden. En de eerste erin er alleen maar 4 uit. Dan kan het wel eens een drege dag worden voor een hele hoop scootjes. Ja, want we zien je de singelier daar links in beeld. Dat is juist hoe eind die nog naar die tonnen tamutten. Ja. En dan dit is ik nog de gijptonnen we hebben naar Sjurren. Dus. Ja, dan zien we dat. En we zien hier de wit-blauw geblokte N-vlaag die toont wordt op het schip. En dat betekent dat de wedstrijd afgebroken is. Dus de organisatie vindt dat het net meer zielbare omstandigheden binnen. Ja, dan ben je toch wel een hoop opluchting, denk ik, bij een hele hoop skippen die achteraan liggen. Ja, ja, zeker. En ik denk een zeer juiste beslissing. Ja, als we het je zeggen, ik inderdaad hoe de maar heen. We zeggen, ik krijg nog even de beelden van de drone. Ja, dan giet de bienen toch wel helemaal uit. Hè? Ja, en dit betekent nog net voor het dadelijk dat deze wedstrijd helemaal niet betrokken is. Want in de basis gaan ze nou weer waarom naar de start. En zullen ze daar wachten tot we weer opnieuw gaan beginnen. Maar voor eerst liep het er net op dat er genoeg wien is om dat te bewerkstelligen. Nee, maar de winstvoorspellingen die wij terugkregen hebben dan... Nou, misschien het einde van de dag dat er een beetje komt. Maar dat zal voor deze club wat te laat wezen. Ja, dan is het toch wel spietig voor de man die voorop leiden. Sander Meter met de takkomst die er knap bij loopt een derde plakje. Ja. Maar ik denk dat ik die man wel begrepen kennen dat dit echt wel te minimaal is, deze omstandigheden. Ja, had zij even Neugen inderdaad, dat je zelf ergens achteraan lezen, dan snap je de keuze iets sneller. Maar had je echt even... Tuurlijk mag je er best wel even van balen, dat is hartstikke logisch. Had je er echt even goed over nadenken, dan is het alleen maar een logische beslissing. Daar hebben we onze gast van Juster, Simon Gossen van der Velde, op de IETSWEL. Ja, hij is een benadigde photoshopper, heb ik in het verleden wel eens jongen. Hij mocht graag, toen er op het juiste scootje zie je zien hollow er al op plakken. Dus, Oké. Toen weer Rinus vaak vervong terug hemzelf.
je ziet inderdaad dat er eigenlijk bijna geen win is. In ieder geval net genoeg om een juiste wedstrijd te varen. Weer even aan boord bij het Zwarte Wief. Ja, je ziet nou ik goed in de droombeelden hier en daar. Je bent nog wat golfjes, maar dat komt van Roemvaan. rubberboot. Maar nee, hij liet het er nou wel helemaal uit te gaan. En dat we dan, ja, de wedstrijd is nou al los, maar dat we dan even sjuggen naar de eerste trei, hè? Want ja, dat zijn toch wel 12 van de treienscootjes die de hele tijd al voorin zitten. Is dat dan toch kunde of ik een beetje geluk? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik geloof eigenlijk net zo in geluk. Natuurlijk, met dit waar is de factor geluk wel degelijk onwijzig, hè? Maar en het is toch de Lietse Lies Ek die daar net heel vier achter zit. Ja, dat komt gewoon omdat deze man die de skip gewoon lekker onder praat. De ding zat ze traint hè. Ja, en dan kom je toch altijd links of rechtsom wel lekker trots een veld heen, ondanks binnen de omstandigheden uitdagend. Dus de uitspraak van de oude Roenewieken, je moet geluk een kans, Jan, die gaat net helemaal op voor die. Ja, je moet geluk wel een kans, Jan, maar dan moet net wasje op het geluk. Oké. Nou ja, gelukkig best ook wat geluk geboren. Precies. Ja, je ziet de scootjes de tuur en ik al naar beneden dwan. Ja, officieel is er natuurlijk nog niks beslist hoe het verdere vervolg, maar ja, de omstandigheden net verhoor je dan. Dan zal er net heel snel weer starten worden. Nee, we kunnen vanuit onze commentaarpositie hier wat er maar in de gaten houden. En, nou ja, dat is net volle soeps. Hopeloos. En wij jaren ook krijgt dat de eerste berichten binnen dat ze deze wedstrijd net meer herstarten willen. Echte bevestiging van het stadskip kunnen we nog net ontdekken onder Vlagen te Sjen. Maar de eerste berichten binnen in ieder geval net positief voor de C-klasse. Nee, we zien hier dat de scootjes de vakken alweer oprollen. En dan zullen zij richting Volskip gaan. Dan ben dit een kleverjood. En wij daar maar ik. En wij daar maar ik. Dus hier nog even sjuggen aan boord. Wat ze er al aan het plan binnen. Ja, we zien hier uw uitvalsbasis. Hè? En ergens... Hier hebben we de Breibek. Ja, die zit er ook net helemaal bij, hè? Nee, die heeft toch echt wat moeite om ontsluiting te vinden bij de kopgroep. De hele weekend. Met pechhand, penalty, te betiert starten. Is helemaal net heel tevreden met, denk ik, hoe het verloopt tot nou toe. Als je dat de turen netjes weer oppakt. Weer even netjes naar achteren lutsen. Ja, daar op de achtergrond zie je het viaduct. En daar met alle scootjes even onderlangs. En dan moet ze even een stukje de mest strieken. Hè? Ja. Ja, de meeste skippen die hebben wel een lier onderin skip staan. Waarmee ze de meeste zakje laten kennen. Ja, nou in het verleden koek ik wel skippers die... Ja, die worden de meest net zakje letten. Die hadden zulke goede prestaties vaat. Dan kwamen ze hierheen en gingen ze Troskast te Bregen heen. Maar... Oké. Maar ja, als zij nou naar de Lemmer moeten, dan... volgens mij kan ze er dan nog wel komen, toch? Dan
zit even te denken. Hoe bedoelst je, Mart? Nou, om de meisjes net te laten strikken. Ja, dan kerst hoe de skasterieën en dan komt weer op een lang wat de wereld uit. Maar dat is wel een stukje omvaren. Nou ja, om straks in Lemmer te komen, dan wordt het op dit moment iets dreger, denk ik. Ja. Ja, wils we hier zorgen dat alle scootjes de cel naar beneden durven. Dan ronden wij hier langzaam uit, want ja, de C-klasse is helaas oude last. Er is een startwist. Er werden treiscootjes luiden een heel eind voor, maar nou ja, na een kwartier werden er nog maar 8 skippen om de eerste tonnen heen. Helaas oude last, geen win. En wij willen je bedanken voor het zien en wij gaan even naar de commercials. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roenrijp. www.idema.nl. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water. Having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. De wien is er helemaal uit. Ze is ik wel eens de zinnen Fred de wien op. Nou, dat wie wel een duidelijk voorbeeld hier bij de C-klasse. Ze gingen van start, maar helaas is die heel waai afbrutsen hier op de Tjoekemaar. En wils er een vliegtuig oorkomt of 2 wolgrutten, ben ik Sjoerd en Maartje bij mij zitten kwamen uit het hokwij. Ja, helemaal terug tot de wedstrijd eruit is. Ja, we hier natuurlijk in de start zegen we het al een beetje. Ja, het duurde gewoon wel een minuut of 4 voordat de laatste naar de start heen kwamen. En ja, de eerste liner wel een eindje uit. Die hier in de wien, die houden een beetje gang. Maar ik draaide op een gegeven moment ging die om de eerste tonnen heen. En ja, die varen heel wien, dat begon ik al steeds stadiger te varen. Dus nee, wat ons betreft een terugte beslissing om de wedstrijd al te lasten. Ja. Ik wil toch even nog die start hebben, want een hele mooie stewboard start van Sander Meter, mooie de takkomst. Hoe vaak zeggen we dat? Ja, dat zien we net vaak. Wij dingen hem zelf snits ik nog even de stuurboord start, maar dat wie meer omdat we wat te let werden en we moesten nu al achter Del, maar hij kon mooi voor het veld langs hoe stuurboord. Dus een knappe start van de takkomst. Ja, als er een is die het misschien wel spietig vindt dat de wedstrijd afbrutsen is, welke scootje is dat dan? Ja, dan is dat toch wel de takkomst van Sander Meter. Die luiden op een mooi trede plakje. De scootjes die daarachter liggen, die zal dit net heel erg vinden dat het oude last is. Nee. Sjoerd, die start nog even. Komt zo dat vaak in dat ze direct nog voordeel kon? Nou, dus juist het wel vaak dat
dat als de wien echt van links is, dat skip moet bakbord starten, dat ze haast op het startskip hoe start kennen en er dan voordeel kennen. Maar dat je echt hoe stuurboord op een start ook komen en er dan in één keer voordeel gaan, ja, dat zul je eigenlijk haast nooit gebeuren. Nee, dus dat hier de goed doen. Dat hier zo heel goed doen, ja. Ja. De twee die het voorop lijn, Willem Kramer en Arne Heerskop. Ze kwamen net echt dichtbij op elkaar natuurlijk, want ja, zoveel wien is er net. Maar die hebben nog maar elkaar als bemanning, maar elkaar zielt vliegen hier nog. Zielen ze beide als skipper. Willem Kramer even voor Arne. Ja, en ik hartstikke best die in Jerry. De staat wel mooi in de druk bleun, mooi in de wien bleun. En daardoor kwamen ze vrij dik hierboven eigenlijk. Arne Heerskop ziet er natuurlijk net heel vier achter, maar ja, ze hebben gewoon heel goed diend. En op dat moment we zijn het al een beetje, ja, zij hinder alleen maar via de ruut doen. Want je kan lekker die leegte zielen, je hoeft net de hicht in, je kan lekker naar de wintas zielen. En skippen erachter, ja, die worden toch automatisch toch een voorgangers een bepaalde kant opdrukt. Dus ja, ik denk net dat die het meer uit handen hier doen, maar ja, nee. Dat weten we nooit. Nee, dat weten we nooit, want de finish die zitten net mooi maatje, dat is net gebeurd. En voor de rest van de dag, ja, het is nog net bekend, het is nog net officieel, is het eruit in de wereld. Maar wat denk je, Jim, komt er nog wien? Ja, er is een heel licht kansje dat er einde van de dag nog een beetje komt. Net bijzonder volle. Hij bloedt voorlopig, voorlopig bloedt op dit. En dan moeten we hopen dat er einde van de middag misschien rond de A-klasse dat we nog wat zielen kennen. En dat zou ook wat sneu wijzen voor de presentator van de A-klasse. Want Jens Jongsma die viert Joet zijn Jiddy. Dus die willen we natuurlijk al even van harte feliciteren. En het zou natuurlijk mooi wijzen dat hij op zijn Jiddy nog even los kan. Ja, dat hij nog even trakteerd wordt op een mooie wedstrijd van de Grutte A. Ja, zeker. Ja, nou, we wachten het al. We blijven zo lang in de wachtstand. We zullen zien dat we even bij wat scootjes of misschien wel bij de wedstrijdcommissie deel kunnen om nog wat verhalen uit de vloer te helpen. Ik zie wat vinden zij ervan dat deze wel eigenlijk een beetje saus bij Heeg is. De wedstrijd van nu is in elk geval afbrutsen. We wachten op de B.
Hier op het achterdek van de Dreg 1, het finishskip van de IFKS, zit het team van de IFKS lekker onder een parasoltje. Want ja, die zinnen die baant erin. En er is geen wien die het een beetje aankwollet. Allereerst, de wien wordt je won meten, 3.0. Wat zei dat, Irma? Dat er nog steeds net heel vol is. En we weten net uit welke kant. Nee, hij komt van alle kanten, elke zuchtje die er komt. Dus dat zit net hut op. Irma Lok die houdt nevens mij alle tonrondingen bij, of net? Wat doet het ook correct hier op de achterdek? Ja, dat klopt. Elke keer als ze hier bij de bovenboei binnen, dan scrollen we dat op. We zijn in een heel team, dus we scrollen met draaien meestal tegelijk alle de boeirondingen op. En ik voer het intussen nog tegelijk in een app, zodat het bij IFKS TV in beeld komt. Ja, hartstikke mooi. En dat doe je dan op papier, dus in een laptop. En dan komt het ook op alle verschillende platformen. Kist het patiënt, toch? Ja, iedereen die shot dat weer, die de livestream volgt. En dan maakt ze meestal ook nog even een screenshotje, zodat het ook nog even op het Twitter kan voor degene die het net de livestream volgen. Ja, en op papier, dan moeten we het bijhouden, want dan gaat het uiteindelijk naar degene die de uitslagverwerking doet, zodat het daarna weer op de site komt. Een hele belangrijke taak dus. Ja, het is een hele belangrijke taak en wij kennen dat net alleen, want wij hebben iemand die staat dan altijd bij de finish. En dat er meerdere tegelijk komen, dan is het eigenlijk de beslissing van die wie er eerst of die wie er tweede. Ja. En wat is er zo leuk aan dit werk? Ja, op het wetter wezen, mijlkop bezig wezen, die scootjes zien. Ja, mooier kan het. Is het tot nood een mooi weekend? Nou, het weekend weer prachtig qua zielwaar en alles. Je te volle zinnen, of te weinig wien. Nou ja, je wordt weer, dat is heel jammer. Met de tonnen maar even trots zetten. Wat hoort aan die voor je min dat het zo waar is als je het? Ja, een hele soort wachtje. Dan beginnen we op een gegeven moment wat ouwe horen. En hebben we wat leuke verhalen. Ja, maar we hebben gewoon een heel prachtig team hier op de finish. We missen alleen één vrouw en die is van de week geopereerd, Barbara, en die doet normaal de uitslagverwerking. Ja, en die missen wij gewoon heel erg en we hopen dat zij heel gauw opknapt en dat ze hier gewoon weer mee gaat. Nou, ik hoop het ook. Een better skip vooral voor haar. Je hebt het al, je hebt een heel team, maar hoeveel mensen zitten hier al net aan boord? Ja, maar ik heb een heel hotel en meestal maar een stuk of zo'n. Het draaien van de boeirondingen, een van de finish, een scutter. En dan hebben we nog 2 mensen die voor alle dingen eromheen binnen. Maar ik even een cijfer opschroeven en een vlaggen uithingen voor degene die dan keurd worden moeten. Want ja, dat moet ik nog en dat wordt Jetro jong. Ja, want dat keuren dat gebeurt op een skip verderop. We hing het zo'n bordje in het wand, mooi IFKS, leeuw ik. Dat keuren, wat houdt dat correct in? Wat wordt er dienen? Nou ja, dan kun je eigenlijk beter Derek even heen en daar even goed vreegje. Want ik denk dat ze het volle beter uitlezen kunnen als ik. Maar in principe zorgen ze daar dat het scootje aan alle regels voldoet. Dus zij controleren de regels die de skippers zelf bedacht hebben, met elkaar uitpraten hebben. Ja, en sommigen die hebben dan net alles helemaal goed. Ja, dus dan gaat het naar de protestcommissie en dan kunnen ze er dan een paar puntjes bij krijgen. Ja, dus dat is een goede voorbereiding, is het halve werken een beetje. Want als dat goed voor elkaar heeft, dan kun je er natuurlijk goed mee voortkomen. Maar als er een reddingsboom mist, dan kun je een punt krijgen. Nou, bijvoorbeeld zoiets, ja. Nou, en dan wie ik wel benijd, de schutter, die is al even naar de andere kant geroepen, die zit in het hoekje hier. Maar ik ben wel toch wel benijd, want die schutter, dat is toch wel een hele belangrijke taak hier in het wedstrijd. Best is toch mooi? Mijn kaliber 12 jachtwapen. En daar moest ik een speciale vergunning voor hebben? Daar ben een speciale ontheffing, de IFK's daarvoor aan. Ja. En loopt dat werk al lang? Ik denk dat ik een ieder 5 nou ongeveer mee ga, ja. Hoe bist er ooit bijkomen omdat het wan? Ja, ik heb ooit in de plaatselijke commissie gezeten en daar ben ik mee opgehouden. En toen ben ik vregen door degene die dat organiseert. Dat groepje van mensen bij huis. Ja, daar zitten geen echte kogels in, hè? Nee, propke papier. Propke papier. Ja. Dus je hebt geen gaten in het zeil? Oh, daar moet ze heel kort bij wezen, maar nee, dat is net, dat moet net mogelijk wezen kennen. En altijd genoeg bij die hem, als er heel vol starten wordt, individueel vol starten wordt, dan moet er heel wat aanzitten. Dan moet er sowieso zo'n zegt een keer sketten worden, maar ja, dat heb ik nog net meemaken deze dagen. Nee, het is er nooit zo spannend geweest als dacht, hoe ik ga ze naar mijn bimi.
Dit hier net, oorjaren wel. De man zei de handen beneden van noemen de sketten en de lezen treien. Ja. En er kan maar 2 geweer, dus ja, dan moet je al even vlug schakelen. Super, hartstikke mooi. Leuke taak liep het mij. Er gebeurt dus van alles achterop en het hele skip voor zelfs de drekkingen. Het fine skip van de IFKS.
IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl.
Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Goedemorgen alweer. Hier op Waasje 13 augustus van de oude Ichtenbregen op het Tjoekemar. Mijn naam is Harmen Brouwer. Mijn naam is Sietse Brouwer en we zijn hier op de Inheldag. Zeker weten, ja. Ja, nou goed. Het is een 4. We hopen dat de Shield wordt, Sietse. Het is een heel iets winstjes dat we nou jongen. De wedstrijd van de C-klasse is er helaas al uitsketten. En we zijn nu in afwachting van de start van de B-klasse. Zien dat het nou wat wordt. Nou, we zien ze wat schakeling Sietse op dit moment. Ja, dat klopt, Harmen. En we hebben hier in uw beeld hebben de uitstelvlaggen er nog in. Zodat we die zien kennen. Ja, dat wachten we even nou. Of ze het aanzetten zeggen om een poging te dwaan. Klopt, precies. Nou, laten we het klassement er even bij pakken. Want dan zien we dat de Utentuis van Luc Elzinga 4 om kop gaat. Maar al 3 hele mooie wedstrijden vat, 2 woen. En een tweede plakje met 3,8 punten. De jonge Jan, maar een lietsgatje erachter. Maar zo'n komt een Jochen. Ja, en dan komt er al een godhast van zo'n punten. Is het net als mij, als ik het goed heb. Ja, zo'n komt 1 punt. Nou, de 3 dwarpen op een derde plak. Dus die man heeft al iets godje. Nou, als we nou even naar de onderkant van het klassement, Jochen. De tweede sheet. Dan zien we dat de lege waarden, de eenvoud en de dageraad van Rijn Wiebel-Leenstra. Ja, die moeten toch nog even goed aan de bak. Willen ze zich handhaven hier in de B-klasse. Nou ja, ik hoop van de man dat ze het Adwejoet zielen, dat ze het goed oppakken. Ja, dat klopt. Nou, en we zien hier niet waar de westenwind vandaan van de meer. Dat is toch een schip die wat meer boven in het klassement verwacht je. En ze hebben op stadium hier zien in de plakje. En juster hier zijn DSQ. Waarschijnlijk toch een protest. En ja, dat wil je natuurlijk net. Maar ja, die man moet ik nog even aan loeken om te zien dat ze nou wat winnen kunnen de komende dagen. Absoluut. Ja, goed ziet ze. Het Tjoekemar. Bijzondere maar, een grote maar, dus dat krijgt al. Mooi om hier te varen. Ja. Ja, zelf met de SK zielen weer net. Ergens wel jammer. Want ja, en wij komen hier net zo vaak, moet ik zeggen. En als je hier dan komt, dan is het toch wel indrukwekkend, vind ik zelf, Harmen. Want ja, de ronde die we hier hebben, het viel gewoon mooi om hier te wezen. Zeker weten, ja. Nou ja, het is, voor mij is het persoonlijk wel een bijzondere maar. In 2019, toen ik schipper mocht op het scootje van de Gediek, toen
Toen heb ik in mijn scootiecarrière de meest bizarre dagen meemaken, zeg maar. Misschien weet je hem dat nog wel. Sjors en Harkes thuis. Dat wij toen ik op de inhaaldag in de brand ging, maar het hele spul, ja je luistert erom, maar op dat moment werd het natuurlijk helemaal waardeloos. Dat betekent nog bij waarom te zien, dat was wel heel apart, moet ik zeggen, want nou, we waren finished als tweede. En nou ja, zoals je weet wil je altijd uitsketten, natuurlijk maar een geweer. En ik zag in mijn maat achterop, ik zei, oh, dat roept zo lekker in, dat kroeit in dat ja, van het geweer en zo. En mijn maat zei, het Harm, jongen, die komt er ook uit de roefwaai. En ja, dat was net best, stien we in de brand. Dat was net leuk, want we de bad was kennelijk er een leuver. Een leuver is maar een ijzeren metalen snapheekje die om bij de vak, mooi onder de voorstaag bevestig je. Waarschijnlijk hier die contact maken met een accupol of zo, om de mast, een accu om de mast naar beneden mee gedaan. Hier waarschijnlijk contact maken en helaas kon het toen net helemaal goed. Maar goed, dat we alweer goed beteerd verder. Maar de orendag is wie het helemaal mooi, want we hier alles weer voor elkaar. En toen was het weer aardig, maar toen gingen we voor de start om. Ja. Maar wat er toen waren, dat was wel heel bijzonder hier op Ichtende-Bregen, want we waren gelijk weer omheen hellen. En het leuke daarom weer is dat we toen tros hielden, we konden tros hielden. Vaak is het zo, wanneer je omgaat, ja, daar zitten ratsen in de tiersen, dan hekken toe vakken vallen, zuiders vallen, nakken vallen en zo. Maar we konden varen en in die tijd wie Joop Mink, wie onze lierenman, en die wie heel correct altijd. En die zei van, Harm, we kunnen varen. Nou, ik zei, dan geef we zien. En toen ben we nog van een 16e plakje naar een 8e plakje bezield. En ik vond het wel mooi, want toen kwam echt de saamhorigheid van de IFKS ik naar boven. Want nou ja, toen zeiden ze van, hey jongens, we willen dat je hem die jongens uitzitten, want wat die de laatste wat dagen maken had, dat is ik wel heel bijzonder. Dus ja, dat wie heel apart ziet ze. Ja, dat loopt vet. Ik wie er zelfs net bij. Ik wie mooi op vakantie in de Ardennen, wat geloven. Ja. Dus, maar nee, dat zijn natuurlijk verhalen, dat snap ik, die je nooit meer viert wat dat betreft. Nou ja, we zien je de scootjes nog steeds wat dobberend door de lijn. We krijgen toch wat meer wien. De maar begon zich wat te vullen, maar wat maar wien. Wat we weer van nou boeten mooi zien konden, maar nou in mijn linker goed hoekje, ik zit alweer echt heel starig on dobber in. En ja, zat het nou is het denk ik heel lastig om een goede, eerlijke baan erin te lezen. Want daar hebben we toch wel een constant windje van nodig uit dezelfde hoeken. En ja, dat is op het moment heel erg uitdagend, Harmen. Nou ja, we zitten op het stadsschip, hè. Dus het uitstelvlag zit er nog in. Ja. Dus ja, op het moment we hier even een goede hoop, maar ja, misschien dat het zich straks nog wat opbouwt. Maar het is lastig op deze manier. Ja, dat is het zeker. En nou ja, we zorgen wel even hoe het komt. Hè. Nou ja, we zitten hier op het Tjukamar, het thuiswetter van de Traaien Dorpen. Ik wil leuk om even te benemen. En juist hier trek al even over het oude schip van Walter de Vries van Sleert. Die jongens zijn al een paar hier bezig. En mijn enthousiaste groep jongens en meisjes erachter proberen ze hier echt wat van te maken. En volgens mij slaagt dat wel aardig. Fanatieke clubmeisjes hier in Ichtende-Bregen. Zeker, ze zijn in het klassement. En de Vries met zijn bemanning op 15 punten. Ze is maar, nou ja. Ja goed, ze hebben een 3 puntjes achter een Bas Krom staan. Dus ja, ze zitten er gewoon goed bij. Daar is niks van te zeggen. Dus maar 5e, 8e en een 5e plakje ziet ze. Ja, nou ja, dat doe je goed en doe je leuk mee. En ja, dan is het bekijken hoe de komende dagen
zich ontvouwen gaat voor de man. Ja. Hè, om het plakje wat te handhaven. Zeker weten. Ja. Nou, het is echt stil, hè, Erik. Ja. Ja, maar Harmen, wat is nou belangrijk op het moment dat het echt... er komt natuurlijk wel wat ja, nou is het wel heel tin, maar op het moment dat er straks een pietje wien komt, wat is dan belangrijk voor een start, Harmen? Ja, als je weer in de juiste rikkel even hoor, wat dan belangrijk is bij de start, is dat je sowieso gang in het skip probeert te houden. Dus echt proberen het skip op gang te houden. Net de volle draaien misschien. Ja, wist, het ben alweer van die inkoppertjes, maar en rust ik aan boord, altijd rust. Het is heel makkelijk om lekker in de veer te springen en even gezellig te dwan. Dus ik hoor je hartstikke mooi, maar ja, dat is wel echt heel belangrijk, dat je probeert wanneer er een windje komt, echt, maar, en het is heel tin, heel licht, dat je toch echt dat skip op gang houden en dat je op die manier, beziek je om goed voor te komen uit de stad waar je. He? Zo is het. Zo is het. Nou, we zien nog steeds de rottigste terrein, dus het is echt even afwachten hoe het komt. En je ziet hier en daar wel eens eventjes een lietswindje oppakken. Ja, maar je ziet hier de elke 2 en de vrije Frisena zie je gewoon, ja, maar de zaal gewoon, strak naar onderen, helemaal geen wind hebbend en helemaal stil is het. Dus, dat je dan maakt de koers, maar je krijgt daarachter, ja, die heeft een heel iets gonkje, die heeft dan correct weer even een windje. Ja, op die manier is natuurlijk een eerlijke wedstrijd varen. Dus nou, hier hebben we in beeld de draaien broeders. Nou, die had ik een liets beetje wien in het spul. Heen de tuur en de vak. En de eenvoud ik. Het begint weer wat te varen. Dus het is maar kijk wie dat even oppakt op dat moment. Dat is het dan ik, hè? Nou, hier zien we de elke 2. Het lijkt dat de man het wel gezellig aan boord heeft. Ja. Dat is ook belangrijk voor zelfs. Ja. Het is gewoon lastig. Hè? De hele week is het al vrij sumier met de wien. Ja, goed. Ja, Juster hebben toch een hele mooie wedstrijd, jongen. Ja, dat is ik zo. We hebben toch mooie zielen, gewoon. Zeker, dat is weer. Dat is absoluut weer. Nou, hier zitten ze alweer. Dit is bij de Elkje nevens mij, ook het goed heb. Ja. Nou, de Utentuus gaat er nou achter het stadskip langs, dus juist dat hij een liets windje heeft. Ja. Hier het Blauwhuis is koetsje, die lieken juist wel een mooie start te hebben onderin, maar die kwam er toch heel bekaaid waai. Misschien nog een probleempje bij de bovenboevenkleuw, een bak wat stuurboot dat ik het goed heb. En dan toch ben ze weer helemaal achteruit zakken. Dat is wel jammer. Want als je er goed bij leest, dan word je er ook blauw. Maar ja, dat is Sion, hè. Dat is Sion's iets, hè. Nou, misschien dat Harmen nog een mop gehad. Nou, maar dat denk ik net. Nee. Maar mij is het altijd zo, dat ik een mop vertel, dan wij hou ik maar op, want dan weet ik het niet meer. Dus, dat is ook het leuke van die mopjes. Ja. Ja. Ik kan het mooi vertellen. Nee, prima. Op pad en ziet ze 2 weken lang wien gewoon bij de SKS, Bulten wien. Mooi ziel waren en dan is het. Ja.
ja, dan heb je nou helemaal niks. Ja, dat is een groot verschil inderdaad. Maar ja, dat is het waar, daar doe je niks aan. En gelukkig is dat maar zo. Dat is ik niet op en door natuurlijk. Maar ja, wij hebben het geluk gewoon dat we echt prachtig ziel waren, gewoon net 2 weken lang. En ja, dan is het genieten. En nou is het ook genieten van het Sintje. Alleen dat ja, de skippers en de bemanningen ben je natuurlijk om een mooie wedstrijd te zien. En ja, dan dat je dit dan weer hebt, dan is dat, ja, is dat wel eens wat frustrerend. Tenminste, dat is voor mij zeggen. In de C-klasse is natuurlijk al oude last. En ja, eerlijk zijn, als we dit seizoen, dit beeld harmen, ja, wordt het een heel lastig verhaal. Klopt, ja. Maar ja, misschien bouwt het zich aan wat op. En dan kunnen we wel los, maar dat is oude wachtje. Ik hoop het, ziet ze. Ik hoop het ik. Het zit toch wel heel mooi wezen. Ja. Bij jou het geluk gewoon een kans, toch? Ja, het geluk een kans. Je moet het geluk een kans, Jan. Dat is ziek, hè? We hebben hier gisteren al even over of nou, net bij de livestream, maar zeker ik na de tijd eventjes op het skip web op zitten hier met even over hoe is dat nou om zo'n team te leiden als skipper? He, wat komt er dan alweer op jou? Kun je daar wat over vertellen, Sietse? Ja, zeker. Van jezelf beginnen dan. En hoe jou het doorgaat. Ja, ik vind het belangrijk als skipper om je team zeg maar zo te creëren dat ze zelf de verantwoordelijkheid hebben en nemen om de dingen te organiseren. Dus mij elkaar de hele boel te organiseren. Als skipper ben je er natuurlijk wel ergens leidend in. Alleen nog op het moment dat je mensen om je heen hebt die je in hun kwaliteiten zetten kunnen, op wat voor manier dan ik, en dat is in de breedste zin van het woord, is dat gewoon heel noffelijk. Ik als skipper zijnde, want dan hoef je net overal rekening mee te houden. Het is, ik vind het belangrijk als je in een team elkaar op je verantwoordelijkheden aanspreken kunnen. En ja, ik denk als je dat kennen, zeg maar zien al, dan ga je al een hele mooie stap zetten. Ja, want dan kun je gewoon alles op elkaar zitten en dat is gewoon heel mooi. Ja, los daarvan, dat is dan alles omballingen eromheen. Ziel technisch, jongen, is het natuurlijk precies hetzelfde. Je wil iedereen in zijn kracht zetten, iedereen aan boord van zo'n scootje wil je, ja, eigenlijk wil je de beste mensen op de juiste mensen op het juiste plak hebben, zodat je op elke functie van pijler tot vakkenist, van zwirdeman tot skipper, dat je iedereen op het juiste plak hebt en ik kwalitatief ja, zo goed mogelijk dat voor elkaar hebben. Nou, tenminste is hoe ik dat doe of hoe wij dat doen. En ja, dat werkt gewoon perfect. En ja, dat is dan ook heel mooi om te zien dat het dan ook lukt. Als je dan wat succesjes hebben, zeg maar. Wij zijn bij Gelieks begonnen in, nou eigenlijk al voor dadelijk na september. Om Heerenveen en om het naar je team te smeden. En dat hebben we net al in het dien, dat hebben we misschien al dien.
Hè, maar een peren, maar een liefst groepje hebben we dat in. Ja, en dat is heel mooi buitengekomen. Ja, dat zijn mooie dingen als je dat dan... Als je dan beginnen, zoals maar in een voorseizoen, dat je dat eigenlijk voor dadelijk al een beetje in de gaten had van hey, dit gaat lekker, dit is ongeveer wel hoe ik het voor eigen hier. En tuurlijk, er zijn altijd wel wat dingetjes en ditjes en datjes waar je dan nog een schaven en sleutelen. Alleen nog, de basis zit dan goed en dan heb je gewoon een heel soort, een heel soort genot van in de rin van het seizoen, als het voort al goed is, want je wordt eigenlijk alleen nog maar beter onderhand van de oeren en de wedstrijden, oeren die je maakt en de wedstrijden die je zielen. Ja, en dat is gewoon heel noffelijk, dat je het vertrouwen en dat heb ik persoonlijk als skipper wel nodig. En de jongens om je heen natuurlijk, die heb ik vertrouwen nodig. Dus in principe jou je ook het vertrouwen om het zo goed mogelijk te doen. En dat is fantastisch, dat is echt prachtig mooi. Ja, super. Nou, als je hier de skip maar weer een beetje zien, dus ik had het idee dat er weer een liets windje komt. We zien hier de verwisseling en de Utentuis rechts in beeld. Ja, de zaaltjes toch wel wat volstaan. De Vrije Frisena boven in beeld ik. Die had ik het vakje natuurlijk vol, dus het begint weer wat te varen. Dat is toch wel mooi, hè? Die lichtwaarvakjes. Je voelt dat er een windje in komt. Die is een mooi bolsteen in die vakjes. En die ben echt van het tinnen doek. Ik weet niet precies hoeveel ounce, huis of zo ook, maar wat die binnen. Maar dat is de dikte van het doek. Dat is bij de SKS zo eens, ziet ze? Ja, bij de SKS maken we net die hele lichtwaarvakjes broeken. En volgens mij is dat van nou het 10 ounce of zo. Maar dat weet ik net niet zeker. Dus met Jaap en Jens maar even vertellen van een beetje. Ja. Jens is hier trouwens hier, hè? Ja, eigenlijk wij maar even voor hem jongen, dacht ik. Ja, zullen we hem voor hem jongen? Ja, dat doen we. Ja, ik zet hem in, oké? Prima. Lang zal Jens leven, lang zal Jens leven, lang zal Jens leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep hiep hiep, hoera! Hiep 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 hiep, hoera! Hiep, hoera! Nou Jens. Nou Jens, gefeliciteerd jongen, grote vriend. Die kist maar weer in een booster steken, jongen. Ja, en ik hoop wel dat er gebak maar neemt. En dat er hier op tiert is, want onze raad dat gebak onderzien komt waait, denken wij. Ja, de kist de Fjaren was saai op dit moment. Zou warm. Maar ja. Ja, doe maar. Het is wat het is. Het viel toch wel weer goed, Harm, dat wij je plicht weer even dienen, hè? Zeker. Voor trots jong voor Jens. Absoluut. Nou ja, we zijn nogmaals in afwachting voor de start van de B-klasse. We hopen dat er nog sealed wordt, maar het is echt knikker op een kant. En ziet ze, wij varen dan op die scootjes en die man die vaar ik op die scootjes al hierheen, die we om je heen sjorren. Maar wat voor gevoel stapt ze dan al op zijn skip? Want dan wist ik ben altijd de man van gevoel. Ja. Dat vind ik altijd mooi, daar ben we wat verschillend in. Maar wat voor gevoel stapt ze altijd op zijn skip? Wat wel mooi is, vertel ik wel eens, jou ook wat lezingen en dat soort dingen. En dan proberen we het gevoel van het scootje ik hoe te brengen op de mensen die naar ons luisteren. Dat werkt het altijd heel goed. Maar wat voor gevoel stap ik op zijn skip? Ja, dat is voor mij niet zo moeilijk. Wij stappen dan op een Gerben van Manen. En dat is voor u het scootje. En daar hebben we maar opgegroeid. En maar een hele hoop grutskens stap je op zijn skip. Want elk scootje heeft eigenlijk een verhaal. En ik ging er altijd vanuit dat de meesten die op de scootjes varen, ik hier bij de IFKS, dat ze weten wat de scootje waar komt. En natuurlijk wat die bouwd is, maar wie de eigenaarswester is. Wat het verhaal is achter zijn skip. Maar die scootjes die zijn natuurlijk al 100 jaar oud. En die hebben wel heel wat meemaken. En vooral jij tiets. Daar ben ik een heel soort boeken bijvoorbeeld schreeuwen over scootjes. En dat zijn prachtige boeken. Want elk scootje heeft weer een eigen verhaal. En met dat gevoel stap ik altijd aan boord van zijn skip. Als ik het dan over de Gerben van Maan, hij is eigen scootje, die is bouwd voor eigen risico.
En dat houdt in, nou dat schip is in 1915 gebouwd in de oorlog door de gebroeders Roda, de Piep in Drachten. En het was toen de Eerste Wereldoorlog. Het was rustig en zien weinig opdrachten of helemaal geen opdrachten. En toen dachten de gebroeders Roda, we gaan zelf een schip bouwen, want we moeten wel ontwerp bloeien. En die bouwen we dan voor eigen risico, dus die hebben ze net gebouwd voor een opdrachtjouwer. Ze dachten van die verkeep je wij wel letter. En, want ja, natuurlijk waren die schepen altijd gebouwd in combinatie met de opdrachtjouwer, de schepen die erop varen moesten. Want die hier natuurlijk ook wel doel van hoe sneller het scootje hebben en zo. Zeker. Ja, we weten in principe al hier wel, dat piepste schepen, dat zijn mooie schepen, dat zijn snelle scootjes. En die konden dus wel, die jongens die wisten wel hoe ze mooie, goede, snelle schepen bouwen moesten. Ja, toen hebben ze gedacht van nou in 1915 we bouwen hier voor eigen risico. En dat is de Gerben van Manen worden. Nou ja, het is, je weet al je woord, het is een snel scootje. Mijn hoopkampioenschap in de SKS. En ja, dat is een verhaal achter zo'n skip. Ja, wat gewoon geweldig mooi is. En ja, mijn zanggevoel en ik maar wat het skip letter presteert heeft, maar de meesten die erop zield hebben. Stap je aan boord maar dat gevoel van grutskens en nou, kom maar op. En dat is gewoon heel mooi. Dat is belangrijk, vind ik. Ik weet dus ook dat ze vindt. Dat je gewoon weet de geschiedenis van zo'n skip. En dat je daar ook een heel soort kracht uit hebt kennen. Daarom is het zo mooi dat de IFK's in het leven op hem is, in de jaren 80. Dat er nou gewoon haast 20 schepen mooi varen in deze competitie. Nou, wat al zei, dus elk schip met zijn eigen verhaal. Het ene wat bekender dan het oren van zelfs. Maar wel elk zijn eigen verhaal. Het is toch helemaal geweldig dat die schepen hier alleen nog varen en net als blombakken fungeren of wat dan ook maar. Hè? Dat is toch prachtig. Hè? Ik krijg als Jilles Bandstra als je maten dat ze dat de vrouw Jantje eigenlijk uit de krachten van Amsterdam of zo ook hebben helemaal verloederd en dat ze het dan op die manier sites van maatjes en dat ze dan begelijk zich nog zou doggen, dat is toch net te lonen. Dat is heel bijzonder en heel mooi. Wat ik heel mooi vind is het enthousiasme wat ze het mooi door en dan snap je het en dat merken wij. En wij komen dan van de SKS, maar dat merken wij hier in de IFKS. En we komen er natuurlijk wel vaker bij, we zijn natuurlijk wel vaker bij, maar nou ik weer. Je merkt gewoon dat het enthousiasme, wat dat maar gebeurt, is gewoon geweldig. En dat zijn dingen, ja, dat moet je koesteren. Nou, we hebben in haar naam het voorbeeld even van de vrouw Jantje, we hebben eigenlijk wel zo'n, zeg maar, op de filmpjes en de opnames van hoe dat gong is. Ja, dat zijn dingen, daar kun je alleen maar van genieten. Zeker weten, dat is absoluut weer. En de saamhorigheid van deze club, dat vind ik heel grappig altijd om te zien. Ja. Nou, ik heb het zelf toen mooi gemaakt in 2009 en wat ik al zei, hè, dat we in de Brouwan gingen, dat we ik op dit wetter, wat ik in het begin van de uitsturing al zei. Maar we kunnen overal wel een zeil, een vak, zelfs een scootje zo'n beetje. Kunnen we broeken om terug te varen. Dus de liefhebberij is hier helemaal geweldig natuurlijk. Mooi om te ervaren. Hè? Mooi om te ervaren. Het Sintje brandt aan dat hakje, Harmen. Oh, domme, zweethak. Maar ja, dat maakt het niks uit. We hebben hier mooie ventilatoren staan. Hè? En die houden ze een beetje koel. Ja, zeker weten. Nou, je ziet dat de skipjes heel starig varen. Dat is misschien een heel iets cooltje, maar ja, echt om wedstrijd te zien, dat is
denk ik op dit moment absoluut net onnodig. Helaas. Als je de uitstelvlag op je orenscherm van het stadskip er nog in zitten, de hield tijd. Hier hebben we hem. Dus ja. Het is wat het is op het moment. We hebben het net in de hand. Een prachtig shot wat we nou zeggen. Je ziet onder in beeld de Stuart lezen. Wat wij in het lietse blauwe hakje wat wij in zitten. Je ziet is net. Maar je ziet is ik wel. Kennen wel even nu, dus zwaaien we even. Zeker even nu, dus zwaaien. Ja, zwaai dan maar even Harmen. Want hou dit shot mooi vast. Want Harmen zwaait even. Ja. Ja, als je Harm een beetje tegen, dan kan je maar weer even niet. Ik ken er in mei. Mooie dingen, hè? Dat is helemaal top. Harmen Soes zijn shirt nog 1 minuut van, maar het het dan maar net niet in. Nou, ben je tevreden met jezelf, jongen? Hier de kont van een jonge Jan. Nou Harmen, is dit een mooi skip? Ja, dit is een mooi skip. Ja, prachtig. Dat is ik wel grappig. Ja, de Jonge Jan fanclub. De Jonge Jan fanclub, ja nee. Dit is, dit is een prachtig skip. Dat, ja. Er wordt alleen maar zwaait van die jonge Jan. Hey. Hey man. Dus dit is wel mooi. Ja. Nou hebben we het de hele tijd door scootjes Harmen, maar binnen nog orenboordjes van ze denkt van nou dat vind ik leuk. Ja, boordjes, skippen, wij komen eigenlijk uit de vrachtvaart waai. Dus ja, de binnenvaart, dat is eigenlijk ons natuurlijke habitat wat. Dus ja, überhaupt, dat vind ik, dat vind ik mooi. Een mooi binnenvaartschip, hè, vrachtvaren, dat hebben wij altijd in, hè, ja. in ons leven. En daar ben ik maar opgegroeid. Dat is wel grappig, hè. Onze voorouders die hadden altijd vracht maar vinden met scootjes. Nou, ik zei dat generatie op generatie is dat hele tijd een trogong. En net alleen nog de familie van die Heiderskant, maar zeker ook van die Memmerskant. Die hebben ik altijd mijn scootjes vinden en ik altijd mijn boten. Hun yield verdienen. Ik mijn boten verhier, et cetera. Ja. Dus ja, algemeen, het scootje is het, dat vind ik het mooiste, denk ik. Ik denk dat we dan, dat ik daar eerlijk in wezen had, maar ja, voor de rest is het natuurlijk, alles wat op het wetten droot, heeft wel belangstelling voor. Nou, je ziet altijd wel even een keer twee keer zeg maar. Ja. Ja. En dat is gewoon Wossa. Zeker weten. Maar dat is wel mooi, hè. Voorouders, wat ik direct al zei, die hadden dus mijn vracht vinden. En die voeren dan ook op een gegeven moment, ik wedstrijden met die scootjes in de 20, 30 jaren. Nou ja. Ja, dus het gaat al Safie waarom in dit hele gebeuren. Van uw familie dan. Dus, dat is natuurlijk prachtig. Het is wel leuk, want dan zeggen krijg de jonge Jan in beeld, maar in 1953 het mijn of uw oerpaken, paken tjitten.
hoe pakken tjitten. Pakken van die saai die wie skipper op de jonge Jan in die tijd. Ja. Die wie ice setskipper op de jonge Jan. Ik denk dat het een van de eerste setskippers wie eigenlijk in de historie van het scootjesiel, denk ik. Want vaak wie het zou dat de eigenaren gewoon op het schip voeren naar skippen. Klopt. Maar Jan en Jels Sietema die dachten van ja, wij willen dat zelf net wel. Dus toen gingen ze hoe paakt je te vragen om dat te doen. En in Jotje 53 is hij doe kampioen worden. Maar de jonge Jan. Maar de jonge Jan, inderdaad. Ja. Het mooie wie dat hij dat toen ziel, dat zien zijn zoon. Ja, Paken Sietse. Paken Sietse. Maar de Lotus. Dat wie ik wel bijzonder. Een stukje historie. wie wel bijzonder apart, want op een gegeven moment wie het een weekend van tevoren zo het scootjesiel in Jontje 53 net trok in. En want er wien gewoon met deelnemers en Oude Lodewijk Meter, dat wie een van de man die zou er maar toch wel zield worden. En dat wie toen een weekend van tevoren vregen ze paken Sietse, of Sietse was het scootje, was ik mij ziel. Maar ja, paken hier de meester al oude, want ik een motoriseerde vrachtvaart wie in opkomst, hier de meester oude, de gieker oude, geen zaal meer, dus die voegen gewoon samen een opdrukker in de ronde met het skip. En dan ga je in de buurt van de Lemmer en dan moest een Schoelenburg laten, maar ik denk Grint of zo. En ze paken Sietse zei van ja, ik wil wel mooi van, maar ik moet eerst het tongetje los in Schoelenburg met Grint. Toen is hij naar Schoelenburg gegaan. Had daar het schip leeg geworden. Hij is naar Hempers gegaan bij Ljouwert. In de werf van Lodewijk Meter had er het schip helemaal van onder een maken. Had er een mast gekregen en een geek in een waardvaart. Had daar een zeil en een vak ophellen. En daarna had er en een huisrier natuurlijk. Het huisrier uit de droefke hellen. En toen de grauwe vingend voor de eerste wedstrijd. Het grappige wie is dat hij door Steve laatste was, maar 16 minuten achterstaan of zo. Maar de tweede wedstrijd, die wonder. Klopt. Dat is wel heel apart en bijzonder vanzelfs. Ja, en wat zo mooi is aan dit verhaal, dit hier om de Lotus. Lotus met een zwier scootje, 50 ton. Ja. Net kwaken 50 ton, of tenminste, zo zwier wie net met de koe die mij nemen, en dat is een soort voor een scootje. Het schip is heel lang in bezit geweest van Peter de Koe. Werd er een hoop met charter is van iets leerd. En dat is vorig jaar of oude hier is dat verkocht. Aan Jelle Doorn. En Jelle Doorn die hield ik op de verwisseling bij Bas Krom. En die had dat scootje gekocht. En wat Harmen Krek vertelde over de Lotus. Dat hij eigenlijk als vierde, vijfde skip maar de SS. Wie is wel heel bijzonder voor u, ik als verhaal. Maar die Jelle Doorn die had het skip gekocht en die wie dat wat voor timmer in oude winter. En toen kwam er achterin zo'n kastje, achter een laadje, kwam er nog een heel oud document van uit die tijd, uit 1953 tevoorschijn. En ik kon je precies in. En op dat document is toen echt alle namen die toen de tijd geholpen had om mast, de zaal en alles wat er maar bij je. Dus is maar ik zelfs de werf in Himpers bij Lodewijk Meter, bij alle Lodewijk Meter stond erop. Dat stond op een soort vrachtbriefjes maar een oerinkomst zien ze daarvan maken. En dat is al je tevoorschijn kwam achter een kastje of wat houtwerks, maar ik weet het net precies hoe dat gang is. Van de Lotus en dat is gewoon echt heel bijzonder. Want dat is ook heel bijzonder, toch het verhaal wat erbij is. Nou, ik heb toen eens even contact met die Jelle Doorn. Dat liep het dan wel
liep het dan wel dat de tijd even stil zit, dat je dat dan sjuggen. Dat is prachtig. Pak hem even hoe ziet ze, want Ja, prima. de rat is het. Ik ga eruit. Ja, ik denk dat het... Ik denk dat het clear is voor de B-klasse. Maar... Ja. Het is even een ouderwetsje. Ja. Nou ja, als je nou... We hebben een uitstel op dit moment. Er is geen wien. Dus we moeten het even een ouderwetsje meesken. Dat is 4 eerst. Dan gaan we nou mooi naar de commercial. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life.
Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, IDEMA Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
hoop ik dat het na 2 is. Het liep er heel even op dat er wien weer, maar de wien die zakken echt weer voort voor de B-klasse. En daarom krijgen we uitstel 2 uur lang. En dat betekent dat we om 2 uur we beziekje om te starten met de B-klasse. En de orenklassen die scoren dan al hierop. Maar daar zullen ze echt proberen te starten. En dan hopen wij vanzelfs dat de zielt werk in. Maar ontitiert zitten wij even aan boord bij de technische commissie van de IFKS. Naast me zit Walle Hoekstra. Walle, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, wat heb je al hier bedijn op dit skip? Nou, wat wij eigenlijk doen is de skippen controleren. Of ze conform het OS zijn, wat ze mij hun al nou sprutsen. Hè. Dus wat wij bij iedere wedstrijd doen van tevoren, wij hier iemand aan boord die is voor het eerst mij. Dus die weet totaal net wie is van, nou, zie je maar 2 skippen uit per keer. Die weer zo en dan bij de finish dan willen die skippen aanroepen dat ze zich moeten melden bij het commissieskip, bij uw boord voor een controle. Nou, en dan hebben wij een hele controlelijst die we uitwerken van hoeveel personen hebben we aan boord, hoeveel hebben we opjoen, binnen alle veiligheidsmiddelen aan boord. Er zijn een regeltje van die veiligheidsdingen. En ja, daarvan hebben ze zijn die moeten aan boord wezen. Dus wij controleren dat helemaal. Daarnaast hebben we dan nog wat extra punten gewoon eens maken van jongens, hoe zit dat? Nou, bijvoorbeeld de lengte van het skip is een van de items die we nou doen. En dan show je wel eens dat er toch wel eens wat verschil in zit in de opgegeven lengte en de werkelijke lengte. Daar ben ik bij die wieten het gewoon net van die denken, oh we hebben hier dat skip en dat is zo lang, dus dat moet goed wezen. Nou ja, dat proberen wij wel een beetje te controleren. Op die manier showen wij dus gewoon eigenlijk van wat er in het omschrijving scheepsuitrusting ziet. Er staan alle artikelen in. En ja, daarvan hebben wij een selectie maken die we controleren dan op dat moment. Dat dan gaan we het schuitje terug onder dek showen naar bepaalde dingen, boppendeks. Maar ik de uitrusting, of die compleet is en of het allemaal voldoet. Ja, en daar komen wel dingen tevoorschijn zitten. Ja, dat is net van, hier hebben wat oorzaak de stiet. Nou ja, dan maken wij daar een protest van. En uiteindelijk in al die protesten die gaan we naar de protestkamer. En daar willen ze een besprutsen. Nou, dat kan wel eens even wat heftig wezen. Ja, dat kan wel eens heftig wezen. Hoe uitzicht dat dan? Nou ja, dat ze, hoe moet ik het zeggen, een beetje boos ben van, maar dat hebben we toch staat. Nee, dat staat er in het OS, dat moet er wezen, dat is er net. En je hebt skipjes is van, ja jongens, wij moesten een toeter hebben en die hebben we net. Punt, clear. Dan is het vrij duidelijk. Maar ja, dan ben ik wat technische dingen les. Nou, we zorgen nou, ik heb een constructies jongen. Maar ja, daarin zorgen wij nou dat het hele OS net altijd waterdicht is. Dus ja, daar kunnen wij van leren. Het is net wat maakt dan ontdenken? Nou, bijvoorbeeld de dikte van het dek. Er staat in het OS dat het 4 mm wezen moet. Nou, we hebben diktemeters bij. Dus en nou ben we al die dekken eens ontbeten van hoe dik ben die nou werkelijk.
Ja, dan denk ik, wat zit je daar maar op zo'n moment? Je kan moeilijk zeggen van het scootje, nou ga maar even naar de wol, er maar even een nijdek op. Ja, dat ken het, nee. Dat wordt wat lastig. Maar dan weten wij in ieder geval wat het is. Dus we zeggen, ja, daar jouwen wij verder geen strafpunt meer voor. Maar het is voor u eens even een controle van, jongens. Je hebt dat wel nationaal opschrijven, de skippers. Maar wij zien gewoon in de praktijk dat een hele hoop dingen toch oors binnen. Dus daarmee moeten wij van het winter eens even aan de slag om het hele OS weer terug te werken. Ja, dat ben je wel van doel om dat even weer opnieuw te bezien. Ja, dat wordt zeker niet na alles wat er nou gebeurd is. En dan zie ik dat bepaalde dingen gewoon net goed om schrouwen binnen. Of rond te jouwen voor wat nice. Nou, les zeg ik dan weer een scootje. Ik ben dan allemaal ook iets van ja, wij schroeven het op en dan denk ik, het komt wel weer kleer. Maar ja, die hier werden iets bijzonders verzonnen om de mast wat koker, wat stevig te houden. Maar ja, dan staat er ook in het OS dat ze moeten melden, dat ze verbouwingen en aanpassingen moeten melden bij de technische commissie ter beoordeling. Ja, als dat net dient is, schroeven wij daar een protest toe van je voldoet net aan het OS-artikel saffelen, waarin staat dat je dat onmeld hier moeten. Nou, en dat is eigenlijk wat wij doen, puur van het OS pakken, zien hoe het scootje eruit shot en of het klopt met wat er in het OS staat. Vallen er dan orendingen op of meer dingen dit hier als orenjeren? Nou, ik moet zeggen, het wordt rodiëren steeds beter. Want we het rodiëren heen en wel altijd, ja, in het begin wie dat, ja, er wordt nooit naar schoen of zo. Nou, wij joggen er wel naar. En dan merk je dat er skippers zijn. En dat vind ik wel mooi. De binnenskippen, dan komen we aan boord, dan laat alles gewoon clear. Van die witte jongens, wij werden gecontroleerd, daar hebben ze er 2 mannen opzetten van tevoren. En dan bist er ik samen terug in. Nou, ja, dan ben ik, oh ja, daar hebben we net een tocht, daar hebben we net minder schoenen. Ja, we zijn er wel langs is, maar... Ik krijg net, nou ja, van de week hier dan ik weer bijvoorbeeld een ballastkwestie. Van ja, die man die creëert alle ballast in het schip, want hij moet ik ballast hebben. Dus ik heb alle papieren van de scootjes, die metpapieren, die hebben we hier aan boord. Dus wij kunnen precies zijn wat is er toen uitsprutsen, wat is er meten, wat moet er aan boord wijzen. En dat controleren wij. Nou, dan heeft er wat gewichten in, of de looi een gewicht los. Dus die tikking dat de gewichten vastzetten moeten. Ja, hij zei de stom van u vast, want we moesten de schroef vastmarien. Ja, dan heb ik gewicht even vertellen en vierten dat we vast te zetten. Ja, en op zo'n moment komen wij correct aan boord en dan heb ik iemand die dat nog shot. Ja, dan heeft even pech rond. Ja, dan heb je even een dikke pech, want je kent het dus al van tevoren al jaar wel weten. Dus ja, je kind ervan balen. Maar ja, het is misschien wel je eigen stomme schuld. Ja, dat is vaak ik van, dan moet het toch zelf even zijn. Het is niks dat wij zeggen, nou dat vinden we ook wel mooi. Nee, er staat gewoon in het OS van, dem het onverdwan. Van, er moest een verbond doorzien, een brandblussen, noem maar op, een rijtje van die dingen. En het scootje met, ja, het tuig moet wijzen. Je hebt 4 zalen aan boord. Nou, die moeten van tevoren al erop worden. Dus wij controleren ik de nummers van de zalen, zowel de zalen die ze voeren, maar ik de zalen die in het rom liggen. Nou, dat is af en toe ook wel een hele exercitie. Want dan hebben van die prachtige fokkentjeuren helemaal kleers oprolt. Zo, ja, maar we hebben het nummertje. Ja, moet dat echt? Ja, dat moet. Nou, alles uitrollen worden en dan... Het ding weer uitrollen en dan ben je op het piel. Nou ja, goed, we hebben nou een goede wien, of haast wien stilsteekt, dus dat is wat het was. Maar ja, dat is wel even een dingetje. Ja, dat is wel een goede tip voor de volgende keer. Even oorsom. Wel even opletten van, maar ja, je wil het spul kreers worden. Nou ja, wij hebben het hier, dus nou jongens, pakken maar even kreers uit en als het kreers is, nou ja, dan maken wij daar protestformulieren van. En die moeten wij ook weer inchecken. En dan gingen we jongens naar de protestkamer, ja, en die zei van, het kan wel of het kan net. Ja, maar we hebben ik gewoon, ja, er zijn een hele hoop protesten gewoon aanwijzen. Wie hebben we te let? Ja, nou, toen heb ik zo'n jongen, daar moet wel even wat aan doen, want leuk en aardig, maar de skippen komen hier naar de wedstrijd. Dan hebben wij, een kwartier tot de jelhoeren nodig, met papierwerk. En dan zeggen ze, ja, 50 minuten ben bij of het hoer is voorbij, een protest inleveren maar je. Ja, dan kan je krijgen zo goed naar huis gaan. Dat moet wel kennen natuurlijk, want anders doe je mijn werk voor neer. Daarom, daar hebben we even wat even maar de scheidsrechter, maar het protestcommissie in beraad was van jongens. Nou, sindsdien hebben we dan wat langer gekregen. Dus kunnen wij even wat letter inleveren. Maar ja, je moet het wat van. En ja, wij hopen ergens op zo weinig mogelijk protesten, want dan hoeven we net naar de wol te gaan. Dan kunnen we gewoon bloemen lezen en shen en genieten. Maar ja, de binder, ja, dan zit wel even te wachten. Ja, dat weet je van tevoren, dat jij erbij, dat is het speeltje en je leert er een hoop van. Merk je dat verschil dat skippers die het al heel lang maaisielen, dat die het beter voor elkaar hebben als nieuwe skippers? Dat ben je duidelijk. We hebben van de week die man die zei ik dat voor het eerst. En die zei ja, je hebt gelijk dat en wat dat. Maar je hebt er ook bij, ja, die gaan in discussie. Maar zeker de jonge skippers, ja, die denken, dat zal wel mij vallen. Nee, als wij aan boord komen, dan werk je het lijstje jou. En ik moet zeggen, wij stel jonge meisjes,
prachtig team. En die sjog ik. En nou, dan heb ik nog wat technische achtergrond bij de hand natuurlijk. Een scheepsinspecteur. Ik ben zelf werktuigbouwer van huis uit. Dus ja, ik weet wel wat. Nou, ik heb zelf ook een boordje gebouwd. Daar zitten we nou op. Daar zit hij hem op. En verbouwd, dus ja, je weet er wel bij door. Hè. En natuurlijk proberen ze wel eens, ja, het kan ik me ik voorstellen, dat is het geheel van de wedstrijd en wat er speelt. Nou, dat rent wel eens even wat hut op, maar dat, ja, ik vind dat is emotie, dat jij erbij en daar heb ik al een begrip voor. Ja, daar kist ik wel loer, hè? Ja, jong, en dan drinken we jongens maar weer een biertje, dat hebben we juist drinkt. Nee, toch wel maar die skippers en dan is het al gewoon. Maar ja, op zo'n moment zit hij natuurlijk in het heetste van de strijd. En als ze dan niet nog een strafpunt krijgen, omdat iets net klopt, ja, dan... In dat zoerwijs en dan ben je net de beste vriend op dat moment. Nee, dan is het wel even, maar dan wordt het jongens, ik wil goed maken, dus dat gaat prima. Nou ja, en dan ben je natuurlijk altijd dingen, en de meeste zeggen, ja, maar dit klopt net, dat klopt net. Ja jongens, prima. Dan moet je hem dat in de skippersvergadering brengen. Het is JIM-reglementen, het is wat ik controleer. Ja, ik heb zelf ooit in de chemie werken, ja, er wordt van overheid zijn dat en dat moet je hem doen. Nou, er zitten dingen bij, dan zoals hartjes, hoe krijgt het in de plaster om het zat te verzinnen. Maar ja, hier heeft het allemaal zelf verzonnen. En moet het zelf in watermaatje. En dat is het enige wat wij doen, hun de spiegel voorhouden. En dan proberen we zo goed en zo objectief mogelijk te doen. Ja, en dan, dat houdt het ik eerlijk. En daarom is het misschien wel fijn dat die protest rond, dat die tiert die hem krijgt wat langer is. Want dat een protest net terug in keer omdat het tiert op is, omdat het proces gewoon net rint. Ja, dan is dat natuurlijk sneu voor de orenskippers die wel bestraft binnen. Nou, dat is zo. Het moet gewoon allemaal hetzelfde wezen. En ja, soms is het hebben vliegend dierhond. Ja, dan hebben we toch nog een keer dat de dingen net goed vinden. Ja, dat is dat verhaal giet aan Roen in de vloot. Of hebben een keer, ja, dan is de eerste, wij krijgen oorlogpunten en die oren die weten dat allemaal nou. Dus ja, dan denk ik, oh, dat hier net wel moeten. Zo leren wij ook iedere keer weer. En wij komen ook dingen in die net goed binnen in het OS. Nou jongens, prima. Dan, bij wie we spreken, zie je een protest in de technische commissie. Ja, dat is het spultje wat we spelen, wat we uitsprutsen en met elkaar. En dat proberen wij zo goed mogelijk te doen. Hartstikke mooi. Mooi werk dat je hem doet. Nu doet het al een peri hier en nu houdt het nog wel een peri vol? Ja, in het algemeen wel. Maar ja, af en toe denk je wel even een pittige discussie. Ja, jongens. Wat is het nou voor geëer? Ik doe net meer wat je hem zelf opschouwen. Dan denk je wel even, nou, maar ja, goed. Als je hier dan maar winnen de hele week, we doen een een ander spultje. En ik vind het gewoon prachtig. Te zien hoeveel mensen erbij belutsen zijn, hoe ze erbij bezig zijn. Wij hebben een heel stel jonge mensen aan boord. Ja, dat het scootje in leven bloedt, het scootje zielen en nou, dat proberen we dan maar te doen. Ja, dat kan je nou nog ondersteunen en wij hebben er een mooi team bij. Dus ja jongens, en ik, als je aan boord komt, als je zo hoeveel jonge mensen daar weer aan boord zitten, zeg ik, nou, dat doet je wel wat. Dat vind ik mooi. Ja, dat vind je wel mooi om te zien dat er zoveel nieuwe mensen bij kan binnen. Dat ik en nou zo ik, nou zone zegt de scootjes. Nou, dat hebben we nog nooit beleefd. Ja, het is wel een hoop werk. Daar kom je dan ik achter, maar goed, dat is gewoon mooi op de baan. Maar mooi om te zien dat er zoveel scootjes weer varen er binnen. Dat vind ik, ja. Want er willen natuurlijk, nou ja, de vrouw Jans is natuurlijk een voorbeeld van. Maar als ik zo naar de Lietse band, die uit van Bouke, ja, die had ik weer van een scootje weer een mooi scootje maken. Die stop je daar een hoop geld in, een hoop energie, een hoop dingen. Nou, dat vind ik dat kan ik waarderen. En achter elk scootje zit ik weer een mooi verhaal. Dat zit er zeker achter, ja. Dus dat maakt het gewoon mooi om te wandelen. Ja. Mooi om in stand te houden. Ja, gewoon zelf ik een old skip. Dus ja, tuurlijk, er zijn hele mooie moderne schepen, maar het oude spul, ja, hun breermaatje in. En mijn beb is ik op een scootje geboren. Nou, die had toen nog een ongeluk gehad op het scootje. Dat had ze haar een leven lang les van ons, maar het was wel een scootje meest. En ja, toch op die manier, dat blijkbaar toch het bloed kroept. En toch in de bob komt, ja, schat zit ik in de skatebouw, dus ja, dan krijg je toch die klap mee. En boordje varen en dan, en ja, dan zitten we weer in Friesland, ja. Prachtig, ja. Zoen je zelf nog maïszielen wollen? Ik zou best eens een keer maïszielen wollen, maar ik heb wel nijknibbeld. Dat kroepen in een boord en de loekerij, dat wordt hem net helemaal. Nou, fijn dat je het dan vanuit deze kant en in deze positie nog al je maaimaatje kennen. En ik wens je nog een heel soort succes de komende weken, want er moeten nog aardig wat scootjes loskomen, of net? Ja, er moeten nog, nou ja, de 12 wedstrijd, dus alles wat we kennen, dan komen er aan. Behalve de laatste wedstrijd, want dan wordt alle gerijden uitslag. Maar we zo gauw mogelijk naar de kom, de sluis op een lemmer, want ja, daar
Daar wordt dan groot feest vierd met de treinscootjes in elke klasse die daar naar binnen varen mooien. Hier worden dus alle schepen keurd, terug Walle Hoekstra en de commissie. En ben benijd wat er al je goed bij wij komen.
Dan varen we hier door de Tjukenbar en dan kom je opeens bij het mooiste terras van Friesland uit. Namelijk hier bij de Engelsman, Scootje de Engelsman die het in de C-klasse zielt. Ja, ik denk, je mag even nog eens komen. Wat hij hem hier voor moois bij Dijn. Orne, dat is de skipper bij de Engelsman, of op de Engelsman. Hoe hem dit betocht? Ja, we hebben een paar mooie bemanningsleden. Dorpsgekken willen we ze ook al noemen. Die komen dan met leuke ideeën. Touwtjes aan de picknicktafel, in het kraantje, zakken laten en afkoelen maar. Ja. En dat vindt de rest ik super fijn natuurlijk. Ja, heerlijk. Hoe gaat het met het ziel? Ik ken het al zeggen als goed, want ziel hield het varoen. Ja, is dat makkelijk? Nou ja, het gaat hartstikke mooi. We hebben niks te klagen in ieder geval. Maar makkelijk is het zeker niet. Terwijl de golven een beetje langskomen hier. Heerlijk! Nee, ik vind de competitie echt vrij sterk nog. En, dus dat is hartstikke leuk. Dat houdt iedereen scherp. Dus dat maakt het een mooie strijd. En nou heb ik begrepen dat een adviseur nogal een mysterie is, wat dat is, Jorge. Maar waar heeft die litten? Ja, Jorge heeft momenteel siesta, dus die kan er helaas niet bij zijn. Die laat je niet verroeren te sliepen? Jazeker, ja. En waar is Jorge? Jorge is een zeilmaat van me. En die is inderdaad oceaanzeiler. En 2 weken van tevoren toen kwamen we erachter dat hij vakantie had in deze periode. Dus toen dacht ik, die moeten we erbij hebben. Ja, want toen heeft hij er ook wel eens zijn dat je ook geen adviseur nemen zoest, omdat het eerst zelf uitziekje woest en was dan mist, daar is dan onvulling bij ziekje. Maar dit is toch wel een welkome ontvangst voor Jorge? Ja, absoluut. Jorge die vult mij hartstikke goed aan. En in dat voorseizoen heb ik een beetje kunnen bedenken of aan kunnen voelen wat mis ik, wat heb ik nodig. En daar past Jorge precies in. Merel, je bent de vriendin van Anne. Hoe gaat dat te keren op zo'n scootje? Ja, eigenlijk gaat het heel erg goed. En ook Joren heeft een goede toevoeging tussen ons tweeën, denk ik. Nee, geen problemen tot nu toe. Nee, die kan dan een beetje bemiddelen misschien tussen terug. En Doos is het helemaal voorop ook en Anne achterop, hè? Ja, ik zit een beetje te wijzen welke kant hij op kan. Ja. Hartstikke mooi. Ja, je zit er goed bij. Je het net zielen dus. We hebben al eerder een wedstrijd hoorn die het net teruggaan. Mooi, wat verwacht is het? Dat we er gewoon weer volledig voor gaan. En we zullen het zien. We hebben het niet in de hand. En we gaan zien wat de wind brengt. Nou, ben je een beetje verrast nog door deze zielerij? Of dat je hem zelf zo goed meedoen? Of weet ik wel een beetje naar verwachting? Ik vind dat wanneer wij dingen doen zoals we het doen en we doen het allemaal goed, dan kunnen wij heel competitief meedoen. Maar ik vind ook dat we met de andere scootjes gewoon het heel leuk met en tegen elkaar doen. Dus het is gewoon een hele leuke strijd. Ja. Die strijd, daar mag ik misschien nog even op beginnen. De situatie met de Lietse Lies voor de finish. Hoe zie je dat correct? Want net iedereen die vond dat even een chique actie. Ja, het is gebruik maken van de regels. En dat doe je de hele wedstrijd lang als je elkaar tegenkomt. En in dit geval hadden wij net iets betere papieren. En misschien hebben ze een beetje overrompeld, dat weet ik niet. Alleen, wij waren er niet zeker van dat we zonder deze actie hen in hadden kunnen halen voor dat laatste stukje. Dus ja, we moesten even de trucendoos openhalen. En dat slaggen, want de umpire die hier direct in de gaten was to bedoeld dus. Heeft het te letten nog mooi Jochem Tademouw hoorn? Niet zozeer met Jochem. Die had me wel gelijk gefeliciteerd bij de prijsuitreiking. Maar wel met een aantal van de bemanning hebben we het wel erover gehad, ja. Ja, maar Thijs Kort misschien de adviseur aan boord? Nee, Thijs was er toen niet bij. Maar er zit Stan, dat is een oud bemanningslid van ons of van Sikke. Die zit nu bij Jochem aan boord. En dus daar hebben we het wel met elkaar over gehad, ja. Mooi. Nou, geef dat trots succes en heel soort plezier, Juwetek. Geniet ervan. Proost! IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak.
Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder
meer voordeel kon krijgen. Studio AIT. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Look.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpols, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten?
Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Wachtje en nog eens wachtje. Maar zou het dan eindelijk Safia wezen, kind de B dadelijk starten hier op de Tjoekemar. Johan van der Meulen, zoals de commentaar van de Lietse A. Maar het is helemaal over de kop smieten. Om 3 uur wil de IFKS graag dat de B-klasse start. En hoe komt het dan mooi die Lietse A en de Grutte A? Nou, de planning is dat ze die om kwartier voor 4 starten laten willen. Eerst de Grutte A en daarna de Lietse A. Ze gaan dezelfde start bij het startschip, maar dan gaat de Grutte A de outerloop in. Zat dat hier, die gaat opzijde, die gaat tegen hun eigen kruisdrak en hun vaderwingsdrek. En de Lietse A die zielt de inderloop. Dat betekent dat die op het plak werd de start. Met het startschip leidt naar de Heuge Tonne gaat en die bloeien daar hun rondje zielen. Zodat er op deze mooie grote Tjoekemar toch nog 2 klassen tegelijk zield worden kunnen, hoop ik. Nou, dat zou heel mooi wezen. Maar eerst dadelijk de B-klasse om 3 uur. We zullen ze al achter us. Nou, zielen, successen, maar dobberjen, wordt het wat? Ja, ik ben geen wien-expert, maar ja, ze zeggen dat er wat wien komt. En nou, dat is natuurlijk wel het mooie van de IFKS. Ze halen je alles uit de kast om toch nog die resterende klassen van start te laten. Dus ja, we hopen het beste erop. Ja, inderdaad. En nou kwamen ze mooi baanfjouwer. Is dat dan die inner outer loop of heeft dat nog een bepaalde betekenis, baanfjouwer? Nee, de IFKS die had een aantal banen in het wedstrijdreglement staan. We hadden op een delbaan, de Olympische baan hadden we ook al jongen van de week. De zandloper is er ook nog, die kennen we misschien van de SKS wel een soort. En baanfjouwer, dat is de innerloop, outerloop. En het houdt in dat de eerste klasse die van start gaat, die gaat naar de Heuge Tonne en die scoot dan op naar rechts of naar links, afhankelijk hoe ze dat, welke kant dat ze omgaan. En de tweede klasse die start er voort achterom en die bloedt in die innerloop, in dezelfde baan als werd de vorige klasse starten is, zodat ze naast elkaar een kruisdruk gaan. Ze hebben geen last van elkaar en ze kunnen toch tegelijk hun wedstrijd zielen. Ja, broeken ze dan dezelfde startlijnen en finishlijnen of komen ze weer op een oren finishlijnen uit? Nee, ze broeken dezelfde startlijnen. Ze starten achter elkaar. Ik denk dat er een minuut of 10 tussen zit, tussen de Lietse A en de Grutte A, tussen de start van de Grutte A en de Lietse A, moet ik zeggen. Ze hebben wel elk hun eigen finish. Er zijn 2 finishskippen, dus ze finishen in hun eigen baan. Ja. Zodat dat mooie los van elkaar zit, heb ik geen last van elkaar dan. Nou, ik wacht zit al hoe het dadelijk komt. Mooi de Grutte A en de Lietse A vanzelfs. Maar eerst geven we naar de B-klasse. En het commentaar komt van Sietse en Harmen Brouwer. Ja, Harmen en Sietse, wat denk je? Wordt de start? Nou,
Ja, zoals het nou liep, is het eigenlijk net een zielbare wedstrijd. Elke wedstrijd kun je nou net varen. Dus nou ja, goed, het is ook wat je, inderdaad wat Johan al zei, er moet wat wien komen. Dus we beginnen het mooi met in Sietse. Ja, zeker. En de uitstelvlag hing het er nog in. Zo we vanuit onze positie zien kennen. En ja, krijg wat inderdaad wat Johan zei. Er moet wat wien komen. Dus ik wil wat wien. Maar ja, wat we van de morgen al even zijn, hebben we het wel constant wezen en ik constant uit eenzelfde richting. Maar ze ben je betoefd genoeg om dat al hier voor elkaar te boksen en om op het juiste moment de juiste keuzes te maken daarin. Klopt precies. Nou ja, we zien ook wat wij hier van onze positie waar het stadskip is, jongen. Zit er op dit moment ik nog net een baan in. Dus dat is ik even nou wacht je nog. Dat is van nou nog even onwis. Ja, laten we het klassement er toch nog even bij pakken, want we hebben het van morgen ik al dien. Maar ja, dat is natuurlijk alweer een size hoekjes lien. Dus die willen we er wel even bij pakken. Dan zien we het op in de uur en thuis. Een hartstikke mooie traaien-wedstrijd sfeer het. 2 eerste plakjes en een tweede plakje. De jonge Jan komt erachteraan. Mooi vierde, een eerste en een tweede plakje. Zo komen jonge punten en trein warpen. Ja, die tweede stiert, maar een tweede, vierde en achtste plakje, maar 15 punten. We zien dat de uit en thuis en de jonge Jan er op dit moment nevens de rest een liets beetje uitrennen. En dat de trein warpen op zijn thuiswetter zelfs een hartstikke mooi tweede plakje bezield. Dus die is er denk ik of gebrand of ervaren om hier een goede klassering te zetten. Nou, als we nou even naar de tweede sheet gaan, dan zien we onderin dat het er ja, best wel spannend is eigenlijk. De lege woorden, die hebben al een sek vol punten. Ja, die kiezen net zo vol meer veroorlogen en zo natuurlijk. En Remy de Boer, de dageraad, ja, die willen absoluut nog een beetje naar boven, wat natuurlijk geldt voor de lege woorden. Ja, nou ja, goed. We zien nou ook op het Stadscup van onze positie dat wij een baan erin zit. Een baan erin hebben en dat is een Olympische baan. Bakbottom is iets. Ja, bakbottom. Zit de cilinder in, baan 2. En ja, ze hebben er een baan in lezen. Dus nou, we beginnen het zo even mijn maatje hoe het zich ontwikkelt is de komende minuten. Zeker weten, ja. Heel nieuwsgierig. Nou, we hebben lekker aan het zwemmen best in Sietse. Dus ja, daar hebben je ze op zich wel van maken. Maar ja, daar ben je net voor, hè? Nee, we winnen je net voor. Nou ja, het is toch wel heel mooi dat ze dat zo lang uitstellen kunnen. Dat krijg ik al even zijn, want de mogelijkheid is er nou ik, omdat ze hier morgen ik weer zielen. Dus ja, iedereen is er ook gebrand op om een mooie wedstrijd te proberen erin te zien. En ja, dat is natuurlijk wat je wil, wat dat betreft. Absoluut, zij is het. Nou, verder is het wel helemaal leuk om te vertellen wat er al hier gebeurt. Want ja, IFK's TV, er zit natuurlijk een heel soort vrijwilligers en meesken achter die hier op het schip waar we op zitten enorm hun best doen om alles mooi in beeld te krijgen. En zo, het is echt fantastisch wat Ramiro met zijn team je del zet. En echt leuk om het enthousiasme mee te maken. Nou ziet ze wat er al hier bad. En het is leuk om te zien dat ze steeds sneller leren hoe de wedstrijden is. Ja, klopt. Het enthousiasme dat ik het dreven niet. De vragen die ze stellen, hoe kunnen we bepaalde dingen nog beter doen. Elke dag wordt er even evalueerd van binnen nog dingen die we beter doen kunnen. Nou, en dat zie ik weer waarom in de beelden, denk ik, en in de momenten waar je op welk moment wijzen willen. Dus ja, wat dat onbelangrijk is het gewoon alleen nog maar positiviteit wat dat betreft. En ik denk dat ze hier op het IFKS televisie skip de Stewart wel heel erg grutsk op wijzen kennen. Hoe dat nou gaat. Ja, absoluut. Nou, we zien hier in beeld de elke 2 naar westenwind. Nou, die heb je toch een liets gonkje. Het is even
Het is even een afwachtje nog steeds wat er gaat gebeuren. De uitstelvlag zit er nog steeds in. Dus ja, ik ben hartstikke nieuwsgierig wat we doen gaan. Ik hoop toch dat die markt zich nog een beetje vult met wien samen met die in. Ik kreeg even, je ziet de U10 in beeld natuurlijk, de koprenner van de B-klasse op het moment. En, die het hartstikke best doen. Met tweede plakjes en een eerste plakje. Ik kreeg even bij ze en toch, ze zijn zelf ook wel heel blijd. Toch ben ze toch ik nog wel een stuk gespannen van nou ja, we gaan het nog zien, de koppen bij hebben we nog even en dat soort dingen, dat is natuurlijk wel heel herkenbaar. Ja, het is toch altijd heel mooi om te zien hoe men daar dan mooi bezig is. Want ja, iedereen wil natuurlijk iedereen heeft natuurlijk de ambitie om zo gauw mogelijk met een stapje hoger op te gaan van de B naar bijvoorbeeld de A-klasse. En het is dan hartstikke mooi om te zien hoe ze dat dan beleven. Zeker, en ja, zeggen hier in je voor dat ze allemaal die IFK's wie het soms best wel grillig. Ja, vorig jaar ging ik wel misschien graag naar de avond, maar ja, dat slag het dan net. Wie ze voor het skip hebben en nou dus gewoon de goede ding op dit stuit met het skip, dat ze het gewoon hartstikke mooi volhouden kunnen op deze manier. Dus dat is leuk. Klopt, ja, maar dit ben toch van die wedstrijdjes in. Als we straks starten, dat ik even heel de orenkant op vallen kan. Zeker. Ja. Want maar het ligt er waar. Is het toch altijd vlaagjes ziet je, wel is het de vlaagjes. Nou, je varen in principe van vlaag naar vlaag. En ja, dat is belangrijk, want zo ga je het gonkje in het scootje. Dat is natuurlijk wat je wil. Alleen ja, we zeggen hier nou, ik loop Gerrit de Vries, ja. Ja, nou ja, die heeft eigenlijk helemaal niks in het spul zitten. Nee. Ja, dus ik denk dat we nog wel even wachten. Ja. Nou, het zal net een hele lange wedstrijd worden als wij varen. Stel, we zo'n 3 uur gestart. Dan zou het hoogstwaarschijnlijk een wedstrijd van 3 kwartier worden. Omdat zo'n kwartier van 4 maar de Lietse A en de A-klasse starten wollen nevens mij. Dus dan wordt het net een hele lange wedstrijd. Nou ja, goed, dan worden bij de start natuurlijk wel goed bij wezen. Nou, we zijn van de morgen al even, wat heel wichtig is, maar dit waar. Als er een siertje is, en dan is er eigenlijk helemaal niks, maar als er een siertje is en je kind een beetje varen, dan word je dat skip toch wel zo vol mogelijk op gang houden. Dus dan moet de bemanning geconcentreerd wezen om het skip zo vol mogelijk te laten accelereren. Want als je stil is en weer op gang komen matten, ja, dat is eigenlijk geen dwan dan op dat moment. Nee, dat is funest. Want dan lig je gewoon parkeerd. En voordat zo'n scootje dan weer op gang is, een scootje van 18 ton, ja, dan ben je samen weer een paar minuten verder. Zeker, dat is ik zo. Ja. Ja, het is ik zo, als er helemaal niks is, ja, dan kun je van alles wel wollen en dan kun je vrij lezen op een line of wat dan ook. Maar als er gewoon geen wien is, ja, dan kun je haast geen gangmeidje. Nee, dat klopt. Maar ja, op het moment dat het al kan, belangrijk om het spul dan op gang te houden. Zeker weten. Het is wel mooi, altijd dan van het hele lichte waar wie je dan... Dus je en dan de pijlers. De pijlers die is maar het zwart op je te houden. Dat is zogenaamd pijl, maar dan ben je als het ware ontbomen. Om het schip vooruit te bomen. Dat mag je regelen met de zelf net. Maar ja, je wilt toch, als je dan al in een wedstrijd zit, wil je toch, ja, stiekem toch wel een beetje beziekje om het schip vooruit te krijgen. Dat hebben wij vroeger ook was die in Sietse, toen we pijler wien. Daar begonnen we toen mee. Het is misschien ook wel leuk te vertellen dat wij als jong jonkje begint op zo'n scootje, dan is het vaak in de roef of de best pijler. Zo begint staan op het scootje. Hè? Ja. Echt van dat soort werk. En ja, men denkt altijd, ja, je bent pijler, maar het is toch wel een hele wichtige taak. Want ja, zo'n zwart
Die heeft natuurlijk een bepaald profiel waar het scootje het beste op gedijt. Dus en die moet op een bepaalde diepte, het zwet heeft een bepaald profiel. En nou ja, als het zwet op een bepaalde diepte zit, dan is het profiel van het zwet het verdeligst van het skip, zeg maar. Als hij op de diepte zit als het scootje eigenlijk graag wil. Dus het is hartstikke wichtig dat de pijler er is. Het is soms ook wel eens wat een hoenderbaantje, want je wordt altijd wierd, vooral dat het waait. Nou ja, ik weet het niet. Ik vond dat prachtig mooi. Ik vond het altijd prachtig mooi. Altijd actie en je sjuggen eigenlijk, zeg maar, van dat plak, je sjuggen heel goed wat de vak aan is, door je sjuggen, je kan een beetje om je heen zien. Je bent eigenlijk heel centraal op het skip aanwezig en ik vond het altijd een van de mooiste plakken om te zitten. Zeker. En je leert op dat plak heel snel. Want wat ik direct zei, je hebt de vakje, je zit eigenlijk in de vakje vanuit dat plak heel mooi in de vakje en je ziet wat de lierenman door die de zeiltrim door en dat soort dingen. Dus ja, het wordt altijd een beetje onderschat, maar dat is absoluut net nodig en absoluut net fair. Maar hartstikke belangrijk. We zitten op de westenwind, nevens mij. Zit er hier een boterpisje? Nou, in ieder geval het dek. Die maakt het dek heen wat wierd. Het is wel een warm dek wezen, Harman. Hier is de westenwind die het dek even een beetje koel maken, denk ik. Ja. Want neem maar van u zo onder die skip. Nou, het is hartstikke warm. Je kan de verren voor zaaien, de protes die vallen uit de lucht zo wat. Misschien is het ook wel een beetje tactiek, hè? Als je het dek wat oud wordt, dat er wat thermiek ontstaat, hè? Die vak wat vol denk ik, maar een windje. Ja. Hè? Dat ze vooruit shitten, werkelijk. Dat zou ik wel kennen. Ja, want vanzelfs. Dat ben natuurlijk, ik denk je, ze ben natuurlijk slimme meisken. Ja. Nee. Dus ja, maar dat wie dus de pijler even en zijn zwet. En de combinatie pijler en beide zwetterman. Ja, die driehoek is gewoon heel erg wichtig om het skip heeg te laten varen, maar ik riocht uit is iets. Ja, zeker. Want dat het zwette hege boven het dek uitkomt, dan is het vaak het moeilijke sturen. Wordt het skip breed, dan is het vaak het sturen vanzelfs. Ja, vooral. Vooral maar wat meer winnen, hè? Dan merkt ze het heel goed. Ja, en je wil eigenlijk dat zo'n skip, dat eigenlijk de skipper zo weinig mogelijk hoeft te sturen. Dat de bemanning gewoon eigenlijk het skip zielt en dat de skipper het skip om het on heen jaagt of stuurt. Ja. Dat zou moeten zeggen. Dan verlies je de minste snelheid. Ja, niet te vermoorden ik al even hoor. We zien hier die lichte vakjes hier. Ja, bij de jonge Jan en bij, voor mij is dat de Skekel. Die vakjes, er zijn echt hele lichte doekjes, echt licht waarvakjes. Die binnen van een bepaalde dikte en bij de IFK's binnen licht waarvakjes van zo'n heel ounce. En die ounce betekent dan, dat is zeg maar de dikte van het doek. En die midwaarvakjes worden van Jorgen een heel ounce maken. En de wienvakjes van 12 heel ounce. Bij de Eskers moeten wij minimaal maar 12 heel ounce varen. Dus is licht waarvak binnen al het maximale van de IFK's waar wij minimaal maar varen moeten. Dus 12 heel ounce. Dus uw licht waarvakjes binnen 12 heel ounce. Nou ja, en als dat dan even naast elkaar luistert, zo'n heel ounce, 12 heel ounce. Nou ja, dan hoe je net. Dan hoef je net heel geleerd voor te wijzen om te bedenken dat die lichtwaarvakjes van de IFK-skippen vaak heel mooi snel het windje pakken en vangen. Het nadeel daarvan is op het moment dat het lichte waar dat je al even weer wat meer wien hebt. Dat kan natuurlijk in de wedstrijd. En dat je dan al heel snel weer een vak wisselen moet, want dan ben je weer heel gauw verlegen. Maar dit is echt typisch het waar voor die hele lichtwaarvakjes. Ja. Zeker. Ben correct vloeipapiertjes, hè? Ja. Ja. Zien als je die mooie turen al hier omheen staan, de vakjes die mooi omheen. Nou, we zitten
we zien bij Gerrit de Vries dat een nok een lietsbietje naar beneden zit. Just dat ziet ze? Ja. Nou, we hebben dan de trimmer op het schip. De zeiltrimmer, de Liereman nemen we ook wel. Wat heeft die eigenlijk voor functies? Ziet ze? Wat is dat nou? Waarom is het zo belangrijk dat op die het alles erbij bijstaat qua nok, qua vakkenval, qua onderliek, hals, etc. Nou ja, dat is natuurlijk heel belangrijk, want het is, het zeiltuig is een motor van het schip vanzelf. En ja, je wil gewoon dat er in zit die dat heel goed beheerst, dat je net altijd hoeft te sissen. Nou ja, dus ja, je wil eigenlijk dat het er optimaal, altijd optimaal bij zit, maar lichtwarme, huddewien. Ja, op het moment dat je vanuit een cruiserijk naar een varemingsrijk in, dat ze daarin snel schakelen. Maar ik altijd wat lichter waar is en het gaat wat harder waaien, dat ze daar zelf in schakelen. Hè? Bijvoorbeeld het tuig wat leger erop, hè? Altijd wat harder waaien of altijd wat minder het waaien gaat en het tuig wat heger op. Hè? Dat men dat zelf uiteindelijk ziet van hey. Nu moet ik schakelen. En dat is gewoon heel belangrijk. Want ja, dan hou je skip optimaal op gang. Dus het schakelen in de wedstrijd, maar de elementen, maar beide elementen, dat is hartstikke wichtig. Absoluut, ja, oké. Dan zie je nog steeds dat Rotterstut, de uitstelvlag erin zit. Dus ja. Het is nog steeds even een afwachtje hoe het al in komt van de media. Ja. Pakken we even het onderliek erbij. Het onderliek, dat is dus maar het onderste gedeelte van het zeil, waar wat langs de giek komt of laat is maar, het onderliek. Dat kunnen wij trimmen helemaal die scootjes. Ja. Bij de IFK's hebben ze een klaploper, twee blokjes ertussen. En zak is het onderliek maar wat strakker en wat losser van. Bij de SKS maken we maar een lierke varen, dus hebben we een lierke op een giek, we hebben hem strakker en losser met waan kunnen. Waarom is dat zo wichtig? En waarom is dat nou heel belangrijk dat je daar ik maar badje kennen in een wedstrijd? Zeker dat je ook onder wien varen. Nou ja, je bent natuurlijk. En dus ik zeg maar zo optimaal mogelijk het spul erbij hebben. Ja, op het moment dat er een dikke vlaag in komt, dan kun je het lier wat sneller aandraaien. Dan gaat het tuig iets meer staan. Op het moment dat het weer wat minder is, dan laat je hem weer wat losser. Maar een lierke kun je dit daarin heel mooi schakelen. Het is correct een scoortje, zeg maar. En dat is... ja, zo ben je er eigenlijk mee bezig en dat is gewoon heel belangrijk. Ja. Het is ook heel mooi dat we dat broeken kennen bij de SKS. Ja, want ik kan me wel voorstellen dat ja, maar een klaploper is kun je iets minder snel schakelen. Ja, want dan ben je heel tijd met het onderliek ontscharren en wel losletten. Maar een lierke is dat ideaal en ik ben blij dat we dat broeken kennen. En we hebben altijd in wat lierken zitten. En vooral de wedstrijdjes dan die wij dan zielen. Op Grauw, Veen, op Jennewaard, bij alle wedstrijden niet. Maar nou ja, Jennewaard, bij Gelieks hebben we natuurlijk een hele hoop les van BM'kes en dat soort dingen. Dus ja, ben je constant maar bezig om het spul er optimaal mogelijk erbij te houden. Dan volgens mij hebben we hier de westenwind, Harmen. Of hier we de westenwind, Harmen. Ja. Die stuk echt, die wat jou, wat gebeurt er? Ze zijn al wat in afwachting. De verwisseling komt je gewoon zetten in beeld op het bakboord. Nou, die het krijgt weer een windje te pakken. Ja, dat is maar dit waar. Hè. Wie krijgt er een windje en wie net? Hè. Dat is even de vraag. Dus een eerlijke wedstrijd op dit moment zit er denk ik net in. Met alle respect van de wereld. Ja, hier zien we dat de westenwind even voor wat verkoeling zorgt. Voor de bemanning natuurlijk hartstikke aardig. Ja. Allemaal super. Dank u wel, meneer. Ja, de westenwind, hoe de westenwind sprutsen. Ze komen uit de A-waai en zitten nu in de B, maar ja, ze staan er net heel mooi bij.
Daan van de Meermachine bemanning. En dan met z'n dan nog even goed onder bak om er weer wat bij te komen. Zien juster een DSQ, disqualified. Ik heb de situatie net helemaal scherp waarom, maar ja, ze hebben ergens fout zitten en ja, dat zijn dingen die natuurlijk net willen. Maar alle vertrouwen dat op het moment dat zij gewoon normaal starten en de vrijheid wat opzieken kennen en wat uit het probleem beloven, dat ze wel wat stijging hier natuurlijk in het klassement. Ja, nou zie ik hier op het startskip dat de rattenstut een beetje begint te wapperen. Er komt volgens mij al iets windstil. En ik krijg eventjes naar boeten jongen van oké, Vulten maakt zich al een beetje. Ik zie hier en daar echt wel wat meer wienveldjes ontstingen. Dus we jouwen net op, ziet ze. Nee, wij net. Wij net. Al zitten we hier tot vannacht 4 uur. Nee, je zit net lezen. Nee. Wij had je best. Het je best. Het is trouwens top voor elkaar. Even een broodje hier en daar. Vooral die verzwaring is al je hartstikke goed. Ja. Daar is niks mis mee. Nou, de analisten van de A-klasse ben ik hier al eventjes te plakken werk. Jens en Jaap. Die zullen straks van je de A-klasse en ik denk een beetje de Lietse A-klasse van hem verslaan. Dus die zitten er straks ook alweer klaar voor. En die heb ik weer zin in. En Jens natuurlijk, hè, die hier op zijn jeetje. Was verslag straks dwang je het weer heen vanmorgen voor hem zongen. Dus dat zullen we hem nou besparen. Ja, dat doen we nou net weg. Een hoop reacties op kregen trouwens. Dat het best wel super klonk. Maar dwaan. Klopt. Maar ja, we hebben het op het moment droog, dus ik heb eigenlijk net on tijd aan. Ik begin nou echt wat de ziel ziet. Ik wil nog even één denk ik kwijt over Jens, want Jens is 32 jaar geworden, hartstikke mooi, maar hij had nog geen vriendin. Het zou wel mooi zijn als je hem Jens zorgen dat hij je hem hebben interesse in die jongen. Het is echt een hele leuke vent. Dan kun je hem bij het skipje van de IFK-TV even welkomen. En dan kun je hem telefoonnummer van Jens even achterlaten. Het is echt een fantastische jongen. En hij een hart van goud. IFKS dating is het inderdaad, ja. Dat is... We hebben net overal een app voor nodig. We zitten hier gewoon bij IFKS TV en we regelen dat gewoon. We regelen het. En dat geldt ik voor Sjoerd Hofland, die maar al zijn enthousiasme de C-klasse verslaat. Nou, die is ik echt wel op ziek. Nou, een leuke vrouw die ik nog net vonden had. Hij had trouwens nog zijn meisje gekregen van, je moest wel even vermelden dat ik absoluut net moeilijk ben. Nee. Dus dat is wel heel fijn, want je kan je heel goed voorstellen dat je daar net op zit te wachten. Maar dus bij deze, Sjoerd is net moeilijk. Dus ik voor Sjoerd, op het moment dat er leuke vrouwen binnen die op ziek binnen een leuke jongeman. En analist. Meld je hem bij het IFKS TV datingskip. Datingskip de Sjoerd. Nou ja. Nou, je ziet ze om nog eventjes terug te pakken. Ik zei het al, ik wil hier even naar boeten jongen, even zien wat er bij ons zit. Maar ze beginnen toch wat te varen, broer, hè? Ja. Hier en daar. Ja, nou hopen dat ik wat constant is uit dezelfde hoeken. Ja. Ik vind het nog steeds wel heel ten, Harm. Ja, klopt, maar ja, je hoopt het zo, hè? Ja, dat zielt het vanzelf. Dat hoop je zo. Het is makkelijk zat. Het is mooi zien, hè, het beeld wat je nou ziet, die zwarte rimpeltjes over het water, dat zijn lietse wienveldjes. En ertussen zie je echt het lichtere watertjes, maar dat zijn echt lietsere wienwakjes als het ware. Maar ja, je ziet toch dat hij wat meer, denk ik toch wat meer op gaat bouwen nou.
Het is zo mooi wezen. Ja, ik zie nog eens even boetens in. Dat ging gewoon vanuit het hakje. Dan hebben we even een beter beeld. En nu zien we toch van mij dat scootje van Blauwhoes ook het goed hè. Toch echt even het gantje erin krijgen. Dus ja, dan bouwt het zich toch op en dan dan ik een beetje constant bloed, dan heb ik goede hoop dat we straks starten kunnen. In het hokje hier hebben we wel wat wien, want het is hier hartstikke warm. We hebben hier een ventilator. Dus onder wien in het hokje luidt het net. Maar dat is hier ook wel nodig. Ja, we hinten vanmorgen al even hoor. Zie je het stadskip weer varen. Ja, mooi jongens. En we hinten vanmorgen al even hoor, maar het ligt er waar. Voor de meesten die het van de morgen net hard hebben. Van het licht, maar het ligt er waar. Moet ik altijd heel kalm op zo'n schip omrennen. Alles maar beleid, alles behandelen. Dus net hinwet draven en stampen. Rustig de loerten erin, de vakkenloerten erin voor de wien. Rustig de scoren behandelen. Zodat het alle rust, zodat het schip in alle rust accelereren is wanneer de wind daar is. Ja, want elk beweging is eigenlijk onbalans en dat wil je net. Nou, je ziet dat startskip rechts in beeld dat die ontvaren is. Nou, zie je er eigenlijk wat achteraan. Dus de gang er aardig in, ze willen opzitten. En de wind die zo wat westelijk worden en ik denk nou dat hij echt wel naar die Hoeketag gaat. Ja, want ze varen echt naar de overkant van het veld. En dan denk ik dat ze dat hartstikke goed in hebben straks om wat langer te wachten. Het zou toch wat wezen, ziet ze? Ja. Ja, Harmen ook vertelde ze vanmorgen leven en misschien minder toen ik harkers die er nou net binnen. Maar minder vanmorgen harkers die de harkers die er nou wel binnen winnen misschien wel net. Daar heeft zelf ik in de IFK een jaar of 2 jaar skippen geweest op de 3 gebroeders van de Gediek. Daar heeft je wel mooi ding beleefd, Harm. Kun je er wat over vertellen? Ja, klopt. Ik heb toen, mijn team hebben hier een inhaalwedstrijd op deze dag gehad hier. En toen maken we wat mooi, dat vind ik net weg. Dat is eigenlijk mijn 2 meest memorabele scootjedagen ooit. We gingen in de brand met het scootje, de inhaaldag en de tweede dag van de stad gingen we om met het spul. Maar dat wie net heel fraai. Zeker die brand, dat vond ik dat wie best wel even een dingetje.
Ja, koersoks. Ja, goed. Wie een finish, dus het was hartstikke mooi. En ik zei het mijn maat van, god, dat roept lekker net, hè. Zo'n geweer, Scott, als je finish binnen, dat kroeit, dat roept zo lekker. En hij zei, dat is net het kroeit van het geweer, maar we staan in de brand, er komt rook uit het roefgewaai. Nou, dat wie ik zo. Ja, dat wie net best. Dus waarschijnlijk wie de leuver van het vak. Dat is dus maar zo'n zo'n snaphekje die om de voorstag gaat, om de vak vast maatje om de voorstag. Die hier waarschijnlijk contact maken met de accu's om de mast omheen en del te doen. En ja, die hele vak is die in de fik. Dus we hebben het hele skip hebben vol pomp met water. De Argo van de Sieslinkjes die we er heel snel bij. En ja, toen komen we daarna, komen het spul, komen we skiermaatje. Dat wie nogal wat, want ja, alles moest eruit, de boekdelingen eruit, skiermaakbedrijf erbij en het spul was skiën. Jongens alvoeren gingen we alles weer van de heren. Maar dat wie wel even een dingetje, maar de samenhorigheid weer mooi, want er kon van iedereen een vakbroeken of een tuur of zelfs wat is een scootje om ben. Dus dat zijn wel hele mooie dingen wat er toen gebeurde. En de dag later van de stad gingen we om en waren we door diezelfde Argo weer oranje hellen. En we hadden al hier een man bij ons, Joop Mink. En Joop die zei, we kunnen zielen hebben, we kunnen zielen. Dus ik zei, dan geven we zielen op het schip. Maar er stiert natuurlijk een laagje water in. Maar we hebben zield en we zijn nog van section tot het 8e plakje kwam. En we waren niet aan oud finished. Normaal mag je net holpen worden terug een skip is maar om de wedstrijd te varen. Maar ja, u is dat toen ik dank aan en we zijn toch finished. Dat was wel heel erg speciaal. Maar dat waren twee hele bijzondere aparte dagen. Maar wat ik vooral mooi vond, is weer de samenhorigheid vanuit de IFK's club was. Dat was top. Helemaal leuk. Nou, dat is het verhaal van Ichten Breren. Ja, voor daar zeker. Hè. Ja, dat is echt wel bijzonder dat je omdondert en dan nog in de top zien eindigen. Heel bijzonder. Dat is hier wel mooi, ja. Ja, zie je een prachtig beeld van alle scootjes. Het stadskip is zich wel aan het positioneren, zet de sjen. Ja. Toch mooi hè, dat ze zo snel schakelen kunnen en dat ze zo de wedstrijd, toch zo lang de wedstrijd uitstellen kunnen om toch nog muziekje te zien. Ja. Dus, dat is mooi. Het ken ik heel zelfs omdat dit de inhaalwedstrijd is en die op Ichten Breren gehouden wordt en dat er gewoon ik op Ichten Breren bezield wordt. Dus men moet het hele circus hoe dit in principe ik net een verplaatsen naar de warmtafel. Dus ja, dat is natuurlijk dat is natuurlijk heel erg mooi mijn naam. Nou, je ziet het. Wie de margje op alles zitten, die we hier zien. Ja, net voor mij wel. Ja. Het lijkt die pizza wel op deze manier, zo met straan. Ik mis de palmbjem wat, maar voor de rest zoet voor een beetje terug in kennen, maar deze temperatuur. Ja. Jezus, mina, het is hier warm. Maar ja. Ah, helemaal niks. Rustig blowen, hè. De bal is rond. De ene dag hebben we heat waar, de andere dag wat minder heat. Ja. Het kan vriezen, het kan dooien. Ja. Ja. Wat ik net zo ziet, wat hartstikke mooi. Dus, komt goed. En die meesten die hier nou lezen ben ik natuurlijk al lief hebben. Ze zien zich al lang voor het West. Zeker. Dus ja, voor de meesten is het natuurlijk mooi best dat we snel mogelijk starten kunnen. En het startskip lighter en de bovenste startboei luidt er ook al in. Nou ja. Ja, staat nou is shield het mooi.
Of zielt het enigszins. Nog steeds heel tin, maar toch. Kattenstut zit nog steeds in. Ja, die vlagjes die wapperen al lekker, hè? De boeien met een nog gepositioneerd worden in het veld. Ja, de beelden die je nou net zeggen, die wij wel zeggen. Dit toch zien dat de vlag aardig wapperen. En je hebt het beeld nou van de Rotterstut. Die gaat er nou uit. Die gaat er nou uit. Dus ik denk dat het zich klaar maakt voor de start. Ja, en dat is gewoon hartstikke mooi wezen. Er komt nog een serieus winstje. Als je wij op de orenbeelden die wij hier voor u zijn. Ja, serieus on. Je maakt het gelukkig kan als Jan. Maar dat heeft ze goed verdienen. Super. En daar hebben we het 4 minuten gehad. 4 minuten zijn is west, dus we gaan zo meteen van start. Nou, als we de baan er even bij pakken, het is een Olympische baan nogmaals. En we zullen er een rode vlag in hingen. Dat betekent dat we bakboord omgaan. Dus de bovenboei pakken we, de eerste bovenboei is bakboord om. En dan zullen we steeds maar een driehoek. Eerst een driehoek en als we dan weer bij boei in binnen, dan geef het kruisraak waarin naar boei draaien en dan verder weer om naar boei in. Zodat je hem hier heel mooi op het kaartje zien kan. En nou, we hebben krekkel in, is het wichtig om het scootje goed, of het skip goed op gang te houden. Ze staan er bij de westenwind, staan ze er alweer wat nog op het dek. Nog 4 minuten. Ik zou nou echt lekker gaan zitten en geconcentreerd met het spul bezig wezen. Want nu is het gewoon heel wichtig. Het is nog 4 minuten tot de start. En dan moet ik gewoon bij wezen. Natuurlijk de I-vlag, de Japanner, goed en omregel. Dus nu is het zaak om het skip goed op gang te houden. Het skip goed op gang houden. Het is nu nog maar een hele minuut, dus je wil eigenlijk niet met de volle draaien. Dus je ziet ik al dat de westenwindje bovenin echt al wat ontremmen is. Want dat hij nou nog een keer draaien maakt, dan is het gewoon, ja, dat kan safvolle tiert en snelheid. Ik vind hun wel heel betierd zitten. Ja, Ja, dat klopt misschien, maar dat kan op dit moment ik even net oors. Hier hebben we de Gallenbedam. Precies waar die zit op de startlijn. Toen ben ik net als mij sinds de dageraad en zo, die moeten echt nog helemaal bovenuit het veld komen. Die ben riekelijk let nevens mij. Ja, trek en trace hebben we net helemaal scherp op het moment. Dat is wel jammer. Want nou kunnen we het wel goed zien, ziet ze. Dat we de beelden nou zien we daar, hoe heet het, de 3 gebroeders, de Gediek. Daar zit de Vrije Frisena zit er, die zitten echt en als je daar de jonge Jan, die komt er die moet nog grijpen om het startskip heen. Ja, en die is... Dat wil je net. Dat wil je nou net. Je wil daar nou net, daar in ieder geval nou net zitten. Maar dit koeltje. Het is nog 1 minuut 40 tot de start op dit moment. En bovenin is het aardig druk. Dus dan hij het net meer helemaal in eigen hand. De Gallenbedam met de Utentuus
die zitten echt wel een beetje op de midden van de lijn richting de pin. Richting de onderkant van de startlijnen. Ja, en de skekel ik. Als je Klopt. nou in beeld, die jonge Jan die gaat er echt nog tussen, moet er nog tussen grijpen en we zitten 1 minuut 50 voor de start. Die zit er op dit moment net heel best wel komen, heegst waarschijnlijk. Maar goed, wie weet. We hebben nog een minuut tot de start. Ja, volgens mij is dat de Galamadam die is al hoe de line heen ziet ze. Is dat? Ja. Dat is dan toch, ja. Ik weet wat er gebeurt, maar ja, ik vind het wel een beetje slaglig eerlijk zijn. Altijd een beetje kritisch wezen. Zeker, als dat zo is, dan inderdaad is dat zo. Is dat wel wat slaglig. Die mat nou weer omheen, vanwege de Utentuus. Het is nog 15 seconden tot de start. Utentuus weer helemaal onderin. Thierry maar Jelle los, met de skekel. Jelle de jonge Jan die komt toch wel redelijk heeg waai. Die heeft dan toch nog wel iets gonkje. Het valt misschien nog maar hoe die erbij komt, ziet ze. Dat is wel mazzel. Dan heeft het daar wel gelukje hoor. Ja, nou dat is toch ja, als je de vlaggen van Alge heel vals starten al in de startkant op het schip. Vond ik dat er een heel soort heel dicht op de linie zitten. Een minuut of een minuut voor het zijn al. Het startschot al. En ja, Krekkers Jister. Ze binnen weg retig. Ja. En dat is mooi. Dat is wie mijn vrouw vandaag net. Just er wel. Ja. Dus het kan verkeren, Harmen. Ja, die ene keer is de oorzaak, de andere keer ja. ziet ze. Maar het houdt in algeheel vals dat iedereen nog een keer, of dat ze al je nog een keer maaien. En ik denk dat Utentuus erbij gelijk zo blijft, maar hij is met al helemaal onder de Galamadam. Maar dat maakt het nou net zo vol een minuut. Want we beginnen weer opnieuw. Ja, nou is het weg, wat we nou kijken zijn. Gelijk weer bezig met die positionering van de start. Dat is nou echt heel belangrijk. Scherp blowen, dat zien we eigenlijk de hele week al nou. Zeker maar dit koeltje, ziet ze? Ja, zeker maar dit koeltje. Weten waar je zitten en waar je zitten wollen. En meteen daarop terug schakelen. En net erin het oude hoeren. Want dat is echt funest. Helemaal met dit windje. Ja. En het is kierig om te zien hoe dit aan zich weer ontwikkelt. Zeker. Nou, de Vrije Verzenen en de Dageraad wien een heel effort. Zat de zien op de track and trace. Dus ja, oh nee, valt daar. Dan springt hij weer. Je ziet de herhelling van de start en je ziet dat toch echt wel heel soort betiert binnen. Ja. Ja, goed, dan is het een klare zaak. Dan ben ik benijd dat ze futte zwarte vlaggen erin gaan. Straks. Ja, dat denk ik wel. Gelukkig, ik kan even een boetenshot. Het is toch een krachtje 2, denk ik, wat er nog zit. Die krachtje 2. Het is mooi waar om walvissen te spatten. Ja, ja. Kijk al eens, jongen. Zit naast me. Ja. Begin ze zelf, hoor, jong. Ja. Nee, flauwekul, je ziet ze. Nou, eens even zien hoe het zich aan weer ontwikkeling gaat. Nou, we hebben inmiddels met de shoot weer een heel slag in de ronde. Van de ene kant van de maar of van het veld naar de andere kant van het veld. En lezen we nou weer bij de bovenboei.
Ik mooi dat hij zo goed skekelen kan, hè, wat dat betreft. Dat is hartstikke mooi, zeker. Ja, lekker man. Dat is gewoon prachtig. Dat ze geluk een kans moeten hebben dat er gewoon zield wordt. Nou, dat is top. Toch echt wel een leuk gangje. Ik meen dat we het sowieso gestart kunnen zitten hier bij de IFK's. Ja. Dat is bij de SK's dat krijgt hem wat oors. Tot 4 jaar, maar bij de IFK's hebben we tot 4 verzorgen met het zijn worden om de startprocedure te beginnen. Nou ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. De hele tijd. Ja toch? Zeker. Zeker weten. En daarom zitten wij hier ook nog. Maar alle plezier. Ja. Absoluut. Het is één boetensje hoe het viel erbij laat. Want vanuit deze positie is het soms wat moeilijk te zien. En daar hebben we het met 4 minuten zijn weer. En nou eigenlijk alle scootjes die zitten nou bij de bovenkant van de startlinie. Zitten we in de startprocedure en ziet ze? We zitten weer, ik zei krijgen, al die scootjes zitten nou aan de bovenkant van de startlinie. Ze met aanhang een keer weer om. Het koel is heel druk worden daar. Het is altijd nieuwsgierig om te zien dit. Wat men dan al je wet waangeeft. We zitten op 4 minuten. De I-vlag komt er weer bij. Even zien hoe het straks komt. Ja, en deze skip die we nou in beeld zien, ja, die gaan al hier voor een start bovenin, denk ik. Tenminste in ieder geval boven de midden. Maar we hebben nog wel even, ja, we hebben nog 3 minuten 20 tot de start, of 3 minuten 10. Dus ja, we zullen zien hoe het zich ontwikkelt. Zeker. Als je de uit en thuis nou op het track en trace daar nou indraaien, die kiest voor wat ronde. Ik denk dat het slim is. Ja, want als je nou vrij wien hebt, maar dit lichte koeltje, dat is ik heel wat wurg in zitten. Ja, absoluut. Vrije wien is echt goud. Als je nou onder al die oren skippen lezen wat we krijgen als uitline hebben. Nou, wij hier in top. Ja, wij hier op snits. Wij hier op snits dat we echt, nou ja, in principe gewoon waardeloos voet winnen. En dan, ja, dat wil je gewoon uit je wilt gantje erin houden. En vanuit die vrije wien de snelheid pakken om gewoon het skip zo goed mogelijk varen te laten. Je positie is altijd belangrijk op de start, alleen nog vrijheid is ook belangrijk. En ja, ik denk dat soms wel nog volle wichtiger is.
Want iedereen wil altijd iedereen weet meestal wel bij de mooiste plek zitten. Ze willen er niet al hier zitten, maar vaak is er maar 1 of 2 die er echt goed bij komen. En dan moet jou dat maar weer correct wijzen. Voor mij is het blauw huis, in mijn beleving, oh nee, de Vrije Friesena. Die weer helemaal onderin zit. Die onderin zit, ja. GD, de Gallenbedam, zit ik daar weer boven. Nou, die heeft aardig wat ruimte onder hem, dus je kan hem eigenlijk vol gas naar die pin vegen, zo meteen. Ja. Het is nou nog haast een minuut. Het is nou nog een minuut wat onder staat. Ik heb het idee dat... En de binnenpeer die zit toch wel weer aardig dicht op een lijn. Ja, en ik heb het idee dat de jonge Jan hier, die gaat boven de indrinkboei langs, nevens mij. De meesten, als ik het goed zie, ziet ze. Ik ken het net goed zien. Nee, ik heb denk ik verkeerd. Nou, even nog 24 seconden tot onder start. En het lijkt het nou goed te komen met de start. Dat is je. Ja, shit. De koers was gelijk aan. Ja, wel. En ik denk de draait warmer dan ik, maar... Dit wordt even nou wat. Die ben boven de indring staat getrokken, dan weet ik net. En nevens mij maar dat net. Nee, de jonge Jan die God, weer een algehele valse start, ziet ze, is dat? Oh, oké, ja, ik zie het. Weer een algeheel vals. Dan heeft de jonge Jan nevens mij daar een bult gelok. Dus dan gaan we weer op een ei starten. Nou, de Utentuus, nou ja, het is algeheel vals, maar de Utentuus die laat ik al onder zat te zien als het nou op deze manier zou besjost. Ja. Maar ja, dat is, maakt niks uit, want het spul wie alweer vals. Dan gaan we weg, hè? Gaan we weg. Goeie training, Hartman. Goeie training voor morgen en overmorgen en sneeuw. Ja. Nou, hier juist ik al hoor, maar starten trainen, dat kiest ik heel goed van, hè? Maar de ploeg. Ja, zeker. Dat is echt essentieel, vind ik. Timing is heel belangrijk. Het samenspel maar scoort, maar vakkenisten scoort een man. Zwudderman, alles wat erbij heeft. En ja, dat kies gewoon trainen. En het is gewoon zo, als het ook goed start, dan, en dat doet regelmatig, dan is het ik vaak zo dat die concurrenten of ja, die zieke die dan ik net altijd even op, die denken van al lid maar. Dus vaak komt er dan ik steeds meer rond onder de lijntjes maar, of van die zelf. Ziet schenkt even een glasje water in, want het is torstig waar, meestal. Dat is helemaal normaal. Hindert niks. Nou, als je wil weten wat ik nou zag, dan breekt het beeld in 2 dus dat is ik maar net. Maar mijn broer krijgt het shirt in die. Geen idee. Ja, dat vind ik heel grappig. Nou ja, en
Smatje zich weer kleren, krekkers krek, voeten daar de kappen weer bij. Want je wil er weer bij zitten bij de start. En er komt telkens wat meer wien, ik het idee, Harmen. Ja, leuk. Hartstikke leuk. Ja, sure. En dan gaat hij weer. We zitten weer in het 4 minuten zijn. Nou, dan denk ik nou wel dat ze de zwarte vlag hijsen in. Want dan nemen ze iets minder risico. Want op het moment dat ze dan vals binnen, dan kunnen ze er naar huis. Wat dat betreft. Maar ik vind het wel mooi om te zien. Ja, dan hebben we just al even hoor. Ik vind het wel mooi te zien dat ze scherp binnen bij het starten. En dat is gewoon goed. Want oké, je bent vals, maar je wil wel zien dat ze nog voor jou skip van de startlinie oud is. Hè. En ja, dat wil je natuurlijk ik net. Dus ja, ik vind het positief. We zien je de Gallemedam, die helemaal, dat zien we op je track en trace, die komt helemaal onderin nou weer wij. Die zal straks weer onderin je starten. Dat doen ze de hele tijd eigenlijk al. Ja, dat ziet zoals zo, de zwarte vlag komt erbij. Nou, dat is hun manier van starten van de Gallemedam, onderin starten. We zien dat de jonge Jan nou correct 2 keer bovenin bezocht heeft. Maar die keer toch ja, als in allereerste gaat hij stuurboord richting het stadskip. Dus die zal ik een beetje onderin of in de midden zal die waarschijnlijk starten. Dat zullen we samen met die beginnen. Zien dat er wat de ruimtevorm komt. Wat ik wel denk, Harm, en even naar de orenklasse, de C-klasse, die zal zich nou wel eens een beetje opfretten dat die het niet zielen. Ja. En dat is natuurlijk hartstikke zonde voor die meesten en ik, want ja, die wint vanmorgen als eerst op het wetter. En die is er eigenlijk al redelijk snel uitknald, wat dat betreft. En ze ben hier om te zien, dat is een duidelijk verhaal. Ja. Dus voor die meesten en die teams is het hartstikke zonde natuurlijk. Klopt, maar ja, je moet er soms in keuzes maken. Nou ja, absoluut. Het is ook moeilijk, hè, ziet ze. De skekel van Jelle Las, die beziekert het ik om weer onderin te starten, denk ik straks. Dat doet er eigenlijk al de laatste 2 keer die dat ik al. Doen ze vaak. Doen ze vaak, ja. Ja, normaal is het als onderste futjes is het hele veld wel redelijk opkeren. Hè. Maar nu is je stelt dat het hele veld best wel wat uitbekomen uit op de linie. Het nadeel kan er dan wel van wijzen, hè, dat je dan hoe stuurboord verdraaien richting de boei, dat je de skip moet bakboord rondkomen, dat ik een soort skip moet bakboord rondkomen. Dus dan moet het wel perfect wijzen. Nou, wij zitten nu 2 minuten voor de start, als ik het goed heb. 2 minuten, ja. Zo te zien positioneert de jonge Jan zich hier in de midden, te jaren maar de verwisseling. En daaronder de Trijke broeders die het ik correct 2 keer al bovenin bezocht hebben, die nou echt wel wat meer naar de onderkant van de linie beginnen. Ja, je ziet dat heel mooi. Ja, die zitten wel mooi denk ik. Je ziet ze. Ja, die zitten wel aardig. Had ze wat gangmaatjes kunnen, zeker. Klopt, ze hebben wat ruimte onder hun vanzelf. Dus daarom kies ik wat gangmaatje straks. De vrije Friesena, die vat je nog hoe stuurboord, die moet nog een keer draaien. Dus ja, die zie je net heel goed bij komen. Maar ja, het is een 10 winstje, dus wie weet komt hij er nog bij. Nou, je ziet hier ik. Nou zo binnen een minuut. Een minuut voor de start. Dwarpen en de Westerwind die zitten helemaal bovenin van de line. Als je eigenlijk zo'n stuk verder van de lijn nou zitten, dus ze binnen al je wat scrutiner.
Als je nou de lege waarden hier onderin ik nou gangje het maatje. Hij loopt er scoort en de vak om en huppatee. Wat ik nou was, hoe het skip vallen litten en maar een bloedgang naar die pinta. Om het skip zo vol mogelijk op gang te houden en dan maar gang over de line. Die zeg ik dat Jelle los, maar de schakel die zit ik direct even wat onder, had ik het zijn beeldje. Ja, die heeft straks een heel soort lest van hem, heest waarschijnlijk. De Galamadam die zit ik mooi als stredden beneden daar erbij. Het is wel heel nieuwsgierig hoe dit komt. En ze ben starten en ze ben al je goed voor het zetten zien. Ik op de track and trace is te zien dus dat er eigenlijk het hier op de lijn is. Dus ze nemen dat een skinnerlijn, dus ze binnen ook voort. Nou ja, we zien hier bovenin de westenwind. De westenwind die denk ik een hele mooie start heeft. Ja, die heeft zeker een hele mooie start. Mooi vrij, die heeft rond de onder hem. Die heeft wat afstand tot de skip onder hem. En ja, die kind is best wel een hoop macht. Het is een snel skip in de basis. Dus ja. Klopt. Ik heb het idee dat er uit een tussen lietsbietje in de mangel zit, maar we moeten zien hoe die eruit komt. De eenvoud die komt hier een beetje boven de midden, komt hier heel mooi voortzetten. Die kan hem vrij hoog opsnijden hoe bakboord hier. Ja, de lege wal en ik helemaal onderin. Die schaalt mooi voor het veld uit. Absoluut. Het is keerig hoe het komt. En die nood waar we dus gewoon het skip erin litten en met de oren hebben we wat les van elkaar. Dan... Het kunnen we nou heel mooi zien, hè, maar dit drone shot is overigens prachtig dat dit zo mooi in beeld gebracht wordt. Dus je inderdaad onderin helemaal de lege waarden die er heel leuk voort is te zien voor u. En inderdaad de westenwind die daar mooi voort is. Ja. Dat liep het erop. Ik heb het idee dat de uit thuis wat in de mangel zit, ziet ze. Dat die echt wel net de allerbeste start heeft. Nee, je ziet er vaak wat inkomen. En dat is net het wilde. Dat is omdat hij les had van de skip boven hem. Ja. En ja, eigenlijk wil je met één ding. En het is zo snel mogelijk daarbij. En de Eeltje 2 hield dat volgens mij ik voor. Als ik het 6 en ik het goed dat hij nou door de wind de Eeltje 2 in het midden van het veld wat. Dus die zie ik er vrijheid wat op. Ja, zie ik dat de jonge Jan Verwoesten hoe die uit thuis heen davert, zeg maar, in Klaas-Jans termen te blowen. Ja, nou ja. Dus die is op dit moment net blij. Maar ja, goed, de wedstrijd duurt nog wel even. Ja, en de Vrije Frisena en de Gerrit de Vries, en de Vrije Frisena met Agen Banstra en de Gerrit de Vries, die win riekelijk wat let aan de bovenkant van de startlijnen. En die hebben er eigenlijk meteen verkozen om voor stuurboord voor te klappen om ik de vrijheid erop te zieken. Ik denk dat het een verstandige keuze is. Absoluut, dat het draait warp en dochter tik. Ja, maar we vieren nou even de lege wal. Want de lege wal die onderin staat is en die gaat nou stuurboord voor het hele katjedel accessieer. Het treft al inderdaad. En die maakt het een hele mooie klapper. Nou, dat zou helemaal te gek wezen, want die heeft de laatste 3 wedstrijden al in de achterin zitten. En die zit stier van de rommel, dus kom op. Dan je dus een plaatselijke favoriet even. Ja, en dan zie ik dat hij hartstikke mooi windje heeft hier. Hè. Die heeft het windje en als hij hem nou erin ligt, nou dan moet dat denk ik helemaal goed komen. Inderdaad, dan is er een lijn voor. En ik ken een heel mooi godmaatje al. Tom, wat zit het er mooi uit zo. Doe de goede ding, hou het vol en let hij zelf net in de sek naaien. Want... Prachtig mooi te zien op deze manier. Misschien hoe, ja, prachtig. Ik ben benieuwd hoe het op het droombeeld eruit ziet. Ja, misschien. Hier het droombeeld. Nou. Dat is... Meestal, dit is toch prachtig. Dit is Friesland op zijn best. Jaap Jongsman wel zeggen. De man die eigenlijk de meeste reclame maakt van Friesland deze dagen. Het is... ja. Het is een prachtig gezicht hoe dit eruit ziet, met de drone. En ja, het is echt een lege wal die echt hier fantastisch voor is. En dat heeft een goed schoen eronderin. Goh, dat zou toch wat wezen, dat ze het volhouden kunnen. Ja. Dat het wedstrijd zeker maar kwad is, ziet ze. Ja, ze hebben volgens mij hebben ze er een natuur op. Ja, nou is het wichtig, omdat liet ze tinnen windje haar de gang in het skip. Je hebt een vrije wien
Hicht is vanzelfs belangrijk, maar gang maar dit in de windje is stiefse belangrijk. En het lijkt er toch op dat het je heel mooi voortrint. En als ik zie naar die oren, dan ziet er ik een paar graden leger. En nou, ik denk dat het echt heel verstandig is. Let hem rennen, altijd kan. En natuurlijk moet je de hichting pakken altijd nederig is. Maar let hem rennen. Nou, de 3 gebroeders, die zitten er een eindje achter, maar die zit er ook heel mooi bij. De skekel die zit even krek wat boven. Te geren, maar ik denk dat het de kale madame is. Ik weet het net zeker, maar dat denk ik. Maar de 3 gebroeders, maar Eger van der Hoef, die zit er ook prachtig bij. Hè. Dat ziet er goed uit, ik voor die man. Nou, dat zou heel mooi wezen. De competitie maar wel wat spannender worden, ziet ze, hè? Ja, zeker. En dan zien we toch dat de onderkant van de stadlijnen echt wel wat gunstiger weer. Want al die skippen, die liet je daar mooi heen water komt. Zie je de jongen? Shit. Ik ben wel heel benieuwd als je bij dat drone shot hoe het viel er nou bij leidt. Ik echt even mooi zien, oké. Wie weer wat leidt. Ik heb het idee dat de uit thuis de swing toch weer een beetje te pakken had er in het midden van het veld. Krijgt Winsje er van mij wel wat tussen terug, ja. ik het zo goed zeg. En doe ik maar dat ze net een heel soort les van oren hebben. Maar dat giet nog wel. Ja, en de lege wand die zet de draai nou in. Ja, en ik heb een geweldig mooie zin. Ik denk dat ze een mooi gatje hebben, maar de rest van ze draaien gewoon voor de 3 gebroeders van Eger van der Hoefdel. Ik zie ook dat die jonge Jan krijgt in beeld. Die zit wat lest van Eger van der Hoeven, maar het gediekste scootje. Ja. Die komt er net heel denderend waaien. De Gerrit de Vries in de Vrij Verzenen, maar Agen Bansa die binnen nou ik krek en die oer stuurboot vandaag bij het stadskip Futklap binnen, omdat ze wat onder de kant wien, bis ze nou ik oer bakboot op een boeien omgaan. Even nieuwsgierig hoe dat uitkomt. Nou, ik denk dat even zien hoe het komt. Ja, en de 3 gebroeders die draaien nou mooi achter de lege wanden. En dan zit de skekel er gelijk achterom komen op het tredde plak, denk ik. Ja, nou, die komt in stuurboord, dus je moet even om die oren denken. Maar die zit er ook mooi bij. Binnen onderste skip de toch het beste waaikam ziet ze, hè? Ja, en als je de Vrij Verzena en de Gerrit de Vries, ja, die binnen toen kreeg Regong. Al dat spul wat dan nou de stuurboot omkomt, die draait er al hier boven. Klopt. En daar hebben ze aan les van naar de bovenboeitijer. Want dat zijn dingen, dat is altijd lastig. Dus ik heb er een huddel in dat ze beide de ton in ieder keer omkennen. Maar ja, dat moeten we aan maar even zien. Klopt. Nou ja, je komt de skekel als strijden om de boei. Hè. De lege waard die gaat nou als eerste het hele Wiense rak in. Ja. Ja, en dat is nou gewoon gangmaatje en verdedigen. Ja, ze zit er heel mooi bij. We krijgen bij de bovenboei zeg ik dat er uit een tussen stuurboot kwam. Die lag onder een oorskip. Ik weet even net welke dat is. Maar ik ben wel heel benieuwd hoe dat er komt. Want er komen wel wat bakboot-stuurboot situaties uit daar bij de boppenboei. Bij de boppenstatonnen. Denk ik. Ja. Dus even zien. Ja. Er is even zien.
Ja, dus ja, en dan zie je de verwisseling. De verwisseling die het boeike iets zo zielt en daar heeft dan ook de profijt wat van. Want die man die leest eruit te kriepen naar die boeit daar. Ja, dus is de jonge Jan helemaal daaronder het veld. Onder het onderste skip van het treintje. Ja, die heeft echt last van het soortje. Ik ben benieuwd dat hij er toch zat doorheen komen kan. Dat hij de boei toch nog hellijk in. Want jij krijgt enorm volle last van die skippen. Ze denden er al heel omheen. Dus nou is ik echt zaak om rustig te blowen om die boei te hellen. Je ziet toch dat het vakje toch mooi vol zit. Dus dat zal hem wel slagje. Maar het is net het ideale scenario. Net de ideale positie op dit moment ziet ze. Nee, maar als je er zit is het toch mooi dat je hem wil hellen. Want absoluut. Dat is weer helemaal bakkerauw. En het is toch de verwisseling die er mooi bij zit. Ja? Die hem wat heger onderhoudt. En die daar toch hoe bakboord wat meer in laten koer. En daar nou profijt van het toch als... Nou, ik denk vierde aan te sluiten vierde, vijfde aan te sluiten bij de rest van het groepje. We zien daar onderin beeld ik helemaal, bovenin beeld, excuus, dat draait dwarpen een rondje draait. Waarschijnlijk heeft hij een bakboord stuurboord gewoon op zijn eigen thuiswetter. Ja, dat hier de correct hebben we nog eens wel, denk ik. Want dit is wel heel, dit met jure acties. Ja, vooral met dit waar. Het is altijd lastig om er dan weer bij te komen. En ja, natuurlijk zou het kennen, maar het lichte waar is het altijd moeilijk om er weer bij te komen. Ja, en hij zit er in het klassement, hij zit er goed bij vanzelfs. Hij zit er goed bij, ja. Nou, we hebben hier de eerste bovenste boei, dan hebben we op 1 de lege vaten, op 2 de treien gebroeders, maar eigen van de hoef, treien de skekel los, de Galambedam. Op 4, verwisseling op 4, 1 fout op 6, de westenwind op 7. De jonge Jan op 8, Vrij Frieseen en Jorgen. Hoop op zegen op 10. Gerrit de Vries op 12. Vreunskap op 13 en Dageraad 14 en Eelkje 2 op 15. De trein de Warpen sluit achterom op een 16e plak, omdat hij een rondje draait heeft. Ja. Ja, de Utentus en dat zit in wat verkeerd in beeld, maar de Utentus zit op een... ja, ergens. Oh nee, toch net. Ja, het werkt wel goed. De jonge Jan en de Utentus, de koprenners in het klassement, die zitten bij elkaar. Ja, klopt, maar de Utentus is net blij, want ze zielen heel Wien en het hele zwikje rent door de Utentus heen. Dus dat is net wat je wil. Je ziet dat de jonge Jan onsluit een beetje hechten pakt om toch die vrije Wien een beetje te krijgen. Zodat net iedereen hoe hem heen dendert. Maar de Utentus, ja, die vindt het net heel fraai, denk ik. Die laat er een beetje verdelen. Hij komt nou wat omheen. Ja. Dan zal er rond om wat omheen te komen. Om toch die vrije wien weer wat voor hemzelf te creëren. En misschien is er een gotje om er even achterlangs te kniepen. Als hij omheen kan dan, en de rond het om bijvoorbeeld achter Daan van der Meer. En als ze lieken het wat te kennen, dan doet hij dat. Klopt. We zien dat lege vaden waarom om de derde boei heen gegaan is en die gaat terug weer richting de onderboei om daar samen de cruiserek weer in te gaan. Het is een kwarthandje dit heel wiensrakje ziet ze. Ja, het is een kwarthandje en dat doet ze goed. Want zeker. Dan net op Roodveld wel iets compacter denk ik. En dan kun je in de cruiserrak straks voor even zien hoe dat al eruit komt. Ja. De Galambedam maar ik goed bij op het 4e plak. Hier de skekel, maar Jelle los op de 3e plak. Die nou ik de boei rond. En we hebben om naar beneden gegaan om straks het cruiserek weer in te gaan. Ja, het is nou de thuiszieler, de treien dwarpen, die nou pas om de bovenboei komt. Ja, en dan kies je in wat dat doet een rondje draaien. Je bent gewoon de lul, zeg maar. Hadden we nou naar die eerste treis, jongen, die ben mooi richting die tweede boei gaan. Die heel wiense boei, die guyboei, zeg maar. Ja. En je ziet toch die achtersten die toch hun plakje wat proberen te pakken om omheen te varen en zo. Wat hichter te houden, wat te loeven, zo nemen we dat. En dat is dan wel een beetje, dat doe ik net altijd het wilde vanzelf, wat we direct al zijn. En dan kun je maar beter hup naar het boeien daar, zoals de eerste trein, die hadden er rond ik voor.
En een God proberen te maken, no? Ja, zeker. Ja, je ziet de gaan dan de boei om de boei in. Snijdt de boei netjes aan. Laat de zeil hoe stuurboord weer naast de boei en dat is wat je willen. Zodat de concurrentie er net boven komen kan. De Westerwind, die ik wel een redelijk mooie stad hier. Die komt er ik wel mooi omheen zo meteen. Ja, je kunt het mooi zien hoe het veel bij elkaar leidt. Nou, en eens even zien hoe het hier komt. Dat zie je elkaar rond te wat gunnen. Ja, het is wel mooi om te zien, dit drone shot, want de Utentuus die leidt wel binst, maar die leidt ik wel onder. Dus. Maar ja, als er aan gaat, dan leidt het erboven. Dan is het clear inderdaad, maar dan moet er wel vrij voorwezen voor marktenkoe en dat zal zeker wel zo wezen. Maar ik nog degene die daar weer onder leidt. Ik weet niet of het Blauw Huis is of zo, of een oorskip. Ik denk Blauw Huis. Die komt nou een liets beetje omheen. Hier even bij de, ja, hier kunnen we dat mooi zien. Ja, altijd penibele situaties, ziet ze. Ja, nou ja, je moet altijd goed op je talent passen. Wat dat betreft. Blauw zit er gewoon tussen. Zit er gewoon tussen en dat is net ideaal. Ik net verliet het dus, want die leidt eraan weer onder. En dan, ja, of ze met een volle ruimte voor zichzelf creëren, dat ze wat omheen snijden kunnen. Achter Blauwhuis langs. Maar ja, die ben ik net onnozel, die zit altijd in de gaten. Hè. Zeker. Als je, en er komt wel een heel god te lezen, ja, dan lijkt het wel. Dat is hoe wie is dat? De Elkje, die gaat er waarschijnlijk wat tussen, wat het treft. Die ziet een heel lijn om. Ja, we zien dat hij hem ertussen scharrelt. Ja, de Utentuus kiest ervoor om iets beetje leger rond te houden. Just dat, misschien dat de wind, hoopt dat de wind er wat verdeel krijgt. Maar hij zit hier eigenlijk gewoon in de sandwich, in de afwachtende positie. Ja, dus dat is gewoon, eigenlijk is het gewoon ja, kloten van het bok. Wie komt hier omheen? Nou, dat lijkt me een hele... Ik ben uit dat hij daar een penalty voor krijgt, ja of nee? Dat lijkt het mij net, hij zit gewoon binnen de skipslengtes. Ik denk dat ik hier de situatie net helemaal scherp als in de afstand zag. Dat zie ik gewoon terug. Als je de Utentussen de loerte erin hebt. Ja, je voer ik al. Dat is echt even voor de win. De lege water nog mooi op kop. Heel iets godsje naar de drie broeders. Ja, en knap. Ja, ik zou het toch mooi vinden dat die man... dat volhouden kan. Dat zou toch heel mooi wezen, want ze hebben het wel even nodig. Ze zijn aan de onderkant van het klassement. Ze hebben er net een soort geluk gewoon. En ja, dan heb je een succesje keer van Broeken natuurlijk. En ja, dat zou een mooi plakje voorin. Joert toch helemaal geweldig wezen. Maar ja, we moeten nog even een schofje zielen, dus we houden in de gaten wat dat betreft. Zeker weten. Zo is het. Ja, en wat een mooi gezicht. Ik vind het echt prachtig. Wat machtig mooi dat ze dit zo creëren. Wij zien zelf ik altijd die wedstrijden en we zien die beelden nooit. Dus we weten eigenlijk nooit hoe het eruit ziet. Maar ik kan me voorstellen dat de meesten dit ik hartstikke mooi vinden. En natuurlijk maar het commentaar van Harmen en mezelf. Dat is natuurlijk helemaal geweldig. Net Harmen. Daar wordt de wereld een stukje mooier van. Dat ziet ze. Jazeker, jazeker. Het zou toch mooi wezen dat die man dit volhouden heeft voorin.
Want dan wordt de competitie weer wat spannender. We maken naar jouw wedstrijd, maar even mij ik het minste resultaat uitloeken. Zeker, dus zeker. Dan hebben we straks nog 3 potjes te gaan van morgen. Dus het kampioenschap is daar. Dan linksje, mijn broer, die had het shirt gekregen uit, zei ik al. Nou, die zwit hem helemaal de basten. Het is het werk hier. Het is hier 50 graden in de dak. Of hij vindt het hartstikke spannend, dat zou ik kennen. Nee, het is hier echt 50 graden, het is hier zo warm. Oké. Het is echt, maar dat is net erg. Nou, we zien hier verder in dat uit en thuis helemaal de onderkant zie ik het. Die hoopt toch de wind er een beetje verdeeld te krijgen. Misschien dat hij dan op die manier hoopt een paar plakjes te pakken. De Gasmer doet het op dit stuit ik. Die pakt ik een beetje de onderkant van het veld. Misschien ik net helemaal uit wilde natuurlijk wat we krijgen kon zijn. Omdat ze onder het hele spul lijnen. Maar goed. Ik wil correct zeggen, we hadden Trek en Trace er even net mee bij. Maar nu zie ik dat hij weer waarom komt. Dat is toch wel heel mooi, want die helpt dus toch echt wel even goed om je nog voor meer informatie te voorzien. En dit is even een mooi beeld, meesken, want nu komt de lege waarden. Die zit wat onder druk van de Traige broeders en dit lege waarden, die gaat nou die boeironding aan. Het is vanzelfs heel wichtig dat die boeironding gewoon fantastisch is, zodat de lege waarden maximaal last had van de lege waarden, van de Traige broeders maximaal last had van die lege waarden. Dus ik heel stadig gewoon het spul onloeken nou, accelereren liet het skip. En wegwezen met het spul. Ja. Dus dat is de kicksaus op dit moment. Het gaat alweer heel mooi. Het lijkt het goed again, maar toch hier, als ik hun weer nog zelf iets meer om te pakken. Ja, want ik vond ze vrij dicht op een boei zitten. Ja. En dan is het toch dat je daar weer meters lissen liet. En dat wil je net. Je wil gewoon strak om die boei. En natuurlijk, je kent het altijd goed, maar je hebt wel zelf in de hand op het moment dat je vrij voorlezen om zelf die ruimte te creëren voor jezelf. En dat zijn toch dingen, dat is heel belangrijk. Ja, dit soort dingen. Inderdaad. Nou, we hebben de Traige broeders, die komt hier uit van de Gediek, komt hier als twaalf om de onderboei. Het kruisraak weer in. Toch ik nieuwsgierig, want het is echt zien waar hoor. Maar het hele lichte koeltje, dan flint het ding het wet eruit. Vaak. Dus, tenzij die in de branche zit. Ja. Of omlight. Of omlight. Inderdaad. Maar het mat, het is echt zien waar hoor. Dus ik ben benieuwd wat hij in het kruisrak nog drank in van een ongeval, Samartien. Nou, de skekel die komt er achter ons nummer 3 en dan is er een heel iets godsje aan de Galmadam die er goed bij zit, wat we krijgen als zijn. Dus en de Galmadam die ik echt wel nog wat vooruitschakelen wil natuurlijk. Ja, zeker. Die ik net echt goede dagen gewoon heb. Nee, die zit tredje in het 12 in het klassement. Dus die ik wel een succes gebroeken ken wat dat betreft. Zeker, wat ik van de weekendkokker is, zei die man, die wil je er goed voor. Dus ik denk dat ze zo nou en dan nog eens wat meer trainen. Maar ja, dat is een ploeg die komt uit de regio Amsterdam. En om elke week naar Friesland te vliegen, daar kiezen hun net voor. Maar het skip wel heel erg goed van elkaar. Dus we hebben hard van zijn skip, hoe dat skip erbij leidt. Dus dat is helemaal super. Dat is ook wel positief. Absoluut positief. Maar ik denk dat ze nog wat meer trainingsarbeid erin steken. Dat ze echt wel verder komen kunnen met het materiaal wat ze hebben. Maar alleen maar positiviteit. Nou, hier is het droombeeld ik mooi de donkere vlakken en de wat lachtere vlakken op het wetter. Donkere vlakken toch echt wat meer met de wienbaan zitten. Het is nog steeds net het is nog steeds wel best wel een tin windje. Maar we kunnen het hier hartstikke mooi zien hoe dat zich ontwikkelt op het wetter. Zo is het. Nou, we zien dat de Utentuus die toch al iets gangje kregen had, zeg maar, aan de onderkant van het veld had hij kozen. En die snijdt hem dan al iets beetje mee, nevens mij. Ik denk nou net dat er vrij voor is. Wat even zien welk skip dat is. Ik denk blauw hoes. Ja. Dat idee heb ik, maar wie weet. Je kan op een gegeven moment die vlies ik een iets nemen, want je kan van onder komen op het moment dat je te let schakelen daarin van om die ruimte zeg maar voor jezelf te pakken. Als je dat te let in binnen, dan kom je onder het hele spul te lezen in het aan en wie raak je om de boei binnen en dat wil je absoluut niet, want dan heb je echt niks meer in eigen hand.
En ja, ik ben benieuwd hoe dat hier aan stuurt komt. En de westenwind komt nou met boeien, dat zie je hem nou net, zie wij wel. Achter de galen, maar daar maar aan. Ja, en daar komt, ik denk dat het Bas Krom is van de verwisseling die daar weer achterom komt en dat gaat hartstikke mooi. Dan ben ik benieuwd dat Uten Thuis vrij voor is op die oren skippen. Uten Thuis nou achter... Uten Thuis nou achter Bart Westerhof van de jonge Jan. De koprenners in het kampioenschap. Dus even zien hoe dat zich hier ontwikkelt. Ja, klopt. Dit is een nieuwsgierige situatie. Ik denk net dat er het oprijtje ziet ze. Dat red ik net op. Die eenvoud zit er nog. De eenvoud van Remy de Boer die zit er ook nog bij. Als jij naar Tatsen... Nee, dat liep het mij raar. Ja, Tatsen is dan heeft hij denk ik een probleem. Want ja, dan laat er onder het hele spul. Wat ik mooi om te... ik krijg hem links van mij. Zeg ik de lege woorden, geen maar die kunnen hechte goed horen van die Treigerbroeders. Dat valt me niks uit. Nee, het is ook prachtig te zien op het trekken traces, dat die echt in één lijn zitten. En ik heb zelfs het idee dat hij zelf het uitrent. En dat is ook wel logisch op het moment dat je ervoor zit. De achtervallers hebben altijd wat les van je. Je kan het skip krijg even iets meer in de litten. En de drie gebroeders moeten toch boven bloeien. En die worden net onder, omdat hij dan les krijgt van de smarige wien, van de lege woorden. Dus ja, de lege woorden is hier echt in de lead wat dat betreft. Ja, nou hebben we hier even de eenvoud. Die gaat nou om de boei heen en dan zit er Uten Thuis er weer onder. Ja, dat wil je net. Dat is correct wat we zijn, hè. Als je nou van tevoren... Dat is hij lid wat rond toe. Ja, zak even het goed shit. Ja, nou ja, je kan ik dan bij deze boeironding van Remy de Boer dekken, nevens mij. Ik nou wel een vrachtskip tussen. Wat waar, dit liep het nergens op. Nee, dan kun je beter gewoon... ja, het is... nou, als je dan de romte hebt, als je dan in de lead bent... De vrije Frieseen, daar kun je gewoon tussen scharrelen. Sawat, nou ja, de Uten Thuis, het je geluk. Ik denk dat Uten Thuis pakt hem even, tipt hem even een beetje omheen. Ik denk dat ze dit wel goed doen, hè. Want ja, zeker. Maar het is een waardeloze boeironding van Remy de Boer, laten we wel wezen. Als je dan die romte hebt, dan moet ik pakken en dan moet je net 2 skips lijkt me wel eens litten bij zo'n boei. Nee, klopt. Nou, daar terug komt de vrije Frieseen, et cetera. Ik waardeloos omheen. Alhoewel zit er ik nog een skip boven die nou zien romte pakt. En ik denk dat is de vrije Frieseen, nevens mij. Nee, net. Ik zit uit mijn nek te lullen. Dat is de trein de warpen. Die toch dan een paar plakjes pakt, hè? Die toch nou weer een paar plakjes pakt. Nou, dat maat ik. Ja, absoluut. Maar dit is wie net ideaal zelf. Ik snap dat net. Hij je alle rond en tiert om een boei goed te onderhellen en dan doe je dat op deze manier. Ja, en de enige die eigenlijk verklapt is een verwisseling. Die gaat hoe bakboord het veld in. Die is de enige die op het moment op avontuur gaat. De rest die maakt de klap uit, hoe stuurboord, om in één keer hoe bakboord naar de bovenboei te gaan. Maar de verwisseling die is toch de enige die daar even op avontuur gaat. Het voordeel daarvan is, dat hij altijd de vrije wien had en net in het traantje achter elkaar hobbelt. Maar toch dan de vrije wien. Ik ben nieuwsgierig hoe dat daar uitpakt, want hij kwam als nummer 6 volgens mij om de bovenboei, of de benedenboei. Ja. En dat is dan toch wel weer nieuwsgierig. En ik denk dat het net meer zo heel lang wordt. Ja, je zegt hier wel dat de drie gebroeders nog een beetje heger leidt als de lege woorden. Ik denk dat het net zo heel lang wordt dat de lege woorden door de wind gaat, want je wil ook net een 4 zielen. Dus ik ben nieuwsgierig hoe dat aankomt. Sowieso nieuwsgierig. En misschien, ik weet het net zeker, het zou net een hele lange wedstrijd wezen. We zitten nu in de tweede cruiserak en dan geven we zo meteen we zien een Olympische baan. En als we dan weer bij de bovenboei binnen, dan geven we weer helemaal naar onder een fladder wien. Ja. Dus ik denk dat dan hebben ze in je route zielt. Misschien dat ze de finishen dan allemaal in lezen ziet. Ja. Ik weet het net zeker, maar dat zou samen kennen. Dat zou kennen voor de wien, maar ik denk even niet dat ze nog een keer omheen gaan. Oké. Want nou ja, daar koest ik nog wel eens gelijk. Ja, wat is nou? Wat is nou?
Nou, de bal is rond. Het kan vriezen en het kan dooien. Maar ik zou het mooi vinden dat ze een keer naar beneden gaan en nog een keer omheen gaan. Ja, tuurlijk. Dat zou top wezen vanzelf. Ja, als je nou de Gerrit de Vries, die ik om de boei, dus met de Wienke, die kwam ik heel bescheten om die beneden boei heen. Dus die had ik dacht van, ik wil net onder die skip lezen, ik ging door de wien en dan had ik de liek in. Want dan had de vrije wien en dan is hij zelf in de lead. En kan hij misschien nog wat plakjes pakken. Ja, de lege wagen is nog steeds net door de wien en die denkt dan, en waarschijnlijk is de tonnen dan nog net on. Ja, of hij kiest voor een beetje langer trot te zien, zodat er wat oer heeft op een boei, dat er wat gang erin kan met het schip. Want dat heeft het schip wel nodig. Het is een zwierschip en met het lichte waar is het denk ik belangrijk voor zo'n schip dat hij wel de gang erin houdt. Ja, maar hij kan gewoon draaien, want altijd draait luidt er ook bakboord. En dat doet er nou. En het draaigebroes luidt wel wat heger, maar ik denk dat hij daar helemaal geen les van heeft. En hij draait nou inderdaad voor de 3 gebroeders langs. De 3 gebroeders die draait ik had ik het goed zeg. Dus dan dat soebetje dat die de boeien onken en dat die het kakje wegen. Dan is de lege waden wat de 4 shield, maar op gang is het denk ik een heel eind komen wat dat betreft. En het is natuurlijk, ik zei wie kan ik nog wat skiften, dus hij pakt hem mooi op. En als ik heel eerlijk ben, denk ik dat ze eigenlijk wel wat te 4 shield binnen. Maar ja, maar zo'n licht koeltje, wat krijg ik zei. Het skip erin lid is ik heel belangrijk. Heel wichtig. Ja, de man die zielen altijd van de lege waden, altijd trainen, altijd op de rennen. Op Wages Jong, waar wij ook altijd trainen. Dan komen ze vaartje in. Elke wage is je dan te vinden in het seizoen. Nou, de lege waden die ik al heel lang in de IFK shield vanzelf. Dus bemanningslid Atsering de Leeuw die ik op een lege waden shield had. Zijn Heidring de Leeuw is eigenaar west nog van het scootje. En Atsering die bij ons op het skip zit op een Gerben Vermanen, die had ik volgens mij wel wat met de lege waden. Hij vertelt er wel eens over. En die zit ik mooi vinden dat hij nou hier op mijn eerste plekje leidt. Zeker. Dus je rekent dat de Trijge Broeders maaidrijd is, maar de lege waard die leidt er wat onder op dit moment. Ja, maar hij wordt kantje. Hij zal de boeien onkennen. En de skekel is daar weer onderdraaid, dus die, ik weet net, maar die zal de boei misschien niet onkennen. En als dat zo is, dan is de lege al wel echt een eind 4 troszield. Maar de verwisseling is, ik krijg weer Troddewien, hoe stuurboord. Nou op een boei aan. Nieuwsgierig om te zien hoe dat straks uitkomt bij de bovenboei weer. Ja, zeker weten. En de skip achterin. De Agenbaanstra met de Vrije Frisena. De Ilkje 2 met Gerrit Stienstra. De Vreunskip en de Hoop op zegen met Mark de Koer. Die heb ik al hier verkozen om nou hoe bakboord het veld uit te gaan. Toch een mooi koeltje, ziet ze. Ja, prachtig. Het is een prachtig windje. Het is geweldig, mooi lang wachten. Hè? Ik heb het idee dat de lege waden een beetje vallen liet. Volgens mij een knikje op de scoort. Ja, en dan krijgt er wat mee gang. Hou die vakken goed voor en race maar die bak. Want ze moeten les van hem hebben straks. Je ziet dat hij echt een beetje wel meer gang creëert nou. Ja, en dan is het spel van gang en hichten. Ja, dat bedoel ik maar, je wil eigenlijk zo hard mogelijk en zo heeg mogelijk. Alleen op het moment dat je wat oer hebt, dan wil je eigenlijk, dan moet je er weer tussenin zitten gaan. En als je er in walse kennis is, maar hier bij de 3 gebroeders, dan zou het mooi zijn dat hij op het laatst nog wat les van je krijgt.
En de verwisseling die hier hoe stuurboord straks aankomt. Ja, als ik het zou beschrijven, dan kon die daar wel eens een plakje pakken kennen, de verwisseling. Ja, als je de lege wal, die had er echt een knik op een scoort, nou. En die walst er echt doorheen nou. Tenminste, zo liep het. Ja, voor mij had ik al aardig les de drie gebroeders van de lege worden. Ja, zeker. Dat mat ik dan, dat kind, dan mat die les krijgen van de lege, dan mat de lege worden, heb ik narje, zeg maar. Liep het zelfs dat het vaak een lietsbietje inkomt. Ja, klopt precies. Die komt al wat in. Ja, je kunt het mooi zien. Prachtig shot op deze manier. Van wat je eigenlijk bedoelde te sissen. Correct. En dan is het gewoon weggewezen. Een beetje omheen dat er nog even extra les van die krijgt. Ja. Dat hij er net boven snijden kan. Ja, en je heel goed te zien dat de vak inkomt. De lege water, je houdt hem echt een opneukeleren, wat dat dan belangrijk. En dat doet ze goed. En dat doet ze goed. Zeker. Ze haalt de boeien wel, maar het les van hem. En ze bloeden mooi boven varen, hartstikke best. Dan ben je in de lead en dan heb je het aardige insnotje wat dat betreft. Nou, de verwisseling komt er aan en het lijkt het toch echt dat die twee plakjes pakt, hè? Want die heeft de vrijheid op kozen terug voet om een boeien voet te klappen. En het is nog even nou watje, maar op het trek en trace lijkt het toch wel redelijk gunstig voor ze. Ja, en nou krijgt ze toch wat les denk ik van Jelle los, want die draait het maar boven en die kan de boei niet aan. En dat doet de skekel ik wel handig, die wacht het net tot het laatste moment. Die gaat even wat jeder tot de winst, zodat ze echt weer even op bakboord op die boei aankomen. Want wanneer je tot het laatste moment wat je op een boei rekent, dan komen die skippen maar aan. En dan heb je weer de kans dat je er weer tussen draaien kunnen. Dus dan mooi erachterlangs is dit doen ze hartstikke goed. Ze draaien even wat jeder fut en dan kun je aan het bakboord weer rustig op die boei aan. Maar de verwisseling die heeft er nou wel les van. Ik denk dat hij wel mazzel heeft dat het net zo'n heel eind meer is. Nou, we zien dat de lege water fut op een boei guide is. En ja, ik denk dat ze hun, die wil gelijk zijn positie opeisen nevens de drie broeders. Ze hadden hier een liet gatje slaan, maar de nummer 3 jelle los. Dus deze beide man zult wel uitvechten in, denk ik, ziet ze. Ja, zeker. Ja, je weet het natuurlijk nooit hoe het komt. Maar dat denk ik wel. En ja, de verwisseling, ja, die pakt toch twee plakjes in dit kruisradje. En dan hebben ze dat goed zien. Wat dat betreft, door de vrije wien op de zieken. Dus dat hebben ze goed in. En die sluit achter de skekel aan. Nou, het gatje is wat gelijk bleun, hè? Nevens niet ziet ze. Het is een spannende wedstrijd. Klopt. En dan en leuk. Ik vind het leuk om te zien. Ja, leuke wedstrijd op deze manier. Ja, en ik vind dat Walter van de Vecht van de leger wel dan ik goed gebruik maken had van zijn skip. Dat je dan ik weet, zo'n skip dat de meegang op gang varen en vooral met dit waren. En dan had hij die boei misschien wat toezield. Maar dan had hij dacht van, ja, ik heb een skip waar ik eigenlijk gang maar varen met dit lichte koeltje wil ik toch zien al wat gang in het skip houden en dan had hij dat goed in. En ja, dat is een teken dat je weet wat voor skip je zelf te maken hebt, denk ik. Nou, de Galle Madame die is achter de verwisseling als vijfde om de bovenboei komen. En de westenwind is nummer 6. Nou, daar komen we straks nog wat bakbootskippen en stuurbootskippen die komen zo meteen bij elkaar hoor. Dat wordt ik allemaal even nieuwsgierig. Ja, denk ik. Ja, en uit en tussen is de les in het rijtje bakboord. Ja, klopt. En ja, er zit tussen de jonge Jan en de eenvoud zit nog een gatje. Dus misschien dat er dan wat skippen tussen kunnen, maar ja, het is te hopen voor die man van uit en tussen dat ze wat ontsluiting houden kunnen. Nou, de Gaal nam keurig als vijfde, hartstikke mooi. Ik voor die man, want die hebben, wat ik al zei, even het succes gewoon nodig, denk ik. Nou, ze komen uit de C-klasse. Ja, en daar wil ik gewoon net weer heen, hier en daar, hè. Dus je wil er vooruit. Dus dan is het in ieder geval mooi dat ze zich handhaven, natuurlijk. Dat geldt natuurlijk voor iedereen.
Maar als je de C-klasse komt, dan word je gewoon, ik denk mij heel graag daar blijven. Maar in de B-klasse. In de B-klasse komen, dan word je daar heel graag blijven vanuit de C. Dat is een duidelijk verhaal. Ja, zeker weten. Ja. Want je wil vooruit. Jonge Jan komt hier als 8e om de bovenste boei. Achter de westenwind aan. Ja, en je ziet die skippen die hier op stuurboot aankomen. En die skippen die voor de wien ik op stuurboot varen, die moeten dan wel onderkant wezen of ze met de maaien meegaan. Dat wil je absoluut niet. Dus ja, goed omdenken, goed opletten wat je moet als voor de wien skip je goed opletten wat die andere skippen meekomen en wat er gebeurt. Zeker. Want voordat je het weet, dan zit je weer in een mangel wat dat betreft. Nou ja, en hier komt de eenvoud met Remy de Boer en de Uten thuis. Is niet aan het zien, maar Luc Elzinga komt hier om de bovenboei. Ja, nou lijkt het wel goed te doen, die bovenboei mooi onder helje. Mooi gang. Mooi gang en dan en eigenlijk moet je dan nou al als gijp wezen, dat is het allermooist. En die gaat die. Maar dit is netjes. Dit is prima, ja. Dus je hebt het moment dat je te dicht op die boeien komt onder de wien en je gaat dan zeg maar de draai inzetten en het verder wien raakt, dat zie je nou ook mooi bij de Uten thuis. Dan laat je heel volle meters lezen. Je laat er dan gewoon 20, 30, 40, soms wel 50, misschien wel 60 meter lezen. En als je dat elke boeierronding doet, dan is het op het eind van de rit 300 meter. Ja, en dat wil je net. Ja, we zien helemaal op bij de kop van het veld, maar de lege water dat die van stuurboot naar bakboot gijpt is correct. Ja, en dat is het denk ik om in die windbaan te bloeien. Zeker. Dan hebben ze daar wat zoen en mooi uitkruisen de boel. En dat doen ze goed. De man van de Trijge Broeders door hetzelfde. Die gijp ik voort en het hele zwikje daarvoor de skekel doet het nou ik. Ja, dat is mooi om te zien, Harman. Zeker. Dat ze dat doen. Echt wel nieuwsgierig straks. Ja. Nog een leuke onderwijsrakje, volgens mij, ziet ze. Ja. En dan denk ik toch wel dat we de finish erin lezen, hè, bij de bovenste boei. Ja. Ja, ze willen ook beginnen om kwartier 4 met de Litsa en de A. Ja, dat zal net, het is al jouw 4 best, dus dat zal een hele tour worden. Het zal iets letter worden. Maar goed, we hebben het hier nog even tot 4 van 6 en sowieso. Nou ja, en het windje wat er nou is, het bloed er wel steen. Wij dwarpen toch 4 plakjes, of ja, 2 plakjes pak, dit onderwijsrakje. Moest van de meesten die wat letter inschakelen, die moest aan het begin van de wedstrijd bij de eerste cruiserak, bij de bovenste boei, hier die bakboot-stuurboot situatie, waar toch hij een rondje draaien moest. Ja, goed, toen kwam er helemaal achterom te lezen. Zit een betreien, man zit een betreien in het klassement, zit er goed bij. Dus ja, dat wie wil even een domper, en zeker hier op thuiswetter. Maar starig onhelje ze weer wat op. Dus dat is prima. We zullen nogmaals de jonge Jan. De jonge Jan die op het zandenplakje zit, die consolideert dat wat. En
ja, de uit en thuis op een jochende plakje, dat met toch de 2 koppen in, dus die zit ik wat meer in de midden als een jochen. Nou goed. En op jouw wedstrijden, wat we niet eens al zijn, mooie de minste pot, mooie oude loeken, de minste wedstrijd, mooie oude loeken. Dus nou ja, dan kiezen die in elk geval oude loeken, maar ja goed. Dat van u gerne dat het bloed wat het nou is? Zeker, inderdaad ja. Dat zou het goed. Soms moet je gewoon een keer zien aan wat je zegt, hè? Zeker, prachtig gezicht. Helemaal mooi. Helemaal op de achtergrond zien we dat de liefst eigenlijk het aanskip zich heel wat kleermaatje voor de start samen team. Ja. De dageraad helemaal achterin ziet ze. Man van de Gasmer die ik er enorm vol van door. Ja, dat is toch jammer. Ik zie er niet zo heel best voor. Dat gingen ze graag hoor, jongen, nevens mij. Dan hebben we de lege woorden, die zullen aanst wel grijpen naar stuurboord om de benedenboei te ronden. En ik ken de fakkeloer er mooi in lei uit, zodat we het nemen. In lei, de benedenkant van het schip. En dan geven we eens even zien. En dan geven we zien hoe hij er omheen komt. Ik was wichtig nou dat hij een goede boeironding had. Dat hij zich daar net verkatsen liet. De druk zit er wel wat op vanzelf. En ja, dus wat moet je doen? Je rond te pakken, je rond te nemen. Je komt een bijzondere fotograaf binnen die wou dat hier alles om zo wat. Maar goed, in de naam van Martin de Jong. We nemen ik wat paparazzi, maar goed, het is een hele beste Martin. Dit is leuk, dit is een mooi shot. Even zien hoe dit komt. We zien dat de skeerklik weer dicht op uw maten van de Drijge Broeders zitten. Dat is wel leuk om te zien. De lege water stuurt al wat naar beneden om die onderboei goed te onderheljen. En dan is het wel een kwestie zometeen van rustig om het spul onloeken. Dan ben ik wel heel benieuwd hoe dat liekt bij die onderboei. Kijk. Shit, daar weer weg. Starig om het spul om. Het liep het goed again. Je zit rustig aan boord in het scoortje. Wat Harmen Krekkek al zei, dat het gewoon hartstikke belangrijk is om de boel in balans te houden wat dat betreft. Want als je de boel in onbalans loeken, dan heb je gewoon een probleem. En alle snelheid wil je meenemen in het kruisrak in. Zo is het. Er komt dus met de Drijge Broeders omheen. Ja, een plakje mooi verdedigd kent. Ten opzichte van de skekel. Ik had het idee dat
dat de legerwaarden toch wat uitroen is, ja, in het Vaderwiense raak. Ja, zeker. Die hebben een mooi rakje ziel in mijn beleving. En die hebben een prachtig mooi rakje ziel in mijn beleving. En die moeten nou gewoon consolideren. Want we weten het dan net 100% zeker, maar het kan wezen dat ze de finish eraan ingooien, maar het kan ik wezen dat het net gebeurt. Maar als dat gebeurt, kiezen ze nou mooi verdedigend zielen. De skekel die nou om een boei heen gaat. In lijn met de 3 gebroeders. Nieuwsgierig om te zien dat ze die hechte houden kennen. De 3 gebroeders is wat Harmen kreeg. Ik was wel echt een skipje voor dit waar, dus ik ben benieuwd. De verwisseling hier, die kreeg hier de cruiserak een prachtige bakboordslag ingang. Ja. En die echte vrijheid koos. Ik denk net dat hij dat nou dan gaat. Ik denk dat hij nou even een watje gaat wat de rest achter hem doet. Maar hartstikke keurig netjes dingen. Ja, en we zeggen echt dat de leger worden echt een mooi godje slaan dat jaar. En dat doen ze hartstikke goed. Want nogmaals, ze hebben even, ze ziet nemen wat aan de verkeerde kant van het verhaal, maar nou toch, Joert doet het hartstikke best en als ze dit mooi vers hadden kunnen, het zou toch echt een boppenslag voor ze wezen. Zeker. Nou, ze rennen wat uit, dus het lijkt het goed te gaan wat dat betreft. Hier hebben we de Galmdam, de Amsterdammers, die hier om een beneden boeit in. Als je dat beeld even nu valt, daar is het weer gelukkig. Ja, en daarachter komt dan de westenwind. En daarachter zit weer een clubje die echt tegen bij elkaar zit. En, ja, en het is te hopen dat die elkaar de rondte wat gunnen. Ja, je zegt ik de A en de Leeds A-klasse om die zich een maatje voor hun potje, voor hun wedstrijd. En uit en thuis zien we links in beeld, of rechts in beeld, zeggen we die. Als je nou even goed zien, ja, maar de eenvoud is het dus natuurlijk wel zo dat hij nou Wolder om te pakken en Wols is maar straks om die boei proberen om heger boven die eenvoud te komen. Want ik denk dat zien die wel gewoon sterker binnen, dat ze daar toch wel wat meer nog wat vooruit komen kunnen wat dat betreft. Nou, je vat de lege water het beeld weer in. Prachtig mooi op kop. Prachtig mooi de gang erin. Nou, zijn we zien hoe deze boeironding gaat Harmen. Ja, je gaat te lege water, jongen. Ze hadden gang erin, je ziet ze. Superman. Ja, fantastisch. Ik zie dat de Galmdam moet bakboord voordraait. Op je trek en trace sheet nou. En ja, ben benieuwd. Zie ik toch de aanvalling. Of weer dat de jonge Jan? De jonge Jan, ik ben niet de war. Nou, dat kan gebeuren. Kan gebeuren. Ik
probeert toch op deze manier net erachterom te varen, maar de onval te kiezen, nou ja, daar heb ik gelijk in. Ja, nou ja, dat heeft het skipper ik voor hem aan te vallen. weten. En dan mooie dat ik dan, denk ik. En inderdaad, wat achter elkaar rond zien blowen op deze manier, dan kom je er echt net voorbij. Ja, of je moet echt al de macht hebben, mooi volle hegen te kennen als degene voor je. Maar als je maar krijgt als wat, als je maar beter de vrije wien op ziekje krijgt, als wat de verwisseling krijgt die je, dat levert hem gewoon 2 plakjes op. En dat is toch wat je wil vooruit. Vooruit met de geit. Vooruit met de geit. Zo is het. Nou, dat is dus Jean-Michel. De liedse A die zich kleermaakt. En dit is ja, daar is de C-klasse er net bij, helaas. Maar dit is dus wat IFK Scooterziel is. Dik 60 skippen op het water. 74% van de hele vloot zien we hier nou in het beeld. Dat is toch Ongelooflijk. geweldig. Dat is prachtig mooi. Ja. Ja, wat dat betreft is deze hele dag wacht je het meer als burg. Ja, klopt. En de lege woorden, als we nou Wiels Weiter hebben, als wij nou regen, die is nou terug te wien. Weer op naar de boei, op bakboord. Ja, en de skeerkel, die achter de Treiger Broeders on zit, die zie ik op het droombeeld en ik, dat die nou door de wien draait is. Die kennen maar de 3 gebroeders die nou ik get. Ja. Ja, ik denk echt dat is om echt te verdedigen op de skeerkel. Want die zie misschien ik wel van, hey, die lege woorden, die is vet. Ik ben wel even benieuwd hoe die treien erbij zitten. Ik heb misschien dat we die in een shot krijgen. Dat zou helemaal top wezen. Want het is een leuke vecht tussen die drie skippen. Ja, Jim is dus even schön hier. Het is zo mooi schön dat. En daar liggen we aan, die laat echt nog wel een heel stuk heen. Ja, klopt. Dat is weer. En het is alleen nog even een oudertje, want ik denk de skeerkel die ken die boei sowieso net onder 3 gebroeders, dat zit er wat om. Maar dan krijgen we eigenlijk weer dezelfde situatie als in het vorige cruiseraak. Het lege woorden let hem wat erin en die rent er dan wat doorheen. Maar ik denk dat de lege woorden de boei aanken en de 3 gebroeders krijgt nog net. Ja, nou krijgen ze mooi in beeld, de lege woorden, hier ik werk. Ja, dit is toch een prachtig shot, dat vind ik echt geweldig. We hier van de week al even een scootje porno, maar dit vind ik scootje porno, Armen. Ja, dit vind ik echt zo mooi om te zien. Ja, prachtig. Leuk, ja, echt mooi. Ja, en die verwisseling, die gaat nou, en die is natuurlijk net mooi eruit, want daar zit hij in de smarige wien. Maar eigenlijk gaat die, ik weer in de aanval, omdat die, zeker, omdat die in principe net in het verhaal maar gaat. En straks weer heger als een jongere man komt te lezen. En is het aanzien hoe bijvoorbeeld bij Gelijks de skeerkel vooral, denk ik, hoe die uitkomt bij de verwisseling straks bij de bovenboei. Echt wel benieuwd, ja, want die mat nog een keer extra draaien. Ja. Ja, dat hoeft de verwisseling net. Die is gelijk om de boei, dus nou, hoe stuurboord maakt hij de hele klap houden naar de boeita. En naar de boppenboeita. Dus je moet nog een extra klapke maatje. En de verwisseling hoe dus, ja, hoe maar één klapje naar de maatje. Dus ja, misschien dat er hem straks iets keren hebt, maar dat is even een oude watje nog. Samen met die. Vertekent misschien ook wel wat vanzelfs. Dus hier hebben we de verwisseling ziet ik echt nog wel een handje verder terug als de lege woorden. Ja, ik heb het idee dat er een beetje uitvalt. Ik weet het net zeker, maar ja, het idee heb ik.
En dan hebben we de westenwind straks. Dat die wat skraler wordt. Dat die een beetje skraler wordt. En dat er weer wat meer van voren komt. Ja. Zoeken, en dan hebben we de westenwind die ik eigenlijk redelijk gauw, maar hoe bakboord voetgang is, die komt aan een stuurboot een lange klap naar de bovenboei. Eigenlijk hetzelfde wat de verwisseling krijgt die. Ik ben benieuwd hoe dat straks uitkomt. Want die liep het wel weer vrij redelijk goed. Ja, de verwisseling is nou ik draait. Ja. En nou op naar de bovenboei. Ja, het vertekent zo, hè. Het vertekent zo. En ik denk dat je hier goed zien kan dat er verschillende wienstrookjes binnen. Want je ziet echt dat de drie gebroeders met Egert van der Hoef, dat die toch wel echt wat meer gang heeft als bijvoorbeeld bij Gelies de Skekel. Ja, ik heb het idee dat de lege water hem nou wat beter oppakt. En stel je voor, hij kan die boei hellen, dan slaat er echt een godje. Dan slaat hij echt een god en een heel mooi godje. Ik finish haar samen met die, daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Ik zie je dan net een... En ook is het mooi zien, hè? Hij kan hem correct wat hoger oppakken, maar dat is juist ik dat de treige broeders ik aardig het ja, het betekent al je samen. Het betekent misschien wat, maar hij heeft hem wel lekker en dat is wel zo. Klopt. Hij rent er een beetje onderuit. De finish luidt erin. En de finish luidt erin. Ja, als je nou keer wat mooi zien. Kende hem heel in de lege water. Hij zit echt op de boei, zeg maar. Dus als er nog even een mooie rommelvlaag krijgt, dus als er een beetje heel wien in komt nog, een mooie rommelvlaag, dan kennen de boeien mooi om en dan winter je gewoon de pad zitten. Dat is toch helemaal geweldig. Ja, dat klopt wat zei. Alleen het is wel zo. Ik denk dat hij nou aan het kniepen is naar de boei daar en ik denk dat hij hem echt erin let met, want dan is hij nog in Harders gaan, want hij dus je is toch echt dat die drie gebroeders de wol wat onderuit rent. Maar dan maar een beetje onder de boei en dan maar een keer hoe staag. Maar hij is in Harders hand, dus ik zoek hem wat erin letten. Maar ja, ik denk wel dat er hem helpt. Hij kan hem nooit meer rissen, jong. Hij kan hem nooit meer rissen. Hij kan hem nooit meer rissen. Dit is hartstikke mooi voor die man. Echt onder in het klassement, stier onderom. En je nou deze overwinning pakken. Nou, ik denk dat die man helemaal uit een plaatje in. De meesten dat zoek ik wat van. De treige broeders van de Gediek op een hele mooie tweede plek. Die man die nou ik reed. Die man die ben nou ik, Master Shin. Het vakje mooi los. Het is ook mooi Shin, de rust aan boord die ze hebben. Het vat ik mooi als je gewoon op kop lezen. Ja, super dingen, super dingen. Super dingen, hartstikke mooi. Vanuit de stad was je al prachtig mooi bij de Pinfut, prachtig mooi onderin. Even naar het achterdek daar, want dit is helemaal geweldig natuurlijk. Even naar het achterdek en daar is denk ik machine. Super overwinning, super overwinning. Hartstikke mooi dingen, fantastisch, onderop de line. Wegwien ze, stuurboot uit het boekje voor alles deel. En ze hebben ze nooit weer jongen. Ze zijn rustig bleun. Hebben het goed dingen, de boeirondingen goed. Goed van de wien ook cruisen. Dik verzinnen. Helemaal top. Nou komt... hier zien we dan ik de drie gebroeders. En de drie gebroeders, idem dito, ja, die hebben het hartstikke best dingen. Ze hebben... Ja, ze binnen eigenlijk gewoon achter de lege waard non-shield en het wie misschien wat het beste dwang kon. De lege waard die het echt, denk ik echt goed gebruik maken voor het schip wat ze hebben. Toch echt wel wat op gang te varen en ja, dat is gewoon hartstikke mooi dat ze helle hebben. Dus hier ik het achterdek van de drie gebroeders. Die zal ik blij wezen, maar het tweede plakje. Ja, we jaren al wat klappen op de roof. En dat is toch hartstikke mooi voor deze man, want ze doet er ik een hoop voor. En ze vier in het klassement en hun concurrenten daarboven, ja, daar rennen ze wel wat in ziet. Dus dat maakt het spannend. Dat rennen ze wel wat in en dat is mooi voor de competitie. En ik voor u, want dan hebben wij wat spannende wedstrijden om te zien straks. Zeker. En nou ja,
dan hebben we als nummer 3 staat het nou liek het de skekel die er komt. Nou ja, ik heb een prima pad. Helemaal best. Prima pad. En ja, als je dit komt de verwisseling in beeld, maar bovenin, maar die kan het net rissen. Die kan hem net rissen, nee. En dat krijgt een beetje wat minder, zat is je. Maar toch ik de verwisseling hartstikke knap, ja, want die bent toch van 6 naar een 4e plakje ziet, maar het slagje met 12 kruisrak. Dus je zult er ik wel blij mee wezen. Dat denk ik, ja. Dat denk ik. Dat denk ik. Ja. En nou ja, en we beginnen. En je ziet de skekel nog. Nou, we gaan nou naar Maaike. Hartstikke mooi, jongens. Prachtige wedstrijd, jongen. Bedankt voor het zien. En nou, een heel soort succes en plezier met de Litsa en A-klasse. De groeten. Scootje de lege woorden, mooi skipper Walter van der Vecht wint Hewitt de B-klasse. Het verslag kwam van Harmen en Sietse Brouwer. Ik hoop dat je ervan genoten hebben. Wij in elk geval vol. Sjoerd Hofland, bij wie een mooi commentaar. Ja, wie prachtig. Ja, maar laten we het vooral even over de zielerij hebben. Walter van der Vecht wint Hewitt hier bij Ichtenbregen. Verrassende winnaar? Ja, dat denk ik wel. Ja, zoals Harmen en Sietse ook al zijn, dat je laatste steen in het algemeen klassement, dan komt daar win ik dan wel een beetje als een verrassing. Ja, want komen ze gewoon wij goed mee? Of is het ik voor hun wel echt een uitzondering? Ja, ik denk dat ze zullen net altijd op de laatste plak zielen, maar een wedstrijd winnen, dat is wel even van de hoorcategorie. Ja, wat dienen ze goed, Hewitt? Ja, vanuit de start wel. Ze zitten helemaal onderin links bij de pin. En de start wie goed, wie een mooie gang over de line heen. En ja, ze kon vrij makkelijk onder het hele treintje wat boven hun zit, boven hun line uitkomen. En vrij hoe star. En ja, vanaf dat moment is eigenlijk alles goed gediend en onbedriegen naar de overwinning. Ja, inderdaad. Alleen maar vooropline. De enige die het misschien wat dichterbij kwam, wie de 3 gebroeders. Dat ziet wie dat nog een beetje spant of wie het eigenlijk wel duidelijk? Ja, nou ja, in de regel ziet hij wat meer mooi voorheen. Dus dan hier misschien wat meer initiatief nemen moeten in het kiezen van de onval in plaats van ja, beziek op snel hier voorbij te komen. Want ja, dat wil ik gewoon net. Nee. Minder oren spannende situaties in deze wedstrijd? Ja, natuurlijk de pikken bij een onderboei. Zoals Harmen ziet zeker beneden, dan vallen er best wel gaten bij zijn onderboei waar sommige oren misschien indoeken kennen. En ja, daar heb je wat in nog af en toe. Dus er zit nog wel wat wisseling in, gelukkig. Ja, zeker. Ja. We beginnen dadelijk naar de A, de Grutte A en de Lietse A. Johan van der Meulen die vertelt het correct ik al een beetje. Maar voor degenen die het nou nog invliegen, wat is de baan die er dadelijk zien komt? We varen als een inner- en autoloopbaan. Wat er eigenlijk op deel komt dat we 2 keer een gatebaan varen. Alleen er dan naast elkaar. Dus we starten eerst met de A-klasse. Die gaan dan 1 keer omheen. En dan met een hele winsrak ja, naar de autoloop zat ze dat nemen. En dat is eigenlijk gewoon een op- en delbaan. Maar dan aan de linkerkant van de stad. Daarna staat de Lietse A en die vaart een gatebaan onder ja, de innerloop. Dus rug voor het stadskip. Nou, ik ben benijd als ik zo'n mooi constant winstje hoor als de B-klasse krijgt hier. Wat binnen de voorzissingen? Nou, ze passen weer echt wel, denk ik, een beetje een piek qua wiensterkte. Hij waait op zich nou ook nog wel lekker trouw, maar volle meer als wat voor zijn passioen hoeven we net te verrassen. Nee, maar wel een eerlijke wedstrijd kunnen dat zield worden. Ja, zeker. Zoals nou binnen omstandigheden nog goed genoeg om varen te kennen. Ja, waar moeten we dadelijk op het egen horen? Nou ja, ik denk sowieso de sterke Jerke vanzelfs. Jester Margetjes er echt wel indruk maken. Dus dat ben wel, denk ik, even de 2 die we het meeste in de gaten houden moeten. Ja, heeft er nog een bepaalde mooie scootje die het dadelijk zielen zal? Ja, natuurlijk het 2 hier op een strieber zielt, hè, dus dan let je daar automatisch wat meer op. Die dienen het juist er aardig goed. Kunnen ze dit waar goed bijhouden? Ja, dat denk ik wel op zich. Juster wie net heel volle meer wie als Joert. Dus ja, ik denk wel lieke kansen als Juster. Nou, hartstikke mooi. We wachten het al hoe ze dadelijk zielen zullen. De
Grutte A en de Lietse A dus. Komt het vaak voor trouwens, dat ze tegelijk zielen moeten? Ja, volgens mij heeft het vorig direct hand op Staren. Ik weet net of dat precies in dezelfde klasse tegelijk wien, maar dit model is er wel vaker gebruikt. Ja, want ze zielen eigenlijk altijd 4 klassen achter elkaar. Dat heeft altijd al zo west of heeft ze vroeger ook nog wel maar elkaar zield? Ja, volgens mij, maar zo goed ken ik de historie van de IFKS ik net. Volgens mij hebben ze vroeger wel C- en B-klasse te jaren. Ik heb in stadhand, heb ik me vertellen laten. Ja. En zoals ik al zei, dit is ook wel eens vaker gebeurd, maar ja, het gebeurt net heel vaak. Nee, nou, ik denk dat het een heel mooi spektakel wordt. Een heel soort scootjes op het wetten, dus het is ook een heel mooi gezicht. Dus de meesten die hebben weer prachtige beelden dadelijk van de Grutte A en de Lietse A hier op het Tjoekemar. En het commentaar komt dadelijk van Jens en Jaap Jongsma.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl.
Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, goeie eind van de middag, beste mensen. Nou, je denkt, goh, wij hebben er al een hele dag op zitten, het is hartstikke leer. Dat is net het geval. We krijgen dan een prachtig mooi toetje met zowel de A-Grut als de A-Lieds. Aasten in één baan, dat gaan we aasten nog even een tallegje. Omdat de dag er al eventjes een eindje onderwijs is, hebben ze dit besloten bij mij voor alle duidelijkheid tot 6 uur starten. Dus als wij eerst nog 3 algehele vals starten, dan koert ik hem wat spannend worden. Maar dan gaan we in eerste instantie net vanuit. Naast mij zit Jaap weer. En de stem, dankjewel Jens. De stem die hem kreeg, dat is Jens Jongsma. Samen zullen wij proberen om hem een onvergetelijke eind van de middag te bezorgen, begin van de jong. Zo mij wat hard voor zeggen. Ja. Bordje op sloot, krijgt ja, zo is het. En we hebben iets unieks. We hebben straks 2 klassen in de baan, Jens. Ja, we varen baan Fjouwer aasten. Baan Fjouwer is de inner autoloopbaan. Dat wil zeggen, we krijgen aasten eerst de Grutte A, al wij goed geïnformeerd binnen, van start. De Grutte A gaat om de bovenboei, dus opkruisend naar de bovenboei daar. Die zal dan om boei in gaan. Gaan dan een heel wien stuk varen op wij naar de linkerbaan. En dat zie je maar in beeld. Ik kan wel eventjes zien. Omboei 2 en die komen dan in de linkerkant van de baan te varen. De autoloop. Daarna start de A-lieds. En die bloeit op het innerloop gedeelte varen. En dat wil zeggen die bloeien aan de rechterkant van de baan varen. Dus wij waren 2 klasses. Dat spreidt zich wel. Dat vaart echt net alle keer om elkaar heen haasten. Maar mocht je hem denken, god, wat ben er een hoop schietschippen, maar dat klopt. Om het misschien nog iets visueel te maken, je teken je een rughoekje en in de 2 ruchter kruispunten daar gaat de Lietse A aan varen en in de linker kruispunten van boven naar beneden, daar ziet de A-Grut zijn wedstrijd. Dus het is in een rughoek, maar dan een rechterkant de Lietse A en aan de linkerkant de Grutte A. Oftewel een mooie eind van de dag. We zien dat het windje, we gaan hier maar even een raampje zetten. Het windje komt er dan wel van terug, maar is ik weer net zo volle als dat het zo krek geweest is. Als wij op een beelden jongen. Dus wij hopen natuurlijk, samen met Jem Alm, dat we er nog wel een geldige en mooie en eerlijke pad uitslepen kennen. Maar dat gaan we afwachten. Ik wil allereerst nog even mijn grote vrienden Harmen en Sietse, ik namens Sjoerd bedanken. Terwijl wij het 4 minuten zijn omheen gaan joggen voor uw prachtige aanbeveling en datingtips. De telefoon stroomt oer, vooral bij Sjoerd, want
Die is wat minder moeilijk, Jerk. Maar het is jongens, geweldig dat je hem samen met mij denkt. Dat wordt enorm waardeerd. Goed, tot zover dit gedeelte. We gaan terug naar het serieuze gedeelte. Ja. We zitten in de laatste 4 minuten, 4 hele minuut tot de start van de A-grut. Op de A-klasse heet het eigenlijk, hè. En die maakt zo langzaam klaar voor de positionering van de start. Wel uit de beste kant. Is rak is even belangrijk. Hoe leidt de winnaar in? Dat heeft ze waarschijnlijk wel wat besjoen. Hoewel dat ik wel wat verhoord. Ja, we zorgen dat het wien, ja, die droeg het ik weer een hele beetje op. Hè? Dus wij hopen wel dat het zielbaar waar bloeit. En op dit moment komt de I-vlag erin. Dat houdt in dat beter betiert. Dan moet je buitenom. En de vlagjes hier in beeld, zoals ik, het wappert net heel royaal meer. Hè? Dus dit is, het is wat te hopen dat het windje een beetje steen bloeit. Maar goed, we gaan het zien. En aan de andere kant is het heel simpel. Het comité en iedereen daaromheen heeft er alles aan die nummer uit de persen wat erin zit. Dus wij hopen dat het vooral nog wat worden gaat. Maar aan de andere kant is ik niemand wat te verbieden als het net slagen. Want zij keuren de kans nou wachten. De B-klasse het dat de wien zoals zo speelt naar het westen draait is een prachtige padshield. Daarin zeggen we dat onder op Berlijn de startlei voor de lege woorden. Ja. Dat is natuurlijk nog wel even nieuwsgierig om te zien als dat in dit geval weer een positieve indruk heeft. En misschien degene die nou starten met een derk wel even een sjoen. Kan ik me zo voorstellen. Dat zit er wel in, hè, want ze letten natuurlijk al wel een beetje op kunnen. Je hebt een lange midje, dus je zorgt even wat om je heen. En ja, wat Harmen en Siet ze krijgen ook al zijn, ze krijgen een prachtig, bijzonder mooi schouwspel dat je 74% van alle deelnemers op het wetter gingen. En we zorgen in dit shot ik al, hè, dat je zo de Lietse aarde wat tussen terug op de achtergrond. En op de voorgrond zie je de A-klasses die toch langzaam in de laatste minuten komen. En dan is het wel duidelijk, je kent duidelijk zien het verschil tussen de Lietse A en de Grutteselm. Dus daarin ontstaat haast net heel veel verwarring, maar dat is echt wel duidelijk zichtbaar. De Lietse de skipjes op de achtergrond, die moeten dus nog even wachten voordat ze los kennen. We zien hier onder in beeld de oranje boei. Dat is de pin, de startboei, het viers bij het skipwij. En de oranje startboei leidt bij het skip. Hier helemaal mooi in beeld gebracht. Helemaal links hebben we het startskip. Daar leidt een tonne. En helemaal rechts in beeld leidt een andere tonne. Dat is de line waar wij Joert met de meidje nemen. En voor nog even de toevoeging. Voor de duidelijkheid, beide klassen starten op dezelfde startlijn waar we nu in beeld hebben. Ja. Vandaar dat ik de Lietse A-klasse op de achtergrond, die willen de Grutte A net hinderen. Maar we starten op hetzelfde plek voor beide klassen. We zitten in de laatste minuut. Ja, dus die Lietse A, en dat zie ik weer even hoe groot die groep is. Hè, want dat is mij, ik geloof ik mijn holle jongetje skippen, is dat wel bijzonder om te benemen hoe groot die klasse is. Dus het is leuk dat we zien dit shot ik beide in beeld hebben. En dan zie je inderdaad hoe groot de velden binnen. We leven bijna daar naar de laatste minuut. En de ik denk ja, een paar seconden dat het geval is. En daar is de I-vlag weer naar beneden. Dan hebben we nog 1 minuut. En in die 1 minuut zien we onder dat het wel redelijk op elkaar druwt. Hij ligt ik onderin te lezen. Zeker. Daar is het ik druk. Dus dat is het druk. Maar daar is het ik al ik zoek de een mooi sjoer in. We zoeken de ton eigenlijk al net iets meer onder de pinnen en het net. Dus de moet in elk geval waarschijnlijk aanstaan. Al die hilder is met het een paar buitenom. Maar we zullen het rustig houden bij de laatste 20 seconden. Jonge Jasper leidt helemaal bij het skip. Op zich net de juiste positie in mijn eigen. Maar als ze vrij fut kennen, is ik wat wurg. Maar we zullen houden watje. En die vlag voor de duidelijkheid binnen 1 minuut. Als je dan over de line binnen, dan moet je dus buiten de startboeien om waarom. Je mag dus net in waarom vallen, hoe de startline heen. Dan moet je helemaal eromheen. Dan ben ik benijd dat zullen het waarschijnlijk een algehele valse start worden. 100%. Kan ik mij zo zeer goed voorstellen.
of het wordt een individuele. Ik heb dat ik in beeld krijg op het schip. Dat is wel even wichtig voor de... Ja, individueel vals. Individueel, dat is interessant. Nummer Jochen en nummer Sean, zeggen wij. Nu moet ik zeggen dat ik hier net een compleet boekwerk bij me heb van wie dat binnen. Trekje, Jochen en Sean. Daar, we hebben even naar je Sietje, moment. Maar dan ben we dus in ieder geval mijn individuele valse start ben we fut. Degene die dus te betierd binnen, dat ben die treien die ze vonden, die moeten dus buiten om waarom. Nou, dat is met dit winstje, al eerder aan refereert door Harmen ik. Maar dit winstje word je dat net. Het is een eind om. Dat is één. En ten tweede moet je de gang in het schip houden. En dan, dan is het net heel relaxed dat je daar nog een draaiing en een gijp en de hele soort is nog opnieuw bij hem moeten. Dus we gaan wel even zien wat het betekent onderin. We zien hier dat er Derek echt wel lijkt. We zien dat de ST mooi omfut is. En daaronder de ST, daar zit ik nog in, die lijkt het iets minder fut te wijzen. Maar het onderste clubje is wel het beste fut. En dat zien we schrik natuurlijk bij de lege waarden in de B-klasse ik. Dus dat is belangrijk om te vermelden. Terwijl we zeggen dat onder de ST ik nog uiteindelijk toch de keuze maakt om waarom te gaan. Nogmaals, de nummers zijn bij u in volgorde net bekend wie dat binnen. Maar dat game versie hebben er binnen al een aantal waarom geweest. Waaronder had ik het zo zien kennen, Dwarp Jester Mar. Dus die als tweede in het klassement, die wil even een lastig iets te goed te meidje. We zien je de Emanuel onderin. Lijkt ik goed voor te wijzen. De Raderhoek. Dit is ik wel een winstje voor de Raderhoek. Mooi skipje met deze wien. En je ziet een Friendship aan de rechterkant. Helemaal een vrije koers kiezen. De Marine. Rugs in beeld bovenin. Daar zie je het eilandje. Daar kan de wien ik nou wel eens wat loeken. Dat er aast hoe stuurboot goed fut komt. Maar, ik heb inmiddels even informatie, Jens. De individuele te vroeg start is de Grutte Pier, de ST, Wietse Heerskop en Arjen de Jong. Die fjouwer wint de betiert. Die moeten de buiten om. Zijn we dat de ST goed fut weer, maar dat is dan die zo weer achter in beeld samen met de Grutte Pier ik al weer waarom gaan. We zullen de Go ik al waarom gaan. En dan is even zien, we hebben hier dus Herro Riemster, maar de Emanuel, die liep het hartstikke mooi voor te wijzen. Kijk je erin? Ja. Vakje mooi vol. Dus die hebben het mooi en die liep hier ik door de wind te gaan. Dus die gaan dus bezieken om daar uw stuurboord voor de hele kak langs te komen. En dan heb je fut, nou dat heb ik bij de lege waarden niks doen. Dan heb je de vrijheid ik. Dus het zou mooi wijzen dat hij daar van langs komen kennen. Dus je er nog wel dat de sterke Jerke daar aankomt, maar die draait ik al. Die draait dus daar heb ik geen last van. Dus die ben je vrij om te gaan. Dus je de makkemers achter de Emanuel aankomen. Hoe bakboord nog, die zal nog iets verder gaan, verwacht je wij. En dan heb je de vrije koers. En dat is voor de jongens uit Grauw, tevens debutant, is dat een mooie ontwikkeling. Ja, en die hebben al een mooie opklimmende reeks. Hè, die zielen elke dag wat beter. En ze jongen in de krant al aan dat zij skip goed aan de praat hebben, vooral met licht waar. Dus wat dat betreft zit hij in een goede flow en dat bewijzen hier. De stuurboot klap waar wij het altijd nog hebben, die ook zo belangrijk is. Nou, die hebben zij vrij te varen en ze kunnen gewoon de hichten zelf bepalen. En zij krijgen in die zin gewoon alle vrijheid om het zaakje goed voor te zetten. Jilt in minder mate ik voor Ulbe, die leidt helemaal onderin het veld. Ik als stuurboord, die leidt wat leger, het ik van Genienlest. En het geldt voor een aantal scootjes meer. Jonge Jasper, mooi vrij. Het kozen bij het skip te starten. Nou, pakt redelijk uitdenkenwaarden. En nou, dus jongen in het peloton de Jester Mar, die het nou de klap werd hoe het bakboord maken. Ja, die zie ik het echt zien rond. Terwijl we hier het skip zullen. Dit is het 4 minuten zijn voor de Lietse A. Dus even voor de duidelijkheid voor degene die nog iets later inschakelt.
We gaan 2 klassen nog zitten op deze inner-autoloopbaan. Terwijl we hier een bakboord-stuurboord situatie showen tussen de Ora et Labora en de Raderoek. De Ora et Labora het voorrang. Maar dit redt hem prima en dat is goed inschatten. Dus dat komt op die manier helemaal goed. Hier mooi in beeld. Links zien we de jonge Jasper in de midden, links van de midden. Die heeft toch echt mooi de vrijheid. Zeker. Sil, ik heel graag wat willen naar uiteindelijk nog een DSQ krijgen te hebben, Juster. Dus die had nog in de situatie met de redbad, had hij nou protest opron. Voor de goede audiënt, die disc kan je outlook, hè? Ja, die kan je outlook. Het minste resultaat kan je over een serie van minimaal 4 wedstrijden als die ziel binnen kan je die outlooken. Of we dan even joggen naar bijvoorbeeld de jongens van de Emmanuel. Die hebben dus met een 4 begonnen. Die hebben een 8 zield, een 4 zield. En die liggen nou, het is nog te betierd om te zeggen dat ze als eerste mijn boei komen. Maar liggen wel mooi in alle vrijheid mij vooraan. Dus die 4 giet er in hun geval nog oud. Dus die, zo show je maar weer dat je mij minder begin en een mooie constante reeks daarop volgend. Dat je best wel weer, ik voor een klassement leuk meid van kennen. Zeker. Dus show ik even dat de meesten nou in een stuurboordklap zitten. En dat de Lietse A zich aan het voorbereiden is voor hun start. En op de voorgrond zien we nog de Makkamers, maar op de achtergrond zien we al dat de Lietse A-klasse in de laatste 4 minuten zitten om hun voor te bereiden op het start. Dus zien we links hier de ST aankomen en die draaien achter de Makkamers Del. Hier zien we trekken 2, zien we hier mooi. Is mooi en dan zie je toch dat de Emmanuel als heegste in de lijn van Boppenuut komt. Sterke Jerke, keurig weer. Die heeft op die het gekozen om die vrije stuurbeslag in te gaan. En de jonge Jasper daaronder, die dat al wel een beetje sneaky onder in mij tuffelt. Die lijkt hem misschien nog wel iets heger te hebben dan de oren. Ja. Dus het is haast een scheren goed die uw bakboord. Die komt mooi bakboord bij Ton uit. Iedereen hier onder in beeld, Grietje Obers, Deviatie, Jeste Maar en Ora et Labora. Die moet aanstaan nog een klap hoe stuurboordmeidje richting de boei. Dus dat is altijd wel wat een risico. Nou moet je zeggen, met deze wien, in principe komt er altijd wel een godsje. Maar goed, het is, we hebben het juist al eerder over hier. Je wordt de risico's in een serie en een kampioenschap wil je eigenlijk zo vol mogelijk uitsluiten. Dus daar moet je een goede keuze in zetten, meidje. Dat is belangrijk. Hier een kleintje van de Go. We even kijken naar het kop van de wedstrijd. En je ziet dus dat de Jester Mars in eigen wedstrijd werd ziekerd en tot de midden. En die probeert zich vrij te varen. En Satishan gaat dat hem lukken, want hij leidt wat heger dan de jongens vorm. Dus hij heeft in die zin nou de vrijheid in de bakboord klap. En hij kan rustig even een skipje in gang inlitten. Op naar de volgende kans. Dat is rustig blijven. Ondertussen zien wij onder in beeld dat het klokje mooi meetikt voor de start nog van de Lietse A. Hier op de achtergrond die positioneer ik gewoon oerbakboord hun plakje. Terwijl het in die zin is het een grappig schouwspel. Die komt daar in zijn wedstrijd richting de bovenboei en de rest giet nog van start. Ja, en voor de goede orde nog een keer, bij deze eerste merkteken met een bakboordronde. En dan moeten ze een aantal honderden meters heel weer varen om uit het veld van die Lietse A te bloeien. En daar vervolgen ze hun eigen wedstrijd weer in een eerstvolgende verderwinse rak. En dan gaan ze weer naar diezelfde boei die ze dan krijgen zien komen, haasten naar boven. Dus dat zal zich haasten redden, hoe zich krijgen, wel even hoe dat zich ontwikkelt. Nog steeds de stuurboordklap. Je moet het is wat glad op het wetter. Dat houdt in dat de wind, weinig windje, net oerlijke van de druk. Dus let hem rennen, let het zeilen, het werk doen en probeer gewoon het schip op gang te houden, want dat is ook zo wichtig. Ik zie we daar op de achtergrond, de Lietse A, die zullen we langzaam van start gaan. Ja, nog een seconde of 10 denk ik. Ja. Dus die komen er haast achteraan. Maar hier in ieder geval de Emmanuel van Herro Grimster en zijn team. Terwijl dit het schot weer voor de start van de A-klasse, de Lietse A-klasse. Ja.
Dus daar gaan we haast. Ik even naar Sjen hoe dat natuurlijk zich ontplooit. Hier de eerste die naar het bakboord gaan. Sterke Jerke. Leuk. Ja. En de jonge Jasper. Dan moet ik zeggen, dan heeft de jonge Jasper daar toch best wel knap een plakje zocht. Dan geven we Sjen dat Emanuel Derek verlangs ken voor de Sterke Jerke. Dat liep het mij wel te kennen. Dus die ben in die zin mooi vrij om aasten hun positie naar de bovenboei uit te kiezen. Dan kan zij het van wat zij willen. En dat wil ik, hè. Je wil basiswijze in het eerste rak. Zeker in de eerste rak, het liefst de hele wedstrijd. Maar in het eerste rak is het belangrijk om je vrijheid en je eigen positie daarin op te eisen. En Zeker. Je plak te pakken. En dan zeggen we, kijk, ik heb met de lege woorden. Als je dan vrij voorleest, dan kan je rustig het zaakje even wat langer aansjen van wat doffer. En dan ben de keuzes stil wat minder onder druk. Dus je kent dat, je hebt even tier en gelegenheid om het zaakje even in beeld te krijgen. En de makkersmers. En dan hoeft het al net op een hele seconde uitvoerd te worden. Want krapte met dit waar is funest. Let hem rennen en probeer de hicht in elk geval de leelijn zat te helden. Dat is de lijn die je normaal naar het merkrekentaal varen kennen. Maar liever een beetje oerlengte, want daar heb je altijd genot van. Hier de start van de Lietsa A even in beeld. Nou moet ik zeggen dat het voor nu de drone shot lastig te zien is welke zeiltekens waar liggen. Maar dat is juist ik wel een duidelijke groep waarbij er in dit veld toch wel grappig is om te vertellen dat waarschijnlijk toch de midden/bovenkant voor de startlijnen wat beter is. Dus het jouwt ik wel weer grappig aan hoe de verschil in wien en stroken en richtingen op zijn maar binnen. We schakelen door. Weer naar de grote A. Grote A. Hier de Emanuel in het midden van je beeld. Aan de rechterkant in beeld de Sterke Jerke. En links komen de Makkersmers. Ik wil bakboord. En achter de Emanuel zit met het groene Skipke de jonge Jasper nog. Dus die komen hier op bakboord richting de bovenboei. En achter, we even denken, we hebben hier de redbaatje over de rik nog. En de stream draait ik al in. Dus het is een drukte van je welste om skippen die juist op bakboord op de eerste ton aankomen. En we zorgen dat het een prachtig schouwspel is. Ja, dat is nieuwsgierig. De Sterke Jerke leidt wat leger, krekrugs in beeld met het witte kopje. Ja, dan is de vraag, kent die de boei aan? De ja of de nee? We zorgen aan de wimpel van Emanuel dat ze hem wel redelijk rom hebben. Ja, het maar windje. Maar toch Jens, je moet zeggen dat je erbij komen kennen. Ja, en als de Emanuel daar wat over hinneteert, dan heeft hij er leidt van. En dan is de jonge Jasper, komt er dan aast en ik al gauw aan. Hè? Dus dan moet er Sjen dat we hem aan kennen. Want hoe ze al de draai met leidt door het stuurboord en dan is zijn ruggen in de kwiet. Ja, de vraag is natuurlijk hoe ze hier uitkomen ten opzichte van de bovenboei. Hè? Dat is even iets waar we met belangstelling naar joggen. Bissen op lijn en op koers dat ze de boei helje kennen. En de vraag is, komt er eventueel nog wat van nou stuurboord uit de Marwij? We zullen hier eerst de maar daar nog komen. De boppen lezen ik nog twaturen. Dat zul je hem te koop aanwijzen. Ja. En daarachter Grietje Obers. Ja. En de worden uit Laboren draait nou naar stuurboord daar. Die is gewoon heel lijn derde hoek in. Nou, dan is het nieuwsgierig dat die man erbij komen kennen. Want dit wordt haast het komt zowel op bakboord en op stuurboord bij de boei uit. Dan is de vraag even, ken je ergens tussen ieder een godsje en waar komt het godsje? En überhaupt komt het godsje. Hier is over de Grote Geert, op bakboord en hier is de maar op stuurboord. Ja, dat is de boei die je hier in het midden van je beeld show is de boei van het snelvaartgebied. Dus die verriefel je net dat die kan veerten. Dat we daar omheen moeten. Hier de groep op bakboord, Emanuel voor in beeld. Ja, die zult toch koersboei hebben normaal sprutsen. Ja, volgens dat moet het zo wezen. Als we iets van koen, zou het mooi wezen, maar goed, dit is perfect. Helemaal perfect. Nou, en dan zul je toch dat de Sterke Jerke daarachter, die helpt hem net. Die had een probleem. Dus die moet nog 2 keer draaien. Nou, dat is met deze wien dat geen luxe. En die komt dan op stuurboord
bij de boei uit. Ja. Deze jongens gaan heerlijk om het eerste merkteken vrij voor. En die gaan nou hele wien naar boei Twata. En dat is een stukje van een paar 100 meter. En dan het die vrij veel verder hun waar ik net hier boven zit. Dus die kan gewoon gauws aan. Dan zet nou de sterke Jerke de draaiende stuurboot in. Dus zullen we Jester Mar, die heeft toch een hele goede klap door de maat maken. Ja. Die kom ik net lekker uit de start bij. Maar die liet het hem hier toch op snelheid voor de jonge Jasper uit te komen. En dan, dan zijn we al. Dan is het enigszins risicovol om op stuurboot bij te komen. Maar als dat gatje er komt, dan zie je natuurlijk wel de minste meters. Hè? Want Jester Mar hoeft de boei net te heljen. Die kan er iets onder komen, dat doen ze keurig. Nou is de vraag, komt dit goed? Draaien ze of zullen ze nog iets verder trof varen? Maar ik denk dat ze maar gewoon insturen. Dan hoop ik maar dat voor hun dat maar de jonge Jasper uitkomt. Want even voor de duidelijkheid. De jonge Jasper moet net van koers wijzigen hoeven om Jester maar vrij te varen. Op die manier... Als hij volleidt, dan pas met zijn uitwieken. Keurig uitkind. Ja. En dat doen ze toch, omdat de sterke Jerke die boei net helpt in één keer. Doet die Jester maar toch wel goede zaken. Jonge Jasper hier op treien. En we zorgen dan dat de sterke Jerke alweer draait is naar de bakboord koers. Maar daar hebben we de Grote Geert. Komt je nog tussen terug. Dat past precies. Dus die komt op Fjouwer. Die doet goede zaken voor een eventueel klassement. Ja, zo'n Jemte, wat Grote Geert of een gelukje het, of gelukje, die had een Elite Godsje. Dat het Jemte net. En dan komen waarschijnlijk de Makemers hier aan, achter de Grote Geert. En dan is het maar kijken als Jemte dat aan doet. Dan moet er nou in draaien, want toen zit het te let. Want dan komt de sterke Jerke trekken. En daar komt helemaal rustig in beeld de Go ik nog aan. En de Sassoja, als je achteraan in het rijtje op stuurboord bij een bovenbuurt komen, dan wordt het... Want waar zal Arjen heen het denkst? Ja, nou, ik denk net dat hij rond de is. Dus die zal hem af ergens onderdraaien in de hoop dat er mijn windje er nog komt. Ja. En ons, ja, dat is toch een beetje de kunst van het zielen. Af en toe je verlies nemen en als iets net slaagt. Ja. Nou, hier, ik hoort hem hier nog tussen bij Jemte. Oh. Ja. Het is een keuze. Volgens mij wordt het redelijk oplost nog. Maar het had net de wereld doen. Wat verdikken. Maar de hand dichtkniepen, hè? Als hij hier met fit komt, dan doet het... En toch is het wel weer kicken. Als het dan lukt, ja. dat zou kennen. Zo was in de redbad. Dat wordt nog wel even spannend. Want die moet al langzaam beginnen op te sturen om die tonnen nog te heljen. Dat zal hem misschien wel lukken, maar die dan moet een heel tijdje die aan het opsturen. Die vaart nou rug op de camera aan. Dus die mij net volvallen naar de andere kant daar. Nou, dat het er dan. Het nog steeds een golfje voor de kop. Dus het zal het knikkertje. Knikker op een kant, Knikker op een kant, Knikker ja. op een kant. Op Jemte Koopmans, hier als nummer 6 om een boei. Dat is ik voor hun een goede uitslag. En dan zullen we hier de sterke Jerk op 8. Dus even, en dat doen we uiteindelijk al even voor, even schuwen naar het tussenklassement. We hebben Jester Maart met 2 puntjes achter de sterke Jerke nou op 12 liggen. En we hebben de sterke Jerke nou op 8 liggen. Interessant om in de gaten te houden. Friesland komt er bovenlangs. En de ST die weer omgong is, tevens met de Grote Pier, die heeft toch weer aansluiting met de Middenmoot zeker. Dus dat is knap genoeg. En die hebben het windje een beetje mee, dus die teren wel hoe de redbad hinnen te geren. Dus dan is de schade nog een beetje beperkt voor die 2. Op naar voren. Dan denk ik dat wij hier ergens rechts in beeld aasten de Oorheid Labora nog krijgen. Wat ik mij net vergis. En daar dit er al. Gaat die? Die komt dus ik op stuurboord bij de boei uit. Maar ik denk dat dat de rader ook is. Hoe buik wordt. Met witte neusje. Ja. Ja. Ik denk dat er Oorheid Labora kanaal gang heeft om hem er in ieder geval vooruit zullen te letten. Maar ik daar, mij erin zien draai. Hoe bakboord lezen schip. Net hinderen. Dus dat moet ik weer even uitkiezen. Juist.
nog even voor de helderheid. We gaan naast een heel wien stukje en dan gaan we plat voor de lap verder wien fut. Ja, dus je achter in beeld de Lietse A eraan komen. Die bloeit dus in deze baan, Sielen. Die gaat om deze boei die je maast joggen. En die gaan dan gelijk voor de wien. Dus daar hebben we in 2 stikken hebben we 2 wedstrijden. De een op links en de andere op rechts. Klopt. En dan heb je toch uitbekender. En dan kun je dus eigenlijk toch 2 groepen in een wedstrijd starten litten. Vlak achter elkaar aan. En dat doet IFK's denk ik heel goed. Dus hij had iedereen, nou ja, bijna alle klassen dan even volle wedstrijden zielt. En dat willen we alle graag. Dus ik zorg dat op achtergrond al de Lietse A's aankomen. En dan wij hebben net een overzicht hoe dat leidt, maar dat showbaas wel. Nou, en dan hebben we Kijk nog eens even de eerste zien op de LS Jens? Van de zeker, A. zeker. We hadden op Ian de Emmanuel, met Herro Giemster als schipper. We hebben Gele Tadema, met Dwarp Jester Mar op 2. Vrouwtje Ozinga Meijer, met de jonge Jasper op 3. En we binnen niet meer de Grutte Geert. Grutte Geert, ja. Met Wietse Heerskop op 4. We hebben op 5 de Iltjebaas Makkem. De Go op 6, Arjen de Jong. Op Zoon hebben we Jim de Koopmans, met de deviatie. Op 8 hebben we de sterke Jerke, Pieter Jelle Stielker. Op Jochen hebben we Gerrit Huisman, met Frenscher. De Redbad op 10. We hebben de ST op 11. We hebben op 12 de Gruttepier. Op 13 de Ora et Labora. En dan hebben we op 14 Serik de Streetber, die gaan krijgen over de Rade Roekhennen. En de Ulbe Slijterij met de set. Dat is eigenlijk het hele clubje wat nou onderwijs is. En zorgen dat ze nou weer verder winnen, uitdraaien om boei te waren. Dus nou bloeien de A-klasse op deze kant. Ja, en dus gewoon verder winnen. Net zoals krijgt mij Ron Wiense Rakken de hele tijd. Het is van nou voor de A-grut. Gewoon op een del, zeg maar net met een gate onderin. Ze hebben gewoon 1 boei onderin. En 1 boei bovenin. En die moeten beide steeds backboard eronder. Dus de boei aan de linkerkant houden. Dus in die zin is het heel overzichtelijk. En nou is het natuurlijk als een prachtig cruisedakje. Het zal net zo heel lang wezen. Qua meters met het lichte waar. Dus dan hou je het veel te mooi compact. En dan tekent de strijd zich wel aan. Nou kun je het heel mooi zien. De Lietse A die gaat backboard uit. Die moet nou die eerste tonnenhel, die weet dan ik bloeien. En de grote A, de A-klasse, die pakt de rechterkant van de rughoek. En dat is hun wedstrijdwetter. Dus het is een prachtig mooie oplossing. Nou, je zag het windje, maar het is net helemaal vult. Je zag de wat donkere plakken. Dus het houdt in, daar is een windje. Gladde plakken, daar is er wat minder. Dus het bloeit, verschrikkelijk opletten. En wat ik wel leuk zou nou uit dit beeld, dat een aantal schepen kiezen voor het zeiloos stuurboord. Dus die kiezen de linker richting. En er zijn een aantal die hebben het zeiloos bakboord. Die kiezen de rechterrichting. Van nou het boven, het merkteken van boven, jongen. Belangrijk daarbij is je positionering voor de onderwinste tonnen. Je wilt binnenkant boeien hebben. Juist. We gaan linksom, dus op zich is er wel wat voor te zeggen dat je daar een guide naar stuurboordmeidje vindt dadelijk om een boei. Om Aasen toch en uw bakboord aan te komen bij de boei, ja. Maar ik om je rug als binnenkant boei weer te verwerven. En dat is helemaal terecht wat dat zei Jens, want op zo'n moment als je hier om deze boei draaien, moet je eigenlijk al weten hoe je dat oormerkdingen ronder moet en wat de voor- en nadelen binnen. En kijk wat Jens zei, ga eerst naar de linkerkant, dan heb je eerst de stuurboord, het zeilen stuurboord, heb je geen ruggen, maar kom je ook naar die in. En als je dan weer omgrijpen, dan pak je het spel op het bakboord en dan heb je dus en binnenkant boei, maar je hebt ook het voordeel van dat je het zeil op het bakboord hebt. Dus je hebt een voorrang op schepen die van de onderkant uitkomen. Dat wordt eigenlijk wel een interessante boei, schat ik daarin. Zeker omdat het ik wel redelijk bij me zie. Ja. Dat is maar kijk even wijzen verder wie het winstje krijgen. Terwijl we hier de bovenboei in beeld joggen en dan joggen we hier Sander Meter met de vriendschap als eerst in beeld komen. Wie ik net altijd eerst leidt, maar het in ieder geval keurig op streek. Daarachter Jelle Talsman met de Zwannenblom.
Dus dat is, die rennen er toch ik wel mooi terug in. Mooi Het is just, dat vind ik altijd toch ik wel mooi in die Lietse aanschippen. Dat heeft een windje nodig en dat begint mooi te druwen. Mooi sierlijke Lietse schipjes. Wat ik daar even op aanvallen wil, die heb ik een oor silhouet. Je hebt zo dat die vakken redelijk 4 opstekken staan. En omdat het silhouet, dat is bepaalde verhoudingen tussen de onderliek en de voorliekmaten. Je doet het zeil, hè? Ja, ik doe het zeil en vak eigenlijk. Hè? Nou ja, goed. Dus dan show je daar wat andere verhoudingen in. Hè? Zo die gieken ik achter het schip uitstekken. Want anders kunnen ze eigenlijk van jou de meters net kwijt. Dus het is grappig om te zien dat zij eigenlijk volle meer zeil hebben dan de A-klasse. De grote A-klasse. Zo ging je de door de Wien en dit is een hele mooie. Die komt hier haast naar bakboord uit. Dan zie je weer helemaal rugs in beeld het gouden scootje. Het griene scootje aankomen. Dat zal ongeveer bij elkaar uitkomen, denk ik. Nou, het natuurlijk, het bakboord schip het voorrang daar. Dus in die zin het Sander en bemanning. Dat denk ik een goede keuze maken. Terwijl we hier voor de Wien zorgen dat het windje toch wel aan de dunne kant wordt. Zelfs met de grote turen hier van de grote pier. Ja, klopt. En dan is het toch de hoop dat er wel wat steen bloeit. En dan we hier vanuit het hakje even naar buiten gluren, dan binnen vlagjes hier nog wel aardig. Nog wel aardig in beweging. En dat is toch de kant waar de Wien bij komt. Dus in die zin is dat wel een goede voorbode. Maar het is natuurlijk wat te hopen dat de Wien over de hele mar nog wat volhouden bloeit. Terwijl de voorspellingen ik echt wel wien dat we richting een uur 6 super haast naar het zien dat het tredje knoopjes gaan zoeken. Nou ja, dat hebben we dan net. Dat hebben we dan net. Maar ja, wat niet is. Dus jongen, daar links in de hoek al een tontje lezen. Dus dan hebben we ongeveer in beeld waar de man heen zal. En ja, dit zit dicht bij me straks. En op dit moment ik nog zeker. Dus dat wordt haast naar hoe die boerronding gaat. Hey, je showweek, er zit weinig dat geen druk in de turen haast. De vakken kom ik net vol. Ziet je vanmorgen al even een verhaal over de lichtwaarvakjes die in de IFG's voert worden maaien. Dat is wat van tinner doek maken als dat het standaard is. Die mogelijkheid binnen de IFG's. Dus daar heb je wel het grote voordeel mij, zeker voor de Wien, maar ik aan de Wien, dat als het windje er komt, dat het spultje futten dadelijk lekker in het profiel steen gaat en dat het vult. Terwijl we hier de vriendschap als eerste om bovenboei gaan joggen, dus die hadden toch hoe bakbord oprijden. Dan komt hier het gouden scootje met Diana Visser. Ik woensdag en die zal als tweede om de bovenboei komen. Dan is het naar weer Jelle Talsmees. Ja, die moet je raast nog ergens aankomen. Maar hier is het klavertje in beeld met Ruud Vlieger. Ik nieuwsgierig, want die komt hier op het stuurboord. En links in beeld zullen we inderdaad de Svanneblom op bakboord al aankomen. Ja. Dus die zul hier mooi volgen op een derde plakje. Dan is het voor dit klassement. Ik nog even nieuwsgierig waar natuurlijk Aasten Harm van der Weijden is. En het Abbegeerste schuutje, want die stem misschien fjouweren steen die er leuk voor. Dus dat gaan we haast nemen in de gaten houden. Je dwarrelt er terug. Ja, dat is kappen bijhouden, want het is natuurlijk super warm. Voor de Wien is het natuurlijk bloedje heat. Dan ga je lekker huis naar de Wien. Dus dan is het de holle letterlijk koel houden en genoeg drinken aan boord. Dus je bewegen. Je zult het op een maar ik. We zullen de Wien net meer op een maar lezen. Het ben wat golfjes, maar echt die Wienstrookjes die just net heel volle meer. En dat is, nou ja. Hier hebben we eigenlijk zien een taxi. Het zaakje wordt oerslingeren naar stuurboord. De sterke Jerke het op daar al. En dan is maar krek even hoe de afstand is qua hichte en de afstand naar de tonnen. En dat zal waar zijn rustig beschermen. Maar kijk wat Jens zei, er is weinig druk in de zeil. Dit gaat net heel goed. Nee. Tonsje leidt links van de Grote Geert. Ik heb de krek tussen Tosje en...
toch ik wil, en er zijn natuurlijk een aantal schippen verder wie ik naar stuurboordkant ga, maar we zullen je de ST toch ik al wat in beeld glieden. Die leien op een 11e plak. Terwijl we hier weer even een mooi uitzicht hebben van de Lietse A. We zullen hier het Klavertje. Daarvoor is het de Terpstra Boys uit Heeg. Klopt. En het Abbegeester, hè? Westerkerk-Oerhiest. En dan komt de Abbegeester als zijs eromheen. Dus die bloeien elkaar wel wat in de gaten houden. We zullen hier... de Welvaart zit erachter. Heb ik dat goed? Dat denk ik wel. Ja. Jelle Talsma die al futnale gijpt. Dus die, en wel mooi om te zien hier achterin beeld ik. Daar ben wel wat wienvlakjes, maar daar ben ik wel wat wienwakjes. Dus daar, de vlakjes en de wakjes. Dat is wel nieuwsgierig om even in de gaten te houden. Want je moet er daar eigenlijk op sturen. Hè? Je moet er zorgen zeker voor de wien dat je die wien wat harder kennen. En dit is een boeironding en dat is hartstikke leuk. Maar stel dat het windje in één keer van de andere kant komt en er ontstiert wat, dan zou ik samen weer in de hobbel kennen. En dat is ik probeer het gevaarlijke bij dit waar. Ja, je wil graag in het druk ziel bloeien en alleen nog als je patronen lezen kennen van de wien, dan wordt het wat makkelijker. Maar soms ontstaan drukverschillen, gewoon op een mar. Dus dan heb je eigenlijk heel weinig vat op. Als je ergens bij een waltje langs het varen kennen, dan heb je er vaak temperatuurverschil, dan heb je drukverschil en dan ontstaat er vaak een vlaagje. Dat heb je hier midden op een mar eigenlijk net. Dus dat wordt eigenlijk alleen nog maar moeilijker. Dus show je nou wel dat wat we krek al zijn, er is binnen een aantal skippen fut naar je stuurboord gaan en een aantal skippen komen nou weer waarom. Dus het is haast echt zo is een beetje heger dan het merkteken, waar we links van de stapelen sjoggen. En we sjoggen dat, terwijl we nou weer even schakelen, praten we dit weer even naar elkaar. Wie hebben je Jens bij de ton? Het Lietse Famker. Oh ja, het Lietse Famker. En hier komt Harm van der Weijden mee naar je dij om een boei. Die stiert op dit moment bovenaan. Dus die, zorg ik hoe dit eerste groepje helemaal in elkaar groept. Op zich, is het net zo heel gek om op bakboord je vrijheid wat te pakken. Want deze groep leidt het allergelijst van elkaar. Maar we zullen toch dat ze moe stuurboord alle keer erin grijpen. Alleen nog Tjibbe van de Veer met de Welvaart, rugs in beeld. Die houdt hem op bakboord. Die houdt hem op bakboord. En nogmaals, daar hoeft maar één windje te komen. En je schoot er onderuit. Ja. Het is prachtig om te zien. Geweldig. Zul je Sander Meter met de vriendschap, ik nou midden in beeld, heel mooi. Echt even extreem opsturen op zijn positie op de ijzen daar. Alleen daar win je over het algemeen. Nou, waarschijnlijk net zo heel veel aan mij. Nee, maar goed, je liet ik net hoe je heen komt. Want nogmaals, die hebben inderdaad binnenkant broeiaars en hoe bakboord. Dus op zich, ik wil wel wat voor te zien. Maar jou ik aan hoe moeilijk het is met deze wien. Maar het kan best wel zo zijn dat het hele zaakje haast omheen gedrukt wordt. Want je zag ik al dat hele veld wat naar links uitboert. Nou, het Tjibbe van de Veer die gijpt, dus die gaat langzaam toch mee. Dus het is, maar kijk wat het peloton doet en dan ben je wel met de meidje en met de deal. Dus je moet het daar afvallend, maar ik verdedig het naar Sjen. Dat je nou van net onder dit hele gedien van zeilen komt, want dan ben je de sjaak. En dan is het natuurlijk minstens zo belangrijk om zeker voor de grote A, maar ik de Lietse A, gewoon heel goed die onderboei in de gaten te houden. Ja. Waar leidt die boei? Waar wil je heen? Nou, je show hem. Dit is hem. Op de zwenken bediend, dan is Jester maar toch mooi daar aan de buitenkant. Maar we zullen helemaal links in beeld. Zo correct, zie je. Zullen wij Herre Hooghiemster nog. En die hoeft net meer te kijken. Nee. Die kan hem, ik kan een beetje opsnijden. Dus die heeft de willen futter dadelijk in het schip om een boeironding. Dat hoeft net nog 2 keer te kijken. Nee. Maar, en wat ik misschien even op tafel toevoegen wil. Herre kan langzaam haast een beetje omheen sturen. Dan krijgt het nog wat meer snelheid. Jester maar, Gele, die met plat vertlekken. En het is altijd zo, als je iets rommer zo'n merkteken aan snijden kennen, dat genereert meer snelheid dan dat je plat vertlekken hebt. Dus dat zou een voordeel wezen kennen van de koers van de grauwsters. Dus, maar we hebben hoe snelheid, maar dat is... relatief, hè? Ja, het is relatief. Het is heel zuinigjes. En daarom moet ik
zuinig met je meters wijzen. Want zeker bij deze wien is het natuurlijk deer zonder dat je meters en meters oervaren of omvaren. Je moet eigenlijk zien dat je zo vol mogelijk in de korte lijn terugkomen. Ja, en je kent natuurlijk op een gegeven moment, ik vreeg je, wat is de maatstaf van het comité? Dat ze zeggen, dit is nog eerlijk zeilen en op een gegeven moment wordt het een druwpartij. Nou, gelukkig staan wij net in de skun van de wedstrijdleiding. Daar hebben wij gelukkig, wij hoeven het alleen maar aan elkaar te praten. Maar is net makkelijk, denk ik. En bovendien, het is 4 minuten voor 6, dus mochten ze nou nog denken, dit wordt hem net. Op mij staat is geen optie meer, Nee, dan wordt het een mute net. Dan wordt het een mute net, ja. Dus het is echt een afweging van wat doffe. Hier hebben we de tijd zult leren, Jens. De tijd zult leren, ja. Om een bovenboei. Met het witte zetje zeil. Het is echt een afweging van een comité. Je wil altijd zo volle mogelijk wedstrijden zielen, uiteraard. Maar ik ten alle hier bloeit de kwaliteit van een wedstrijd bovenaan staan. Het is een kampioenschap. Je moet een kampioenschapswaardige wedstrijden zielen. Ja, en zo eerlijk mogelijk voor iedereen. Klopt. Nou ja, dat zal ik iets wijzen. Misschien nou intern daarover praten. Maar elkaar zo van, hey jongens, dit een bult te willen en een bult te gang zit er net meer in. Maar, nou, we zijn bijna. We zullen zien, het stokje kennen haast uit. Zoek haar zitten bij de Grausters. En nou, dan is het zien hoe het zaakje je verrint. En het valt net mij, hè, om zonder druk en bijna zonder snelheid zo'n skip te sturen. Dus je wil zo weinig mogelijk doen. Terwijl nu de vakkeloer eruit gaat bij de Grausters, dat kan je mooi zien. Dus die liet hem langzaam oprennen naar het merkteken Ta. We zien nu ook heel duidelijk dat Jester maar de koers omheen zet om snelheid te genereren. En dan is mijn krekhaas waar er uitkomt, of er nog vrij voorkomt. Maar hij leidt op bakboord en hij komt vanuit de binnenkant. Dus hij heeft de rug. Zeker, zeker. En hij heeft in dat geval de ruggen op het clubje wat nou links achter de Emanuel nog in beeld is. Klopt. Ja, dus dat is het plak die hij daarmee verdedigen wil. En mij dat er wat omheen snijdt, creëert er voor zichzelf de ruimte om een goede boelronding weer te pakken. Want hij moet dan een keer grijpen, de loerte moet er dan een keer uit. En je moet eigenlijk een beetje accelereren om die boei. En dan zie je nou ook even het grote voordeel van de Grausters, dat die hoeven net meer te grijpen. Die kunnen hem langzaam omheen sturen. Zorg aardig maar eens wat het gotje is met de Jester Maar, die dan heel verschillend als het ware om deze tonnen komt. En maar ik heb gezien, die moet nog een keer grijpen en die moet dan ik weer op gang komen. Dus ik heb eens mooi zien hoeveel skipslengten dat verschil is. Het hele pakket doet op elkaar, prachtig om te zien. Het komt al als een magneet op die onderste ton houden. En dan maar even nu het vechtje, hoe de regels binnen en wie vrij voorleidt en overlap, zoals het heet. Dus dan lees je met de steven binnen de kont van een oor, als het ware. Hier weer even naar de Lietsa, links in beeld de doeken van Martena. Rechts in beeld Lietse Bern, Uitlemmer en de 12 famkes in de midden. En dan moet ik zeggen dat het kanon mij toch in alle verhoudingen, het allerminste tuur, daar in het midden aardig mij doet. Ja, maar ja, die had natuurlijk inspiratie gekregen op Sleert. Ja, dus kanon ik snap het ergens voor. Die denkt gas op die lolly, op het kanonsje. Ja, dit is een stil leven, hè, zo, zeg maar. Ja, hier een mooi muziekje onder zetten, dan kan ik nog wel even Candlelight. te mediteren met je naam. Candlelight. Ja, jongens. Ja, dit is dit krijgt nog zelf de jongens maar stil. Maar dan moeten we weer even... Nou, ja, hier is de grappen van de Go, dat is leuk. Die midden in je beeld, die lijkt echt een heel eind aan de buitenkant. Wordt misschien wat voorlijker, maar die zit net bepaald aan de gunstige kant van de boeironding. Die heeft hier dus toch, die toch zijn plakje vinden achter Makkem. Dus wij hebben hier Makkem op treien, zal ik het, bij de benedenboei. En dan zie ik even hoe het tussen aanhalingstekens dat het gaat. Het is heel rustig sturen, het is heel rustig die zeilen met zingen, het is heel rustig überhaupt bewegen hoe het schip.
Dat is wel echt heel belangrijk. Hier dus ik het gotje was toch wel aan jou tussen de Emanuel en het dorpje Estemar. Ja. Die ken gewoon vrij fut. En dat is voor die man erg noffelijk, denk ik. En je hebt natuurlijk helemaal net de ambitie om de bakboordklap in te zetten. Dan kom je midden tussen de Verderwiense skippen terug. Nou, dat wil je net. Dus fiets hem eerst maar een keer rustig de hoek in, zoek ze. En wacht je het even rustig houden. Je zou wel een vlaagje lezen hierboven met het boordje. En we zullen de jonge Jasper tussen de go erbij komen. Dus die heeft de rug nog aan om daartussen te kennen. Dan is dat voor de jonge Jasper. Die light redden, die is dan in een plekje kwijttrekken aan Makkem. Maar die bloeit nog wel op een vierde plekje. En dan gaat de go in de buitenbocht. En dat is met deze wien wel, uitdagend. Want dan lijst en al onder alle zeilen van die voorgangers. En daar is eigenlijk net rond om fut te kennen. En we zorgen even dat de Grutte Geert, die leidt nog zesde, die witte bediend staat. Terwijl hier die is wat mooi communicatie aan dek jaren. Hier links in beeld de rubberboard er bij, hè? De umpire die de regels in de gaten houdt. En de onderlinge afstand ik daarmee. En dan is maar kijk, is jouw overlap of net, dat bedoel ik. Hè? Zoals, de kont van de K, die zit, de kont van de K zit binnen de snuit van F. Dus die hebben gewoon overlap. Dus dat is geen enkel probleem. Maar de redbaard komt hier, als ik het goed heb, van achteren wat in. Dat wordt een oorverhaal. Ja. Dat zal het zijn. Maar kijk hoe vier ze van een boeihout zitten. En waarschijnlijk zal wat ik jaren, denk ik. Ja. Want het waait het net uit, maar dat maakt het voor het stemgeluid, wat sommigen eruit krijgen, net zo heel veel uit. Je ziet toch dat de Grutte Geert een aardig betere boeironding heeft dan de jonge Jasper. Die komt mooi heeg uit. En de Go zakt het helemaal onderuit. De Go helemaal links in beeld, die inderdaad. Is net blij. Die heeft het net luxe daar. Zo noem ik dat Ulbe helemaal in de buitenbocht. Die moet helemaal aansluiten. Dat hele zaakje met de rond te jaan. Zo we sterke Jerken dan weer tussen de Grutte Geert. Dus de Grutte Geert had een goede ronding maken, maar de sterke Jerken nog wat beter. Ja, en dan is het inderdaad wel weer knap hoe de man zich doet positioneren en die rugten verwerven. Ja. Dus juist ik hege vaar als de jonge Jasper, die kan dus in principe daar net draaien. Dus de soort samenwerken kennen dat zij misschien twaan in een redelijk vrije slag naar een tweede vierde plakje komen. Ja. Dus dat... het is dan wel een hele drukte van belang bij de Verderwiese tonnen. Want er liggen 4 skippen op een kander. En het is weer hartstikke mooi in beeld. We zien de nakken al naar beneden om te remmen. De streetber die droeit er ook al bij tussen. De referees hebben het... Frensje die komt nog vrij fut. De referee komt stomiteren. Die moet er nog goed op letten. Grutte Pierik helemaal buitenop. Die Ora uit Labora is toch ik grappig. Want die kwam een stretje om mijn boei. Dus die is ik aardig naar voren scharrelen. De vraag is natuurlijk even, komt hier nog iets of iemand tussen naast hem? Die van Hegerau komt. En dat liep het hier rugs in beeld de rade roek te wijzen. Ja, maar zij zitten alle keer aan elkaar een plek. Ja. Dus daar komt een gatsje. De Ora uit Labora kan het sturen, want die had het roer dwars achter de kont. Zo ik een reden vlaggen bij de ST. Ik weet net dat de referee dit doet, maar dit is alle keer in elkaar geplakt. Je komt haast een tikje naar skippen binnen terug. Dus als je zien kan is het, zo goed als, dan kan je het sturen. Nou, en het nadeel is, je vaart rond Wien, dus voor de optimale zelfvoering worden schoten nu hè. Ja. Nou, dat redden ze net op, omdat ze alle keer in elkaar zitten. Dit is een cadeautje voor de dus, Raderhoek. de Raderhoek hier behoorlijk van profiteren. En de Grutte Pier die shot het onheil komt, die stekt hem omheen en die gaat even in de wachtkamer totdat ze vrij bij het tonsje komen kunnen. Heel verstandig. Dus we hebben de Ora uit Labora, we hebben de Redbad en we hebben de Streetber en daar buiten uit nog de ST. Die komt helemaal buitenom. En dan zullen we hierachter inderdaad verscheidene ertussen komen. De Raderhoek. En Heddy dan de ronde of komt ziet zijn broers maar dan omheen. Want uiteindelijk is het natuurlijk wel een spul van wie het de rugten en op welke tiert. En Ulbe komt er ook nog aan, daarboven, achterop. Ja. Die liep het mij dat die profiteert van de romte die de Raderhoek maakt. Maar het er net wat de volle gang. Hij moet hem net op de kont rennen.
Dit is een mooi voorbeeld van verder wien positioneren. Ja, dan komt, als het 1 keer in de buitenbocht zit en in de buiten het klikje omkerst, dan wordt het gewoon heel dreig. Want hier heeft het hele raak last van. Ja, en je zorgt heel mooi met die lichtwaarvakjes. Dat is huis geen wien, maar het spul stiet wel vol. En dan waait het toch, met de weinige wien die er is, waait het in zijn shape. En dan alleen nog kan je de motor gebruiken, de witte of de bruine motor. Dan doet het zijn werk. Maar als dat zaadje door zijn gewicht in plooien gaat hingen, ja, dan heb je er niks meer aan. Van bovenaan is het prachtig. Bij de boei, terwijl hier een vlaggen toont wordt bij de Grote Pier. Dan vind ik het nieuwsgierig, want die lijkt volgens mij verder dadelijk net bij iemand in de buurt dat je nog steeds daar ontstiet een situatie. Maar de Grote Pier profiteert hier van het gat. Wat eigenlijk 4 of 5 onder hem litten. Dus die had even wachten. Terwijl we hier rubberboordjes eigenlijk vol gas van het schuitje langs gaan jongen. Dan denk ik, waarom moet dat zo nodig? Want de schuitjes liggen praktisch stil. En dan ga ik aan mijn rubberboord en draai ik er nog in. Hè. Ik weet niet dat dat nou echt... Het zal wel urgent wezen dan. Maar ik denk dat er wel wat ingrepen wordt. Hier hingen de vlaggen. Ja. Vlag aan boord bij de Grote Pier. Ik heb wel gezien dat de ST hier de grootste slachtoffer van is, hè? Ja. De redbad had het ik het leukst die met je bakboord voert. Dat is ik kent u het wilde. Wilde gaat die kant ik uit. Die had worden vrijheid om draaien te kennen. Die kwam als laatste dus om de boppenwindse tonnen uit. En die had je dus in 1 actie bij een benedenboer dus 4 skippen pakt. Of hij draait een rondje. Ja. Hij valt wel erg via terug. Of, ja. Die met een rondje draaien. En dan krijg je nou het nieuwsgierige verhaal dat hij een rondje draait met en dat de ST een bakboord draait. Dus dat is het elkaar kan weer vrij te varen. Ja. Dan koe het dus net. Als je een rondje draait, vrij bedoel je van Noor, hè? Dus, dan koe het dus net wat er vaakst om die, hè. Ik heb het zo net per se helemaal zien, als ik heel eerlijk ben. Maar goed, die man is er dichterbij en kan het beter inschatten. En dat is wel het mooie van de referees op het wedstrijd. Het wordt eigenlijk voor dadelijk daar uiteten, of in ieder geval uiteten, het krijgt een oordeel. Doe er mij wat je wil. Dat van de week alleen maar zijn. Je kan in protest zien de umpire. Nou ja, dat de umpire die jouw scheidsrechter is en je bent echt helemaal wies van je gelijk, dan is dat een optie. Terwijl we hier een heel mooi totaalbeeld versionen van hoe enorm vrij de Emmanuel en Jester Mar hier binnen. En dan zie ik heel mooi de groep Lietse A aan de linkerkant. Ze pakken krek eigenlijk de rol van het wedstrijd bij mij, de Grote A, en dan komen ze Lietse A's in. Dus het heeft eigenlijk geen les van elkaar. En zo kan het heel mooi zijn dat de beide clubjes mooi hun eigen wedstrijd varen kennen. En er is er om te gaan op deze maar omdat ik zat uit te voeren. Heel smel wetter en geen breedte, dan wordt het ingewikkelder om een wedstrijd zo uit te lezen. Maar op het zoeken maar kan het hier prima. Terwijl we hier helemaal door de zeilen heen de vriendschap volgens mij aan de wien gaan jongen. Dus die zal je toch wel zien van de eerste waarom een om de boei komen. Dan hebben ze toch een knap een plakje verdedigen gekend. Ja, avontuur komt helemaal van rugs. Ja. Hier hebben we de kop van de A-klasse. En dan zie je toch dat Emmanuel het hem erg goed. Nou, sorry, de Makkermers in het midden van het beeld, hoe bakboord. Ja. Die heeft hem toch weer een aardig stukje heger als bijvoorbeeld een Jester Mar. Stel dat hij hem daar nog wat beter krijgt en wat meer wien heeft. Terwijl we hier ik wil weer wat strookjes op maar ontstaan joggen. Ja, dan wordt het nieuwsgierig. Zo, die man ben natuurlijk net zo hier troffen dat ze in één keer de boeihelje kennen. Ik ten opzichte van het veld van de Lietse A, wat hij dus verder wie nog vaart. Dus die moet nog 12 haaltjes doen. Het hem in elk geval onder controle, hè? Ja. Ik bedoel,
je gaat mee, je bloeit bij tussen het merkteken en je concurrent in. Dus in die zin is dat een te verdedigen klap. En dan heb je dat derde, dat is echt wel te verdedigen, die keuzes. En mocht er al raar dingen gebeuren, de wien komt signing van de andere kant en heen, beide aan de goede kant. Hè. Dus dan gebeuren er net heel veel gekke dingen. En je hebt natuurlijk de vrijheid in het voorste gedeelte dat er meer ruimtes vallen ten opzichte van wat krekseringen. Meestal clubjes van skippen die bij me kunnen bloeien en dan wordt het zaakje gauw verstoord qua wien. En die wien die eerder al net zo volle. En als je dan al de oudboeringen dan kun je dat merken. Zoals dit shot, prachtig. Ja, je mooi het windje erin. Zaakje net te strak, liet het skip erin. Nou, dan zie je even heel mooi hoe ze dat doorreageren. En dan is het keurig, zouden ze het van me kunnen hebben. Want skip erin gewoon. Dat zie je vet. Mooi een golfje voor de boeg. En het vertekent misschien een beetje, maar minstens zo volle snelheid als Jester maar. En het is wel een fijn gevoel, hè? Vielen met deze wien. Kijk wat Herre juist ik zei, dit is wel een mietje voor u. Ja. Nou ja, dat scheelt gewoon. Dan heb je stap je al mijn goede gevoel op. He, daar zit in het gevoel een stuk. Nou ja, dan zit in het vertrouwen. Ik kan een oordeel. Waar je gewoon goed bij vielen. Nou ja, dan ik kan zoals hun de goede startpositie pakken. Ja. En eigenlijk in een eerste rak voor dadelijk de kop pakken. Ja, dan scheelt dat lekker. Ik denk dat je jezelf als team dan ik nog wel eens overtreffen. Hè? Dat je denkt, nou ja, je scot je kans wat in. En dat ze worden elke dag beter, in elk geval qua uitslagen. Dus dan is het prachtig om te zien dat dan groeit zijn clubkick, terwijl ze nou de draai inzetten weer naar de stuurboordklap. Dat was ik goed, hè? Want je draaien dus even een fractie eerder als Jestermar. Jestermar moet dan in principe nog via de trog. Nou ja, dat is ook weer het verhaal wat we krek zijn. Ze hoeven vanuit de boei net te heljen, dus kan de klap nog klimmend wezen, dan kan er weer iets naar de boei toe komen. Maar eigenlijk dwing je nou juist maar om in ieder geval nog via de trog te zielen. Klopt. Terwijl we achterin beelden sterke jerkjes joggen die echt nog wel een eindje via de trog gaat. En we zullen natuurlijk de positie ten opzichte van de boei net direct, dus dat is je shop hem wel. Ja. Nou, dat zitten ze een 100 meter onder misschien. Met dat, prima. Komst toe bakboord weer om. Daarom. En dat moet toch. Ja. En hier leidt wel een windje, hè. Hier zul je wat golfjes, dus we zullen dikker de vlaggen van de skippen. Hier is het windje bloeit wel wat steen, komt super wat meer nog. Dus dat is alleen maar prettiger voor de wedstrijd en voor de zielen zeker. En voor de commentatoren. En voor de commentatoren, ik gebeurt weer wat. Nee, maar we kennen dus wel verplaatsen in hoe dat aan boord gaat. En nou, je van dat hele lichte waarheid, daar ben je net altijd heel erg blij van. Terwijl we hier de Lietse Aver even in beeld hebben. Die nog steeds hier om de boei giert op Mut. In ieder geval het achterste deel. We zien je toch het kanon. Het kanonsje, ik wil weer, die heeft gewoon echt nog wel een hele club achter hun. Dat is, we volgen natuurlijk alle klassen wel een beetje. Normaliter gebeurt dat net zo ontzettend vaak, maar die houden het toch ontzettend leuk vol. Terwijl we de Lutgerdine Smeltekop wel daar binnen varen, jongen. Ja. Dan is, een uitdagend is het wel een uitdagende actie, denk ik. Want ik geloof net dat je daar dadelijk je rugten in hun geval hebben. Maar goed. Maar het is heel veel verder, hè, Jens, om te zien voor u. Zeker, dus, zeker. En op snelheid was je de boei natuurlijk die positie ik ken, dus die zal nog iets meer naar bakboord lezen. Ja, we zullen daar iets meer naar links. Terwijl de Emanuel alweer naar de bakboordkoers is. Dus die had echt een lietsklap even ophel je kent en draaien wederom in een strookje wien. Dat zocht ik. Dus die kiezen, zou dat lieket wel heel zorgvuldig hun waai uit. Ja, Skipke giet ik een beetje scheef lezen, dus dan eerder wat meer druk in de tent. Dus dat vaart gewoon noffelijker. En ze kan mooi de bakboord, of de tonnen bakboord pakken. En dan is ze wel een stukje vrij voor, ja? Hierik, mooi. Skipke de willen, een gang erin. En mooi deze snelheid meenemen naar die boeironding, want dat is ook zo belangrijk. Komt daar mij mooi wat gang wordt in. Daar hoort heel lang die profijt van. Nou, dat Skipke mooi terugdroeien kan. En de kerst hem fut weer in een volgend strookje pakken. Terwijl we hier hoe het bakboord de makkenmers joggen. En die kan
Die gaan voor de eerste markt langs. Ja, die gaan in nummer 2 daar. Die komen van tweeën, dus die wisselen plakjes. Eerst de maar en de makemers. En dat zie je hier ook heel duidelijk. Hè. Dus er is wat meer wien. En dat jouwt wat meer druk en vaart het schipje wat makkelijker. En dat is nou juster voor de jongens van Makkum die hier natuurlijk maar in 1 en een fjouwer de eerste 2 wedstrijden hartstikke goede dingen hebben. Juster wie in de dubbele cijfers. In de dubbele cijfers. Dus dan is het voor die man, ik werd naar een klassement, jongen, je hebt natuurlijk een aftrekwedstrijd. Nou, als die 11 nou zoals Oostenrijk steenbloeien kennen en de kerst duwt weer naar een tweede plakje zielen, dan doe je voor het klassement ik gewoon hele goede zaken meer. Ja, juist maar die hem vlak achter Del en Scheelt uit mij. Ja. Daarachter in beeld zal de jonge Jasper ik haast komen, denk ik. Ja. Dus dat, dan zien we toch dat de Emanuel wel een godsje maken heeft en dat veldje daarachter. Maar waar is de sterke Jerke? Die komt hier helemaal rechts nog in beeld. Dus die heeft nog een aardige wijte gaan daar. En dan is het nu natuurlijk nieuwsgierig. Komen daar nog meer uit die hoeken van de jonge Jasper en Makkum bij? Want dat Makkum hem daar zo'n goede hand heeft, dan kan het best wel eens wijzen dat die klap wel voordelig weer daar. Voorlopig hebben we de Emanuel op 1, Makkum op 2, Jeste maar op 3 en de jonge Jasper op 4. Ja, Jongsma, Jens Jongsma, jonge Jasper. De Benalgejees, de 3 J's, de 2 J's. Ja, voor de dingen maar in beeld, is dat mogelijk. Ja, de techniek stiet van niks. Nee. Er zit een godsje achter, jongens. Zit een godsje tussen, ja? Ja. Ja. Nee, ik zal even zien. Het is een redelijk grut gat, vind ik. Ja, een redelijk grut gat is hier gecreëerd. Het giet mooi met een kopgroep. Bij de sterke Jerk komt hier rugswijd, denk ik. Ja, en dan zullen we links in beeld ik al waar die in komen. Hier komt sterke Jerk dus op stuurboord. Die heeft hem daar net heel deftig gehad door ik te zitten. Dan is de vraag, komt er nog iemand van bakboord nou zometeen uit de linkerhoeken wij wat het eventueel nog lastig maakt. Jonge Jasper, of de sterke Jerke, heeft natuurlijk even last van die 3 schippen die hier natuurlijk boven hem langs komen. Ja. Dus dat zit allemaal net per se in het voordeel. Nou, hier mooi te zien. Die schippen komen in een lijn van waar de sterke Jerke nou leidt. Komen ze voorbij. Dus die wien die de sterke Jerke van voren krijgen moet, die wordt even verstoord door een brede lappentuur. En daarom zie ik dat in de rin van zijn wedstrijd meestal het schild helemaal uitgerekt wordt. Dat die voorsten helemaal een voordeel. Ja, hier komt de Gruddegeert al aan. Ja, die leidt de bakboord met de sterke Jerke achter Del. Nou, het sterke Jerke wel gang, maar daarachter zit alweer in. En dat is de go, denk ik. Schat ik zien, gakje. Dan doet de Gruddegeert het in keurig. Die komt de go aan, dan kennen we krijg van Del nog. Ja. Dat is een mooi gatje, dat zie ik weer het schipje het te willen. Dus liet hem dan maar mooi trotuffel hier. Maar hoe stag hier mooi te zien bij de sterke Jerke. Heel zuinig sturen. Want de zeil de rest waren we het juist al even nog hier. Want elke uitslag van het roer jouwt een remmende werking en liet hem de massa lekker trok liedje. Dat hoor je dus snel niet. Wat ik krijg, zei ik, de Gruddegeert is hier mooi zien. Die komt op bakboord op een boei aan. Die het de gang, die het de willen. En zo'n sterke Jerke moet nou nog eerst aanspringen. En die massa en die snelheid die de Gruddegeert bijvoorbeeld meeneemt op zijn boei, het die net helemaal. Dus komt de go daarachter. Ja, maar zo ik inmiddels dat Emanuel, die rond wel een heel eind budget. Het ik geen les van oren. Nee, en die zorgen nou ik even rugs, de clubje van Drijen, wat op 2 en 4 leidt, dat heb ik weer wat les van de Arnhemse skippen. Het Emanuel helemaal geen les van hand, die kon de zattel heen steken, korte route. En deze jongens meidje ben meters, ik nog wel eens, maar wat ik hinderde, tussen aanstekens, de Arnhemse skippen. Dus het zaakje trekt u mijn kanten. Hier de Grietje Obers. En zo had het krek al eventjes zijn. Die van komt de vroegstatus, hè, by the way. Ja, die komt dus op bakboord aan. Die had dus de gang in het schip. En zo'n sterke Jerke moest dus nog even draaien. Dus het is juist wel dat hij qua snelheid droeit dat wat langer terug.
Dan zie je links in beeld de pedal van de sterke Jerke komen. Dus die rennen daar op de gang eigenlijk al een beetje bij langs. Het is gewoon belangrijk dat die snelheid daar beter hast. Lietse A weer even. Ja, het klavertje hier in beeld. De 2 famkes, het kanonsje. Die verdelen zich langzaam weer over het kruisrak. Waar dus de vriendschap van Sander Meter op Ian om mijn boei kwam. De Gautamers. Lijn naar Stwadde. De Zwanneblom op Treien. De Avontuur op Fjouwer. En dan we zien hoe de rest van de volgorde in dat kruisrak weer gaat. We zullen na je dij nog op Jochen om de boeironding komen. Die had nog wel een liedje inhoudslag en meidje. Dus zullen ze toevallig hier tot het beeld komen. Maar het is lastig in te schatten waar die precies ten opzichte van de rest in het kruisrak liggen. Want het zou waar zijn bij de bovenboei wel zien hoe die uitkomen. We hebben in ieder geval hier naar 9 genau in de gaten. We hebben wat gesprekstof. Hè? We zorgen dat dan krijg je in beeld dat Sterke Jerke is als hier voor de eerste weer naar stuurboord grijpt. Die probeert, wat we kijk zijn, binnenkant boei te pakken. Grutte Geert stuurt er wel heel erg heeg in nou. Jongen, juist voor ik wat koers. Dus ik kan best zo wijzen dat het zaakje helemaal weer in kunnen doen verder wien. En dat dat een zeer beslissend merkteken naast worden gaat. Ik zou weer de Grutte Pier op stuurboord bij de boei komen. Die moet je draaien. Dan word ik haast. Want het is dat dit een vrij enthousiaste draai wordt. Want dan moet je en vol lezen over uw bakboord. Want er komt iemand achter jou uw bakboord aan. Dat kan je sowieso niet helpen. Dus het wordt een indraai met een opzitter. Ja, en opzitter kun je alleen maar dwaan aan je snelheid hebben. Dus dat wordt het wordt een delshitter. Een delshitter. Dit wordt een delshitter. Of een opsnitter. Of een opsnitter, of een afsnitter. Delnummer. Net. Ja. Nou ja, je kent er van allerlei creatologieën op. Maar ze binnen wel om. En dan is het even zo goed, toch wel weer knap dat ze er als jongende wat tussen liggen. Die heb ik een bijzondere wedstrijd. Jongende, hè? Grutte Pier. Ja. Dan een friendship. Grutte Pier, dus ik. Een van de gegadigden die te betieren starten weer. Die kwam krijg bij de benedenboei als laatste erom. Die komen nou als jongende weer op mijn bovenboei. Dus die zitten er wel... Oh, dat zit wel even niet, zeg maar. De ST als 11 op mijn bovenboei. We zijn nog even van opsommen, want ze staan net links in beeld. Dat dit natuurlijk de Lietse A qua volgorde. Dus we hebben om de bovenboei als Ingen de Emmanuel, 2 Iltjibas, 3 Jestemar, jonge Jasper op Fjouwer, 4 de Grutte Geert. Sterke Jerk op 6, de Go op Zon. Jim de Koopmans met de deviatie op 8. Grutte Pier van Tim Roscheur is op Jochen. Fransje op 10 en op 11 de ST. Terwijl we hier de ST uw bakboord zoggen en de Grutte Pier uw stuurboord zoggen. En ik heb de handen al in de lucht. Ja, dit is volgens mij een... En ze hebben de vlag al hingen, hè, de ST. Het is volgens mij gewoon een bakboord stuurboord. Ja. Zil wel een boordje in de tak in. Maar had ik al een protest. Ja. Nee, maar ik bedoel, die had er al in hingen. Dus, maar dit is duidelijk. In min 9. Striedberg. Die had ik al 2 minderen, dus dat is... En dan is Ulbert al even het zakken, want die krijgt hier de redbad naar Hoerum heen. De umpire die houdt hier green met witte vlaggen, dus die giet zijn oordeel daar net hoe film. En dat, dan show je de gebaren naar achter op de ST al dat ze dat volgens mij net helemaal begrijpen. Goed, nogmaals, die meesten is daar midden op het wetten erbij. Het lijkt mij dat de ST gewoon op bakboord kwam en dat de Grutte Pier daar guide via. Ja, bij short van boven nou, hè. Dat is, het is wat vertekend, dus leven maar stellen. Er komt dus geen oordeel uit. Won net is dat ze er net op protesteren, maar terwijl we hier, wat verdikken, die heb ik een beste voorsprong. Sander Meter. Ja. Hier is er echt een uit. Mooi skipje, hè? Ja. Vriendschap, hè? De vriendschap. Mooie piepster. Stukje de 14. Dadelijk de Gijper in. Die ben mooi vrij voor.
Ja, en net een beetje. Nee. En als je het hele veld hast over bakboord lezen, dus die wien, ken wel weten dat die wien een beetje draait. Ja. En als je weer helemaal links in beeld, de Gautemers, die hem zeker weten helling gaan. We zien hier in het midden de Appengeesters, die een hele mooie slag door de midden maken. Hè? Ja, maar dan laat ik in je rug. rug, Rugs in beeld, Jelle Talsma, die giet hem waarschijnlijk net helling. Of de wien draait een beetje, Jens. Hij draait ik een beetje naar rug staan, heb ik het idee. Want die Gautemers, ik ken wel een knikje in de scoregram. Dat zo kennen. Maar krijg even... Maar hier helemaal rugs in beeld, daar komt Jelle Talsma nog aan. En die het... Een uitdaging. Een uitdaging, dat Ja. is mooi zijn. Een uitdaging. En nou is het natuurlijk zo, wil je kans verslag in hebben, dan is het zaak om, hij doet het net aan, maar ik zoek rechts zitten wat het wel moest, maar hij doet het net. Laat hem maar rennen naar de boeita, maar zo vol mogelijk snelheid. En dan op les pas omheen sturen dat je die massa meenemen. Maar hij kiest eieren voor zijn yield en hij zet de stuurboordklap in. En dan is komt het het interessant. dadelijk al daar begint te zien. Dus zo erachter delmutten. Dat is toch zijn, in principe zijn voornaamste concurrent in het klassement tot nota. Klopt. Want die Abergeesters, die helde het wel. En dan... En voor de goede orde, die lijn als zesde om de ondertonnen. Dus die hebben gewoon een heel goed cruiserakzield. Klopt. Hier de Gautemers, dat ik keurig. Juist dan natuurlijk de winst pakt. Ja. En Joert werd heel netjes op een tweede plak. Na een iets wat stroef begin. Ja, ik heb wel zin dat de kopgroep is... de kopgroep is inderdaad de kop van het klassement van Lietse A. Dat is, komt elke groep nemen kan het. Ja. Hè, dus met dit soort uitslagen dan wordt het prachtig spannend. En dat, ik heb een mooi vervolgje in de rest van de weekend. Zo we links in beeld de avontuur ik nog aankomen. Die had hem wat rommer als de Abbegeesters. Dus die zal daar, als het alle goed en logisch verrent. En dat is op zijn dij net altijd het geval. Maar die had wat meer gang. We zien de vleugel bovenin ik bij de avontuur. Schuutse avontuur, die had hem echt een heel eind rommer. Dus die kan daar echt mijn knik op gescoord wel in. En dan had hij het waarschijnlijk iets rommer als de Abbegeesters. Nou moet heel simpel zijn avontuur wel rond in aan een Abegeer. Die kan daar net zomaar kruislings van langs beuken. Terwijl wij jaren krijgen dat de Grutte A dat daar de finish erin leidt. Dus die zullen haast in hun laatste cruiserak, en daar ben er al een aantal mee bezig. Dus zo weer dat de jonge Jasper. Jester maar inhellen het. Zwaar het maar inhellen. Die het inderdaad makkelijk pakt. Klopt, ja. Dus daar is verder wien toch wel wat gebeurd. En dat is wel... maar het winstje wat er is, dat heeft dat dan weer met de positionering te maken van verder wien. Van waar kom ik uit en waar wil ik heen. Zullen we de Emmanuel voor in beeld nog Rom op de eerste plak. Jonge Jasper is op 2, Jester maar op 3. Zullen ze in hetzelfde hichtel lezen, dus er is eigenlijk geen centje pijn voor de Grausers. Maar nogmaals, het is zo licht, die wien die kennen wat skiften en daar moet je alert op wezen. Hier komt de Lietse A, de Abergeesters om het tonnen. Toch weer de positionering, hè, die met de linksom, dus die gijpen futten dadelijk. Toch binnenkomt bij de avontuur bewerkstelligen. Dus dat... Komt Jelle Talsma maar de Zwannenblom nou om de bovenste boei. Dus dan is het daar ik weer interessant. Zeker ik met het eigen op het klassement. Want we zien de Nije Dij hier volgens mij als meest linker ik onkom samen met Jibbe van der Veer. Ja. Met de Welvaart. Lietse Vanke er midden niet nog. Ja, dus die eigenlijk zitten al die koprenners in dat klassement. Nestel je zich ik word even orden. En dat is toch in zo'n wedstrijd. Er is een foutje is goed gauw maken, maar een wat mindere positionering. Terwijl we hier de sterke jerkjes joggen. Ja, die pakt binnenkant boeitje bij de Grutte Geert. En er is er nog een aantal in de buitenbocht. En dat zijn natuurlijk even hele cruciale boeirondingen. Want als je Zuidlijst Rakje in Skadeli kennen, toch mooi de onderste boei aansnijden kennend, dan doe je goede zaken. Hier de nummers 2, 3 en 4 in kiellinie. Dan is het een kwestie van dat je dus hichter wel wat harder kennen, maar via het net, harder zaakje op snelheid,
Want als je begint te kriepen, dan heet de gang er ik fut uit. En dan maakt je door de meters. En ik denk net dat er zo gauw een reageert en dat de bakboordklap opziekert. Dus dan is het verschrikkelijk belangrijk om in het lijntje te bloeien om de wien er bovenlangs te houden. Nou, dat is het spel wat deze speelt hier. Nou, je kent het oudwingen, de sterke jerken. Die het de romte. Hij dus die ruchten, hè, binnenkant boei. Ja, ja, klopt. Knap die en het begint al bij de keuze bovenin, hè? Die bij Ja. Fut gijpt. Ja. Fut en dadelijk zijn van jongens, dit is mijn plakje, ik kennen. En dan just ik dat ze mooi, Ja. mooi bij de boei komen. Hoewel dit nou wel, hè, dit is, nou word je naar die boeita, maar je wil mij ik wel het gankje harder litten. Dus dit is nog wel een precisiewerkje, dat je de snelheid ten koste van alles inhouden moet. Hè. En dan is die hichte, dat is dan even jammer, je komt er net helemaal bij ton uit, maar houd het gankje erin, want dat is wichtiger dan de hichte. Dus zo langzaam dat ze het vakje inhalen, zet licht waarschoortjes eraan. Hele tinnen blokjes voor het gewicht. Dus dan kan ik zien dat alles op het lichtwaar aspect geklimd wordt. Rustig het zaakje aan, langzaam halen, net een volle bewegen. En iedereen die niks te doen heeft, zit ik altijd niet met een lijk aan gaan zitten. Nou, dat doe ik om de skip een hele beetje onder helling te krijgen. Want dan stuurt het wat noffelijker en dan genereert het ik nog een beetje hichte. En dat kan je gratis meenemen. Maar er is net volle wien, Jens. Nee, dat is zeker net vol. En dan is het nog wel een eindje uiteindelijk weer naar de finish bovenin. Terwijl het zonzicht langzaam verdwijnt door de markt. Dus je zoen nog steeds kennen, komt er uit de bevolking eventueel nog iets van een windje. Nou is het natuurlijk gewoon eens keerig als de Gruttegeert hier misschien nog wel een iets voordeligere boeironding het. Want daar lijkt best nog wel een gatje ten opzichte van de sterke jerk. Liek het ik wat meer gang te hebben. Ja. Dus daarin is het ook wel belangrijk om te zien van jongens, hoe komt die weer uit om die boei? Ja. En het die misschien wat meer richt als die jongens. Nou ja, dat is wel weer bepalend richting het volg van die cruiserak. En zo show je maar, in zo'n wedstrijd krijg je altijd kansen. En dan maak het misschien krijg ik een iets foutje of een de boeironding. Je moet altijd scherp wezen. En de kansen komen, hoe dan ik. En degene die de minste fout maakt, die wordt winnaar. Maar dat is net altijd zo simpel met dit waar. Hier de Griet Jobers, toch ik heel knap. Terwijl wij weer even schakelen naar de boeironding bovenboeironding van de Lietsa. Hier Lietse baan op het 12e plakje zullen heel mooi op het programma bijhouden links in beeld. Dus je ziet de hele wedstrijd al keurig de rangen en standen van de Lietsa in beeld. Waar de Lutgediener Smeltekop hier toch nog een aardig kluifje voor de boei had. Want het schipje met al even een beetje rug uit eigenlijk. Ja, wat was toch, hè? Ja. Of het vertekent, maar ze redden het krek op. Ze kunnen bijsturen. Ja. En voor alle duidelijkheid ten opzichte van de SK's in dit oors. Je mag hier maar geen enkel deel van het skip de boeierijtje. Dus ik heb bij een geek, ik heb bij een schoort en wat ik maar. Dus je moet hem echt in zijn geheel helemaal vrij varen. Ze hebben nog wel een probleem, want ze moeten nog dezelfde koers varen, de verderwijse skippen. En ze kunnen maar de hardste bocht net krijgen. Dus dat mijn eigen hoeveel meter zou je hier extra varen. Maar dat kan het ons. En dat geldt voor de Tietzelt Lerik, die komt er bovenuit. Maar dat is eigenlijk helemaal net wat je wil. Nee, die is helemaal de sjaak in die zin. Dus dan kan Lietje en de Woudster daar tussenin. Ja, de Tietzelt Lerik zit echt in de wachtkamer om überhaupt richting een gijp te kennen. Ja. En de Lietje en de Woudster stuurt hem uit het goeie deunen met tonnen. Als het van me kunnen krijgen. Het helemaal er al dwars achter zo wat. Daar komt de dobbelstjentjes, Jens. De dobbelstjentjes. 2 keer 6. Je hoort net, denk ik. Nee, je hoort net. Hier, de Emanuel. Kijk. En het windje, hè? Ja, dat windje. Wienbaantje hier, hè? Lekker. Ja, mooi jongens. Mooi golfje voor de kop. En die hebben gewoon de vrije wien. En dat hebben juist Riksjongen met de eerste maat. Dat ziet wel zijn eigenlijk noffelijker dan dat je het hele peloton in de nek hebt.
En dan krijg je het maar uitziekje. En dan jou hem de willen en dan, dan verandert het waarschijnlijk in goud, het verhaal. Prachtig voor de jongens. En wat leuk opvalt deze dag om te zien dat ik elke keer als je ze in beeld heb dat er een strookje wien bij hen leidt. Hè. Dus ze liet je wel heel bewust. Daar hebben ze natuurlijk voorop ik de romte voor, maar ze liet je wel heel bewust elke keer toch de strookjes te pakken van wien. En het is misschien het is zozeer naar de richting te zien, maar in ieder geval zorg je dat je het schip op gang houdt. En die afstand die zij meidje, de rest is maar elkaar in duel. Dus de afstand die zij op snelheid meidje is voor hun natuurlijk is puur goud. Ja. En dan is het eigenlijk, met dit waar is de zaak, bloei in de wienbaan. En als er wat minder of beter is, het is zo. Maar bloei alsjeblieft in die drukvelden. En dan heb je gewoon, dan krijg je de meters meidje. En doe je dan wat de volle meters, dat is dan zo. Maar het is net goed als je in een wienwaak varen. Want dan, dan moet je altijd maar bij wij komen kennen. En als je geen snelheid hebt, kan je nergens in. Hè? En dan moet je maar wachten tot de wien bij jou komt. En dan lang duren. Ik zo krijg ze, dan leid je lat in oren hand. Ja. Dus dan moet je zijn peken naar boven zien, als het goed komt. Heel vier boven de wimpel bedoel ik dan. Maar ze doet dit heel netjes. Het is natuurlijk, we hebben nou alleen nog hun in beeld, dus in die zin is het misschien nog een gokje om wat eerder te gaan, of zo zou richting de tonnen gaan. Ik neem aan dat ze die overweging gewoon heel goed meidje. En dat, we hebben ze juist er al een beetje tipten, maar dit waar. Dan hebben ze dat weer maken. En dat is voor hun natuurlijk prachtig. En voor het klassement. Hier ben ze. Zijn de boordjes erachter. En dit wordt juichen. Grote blij, denk ik. Grote blij en juichen. Grote blij, denk ik. Ah, prachtig. Dat is mooi voor die man. Debutant, hè? Nog even duidelijk om te vermelden. Dit hier voor het eerst in de A-klasse. Een 4, een 8, een 4 en dat wordt nou volgen terug een 1. Nou, mooie Rob Kennelijn kun je net hebben. En als we dit waar deze weekend nog wat horen. De eerste overwinning in de grote A-klasse. Schitterend. Schiet Emmanuel het grauw. Prachtig voor de jongens. Ja, dit is leuk. Van harte gunt, want het zit al een hele leuke lijn in qua resultaten. Maar dat je het dan op zondag op deze manier nog verzilveren kan, dat is natuurlijk hartstikke leuk. En maar een 8 en 4 van een 1. Zo krijg je het, hè? Doe je voor het klassement, ik weer hele leuke zaken. Ja, en dus ik jou dan alle kanten vertrouwen. En Nijmegen, dan hebben we 4 potjes zield. Dan gaat de oude krijgen we in het spul. Hè. Dan krijg ik toch weer een beetje een oorbeeld van het zaakje, hoe de klassementen lezen. Dus dan kun je in elk geval het minste resultaat van nou 4 wedstrijden schrappen. Dus dat jou toch wel weer een beetje een oorbeeld. Maar je kent het beter dan net, hè, jouw Loeker. Nee. Je zult het al een groot gat. Het zal het grootste gedeelte zal aanstaan van links komen. Dus ik weet net of wij de voorzichtige mogelijkheid nog hebben om de drone een beetje naar links uitstellen te litten. Want ik denk toch dat daar de grootste groep bij komt. En we hebben de Go natuurlijk rugs in beeld. Nou in het midden van je beeld. Die kiest duidelijk voor een klap de Marine. Maar hier zullen we inderdaad de eerstvolgende bakboord al aankomen. En dan leidt het toch wel een eind supercar, hè? Dan is de jonge Jasper hier op 2. Dat is mooie uitslagsprutsen. Naar juist er een DSQ. Zeker. Okay. Weet jij correct dat ik de finish van de Lietse A erin leid. Dus dat even ter info. Maar we zien hier vrouwtje Orzika Meijer. Die giet je keuren naar een tweede plekje daar. En dat kent zich heel goed terug in het klassement. Dus dat is chapeau voor vrouwtje. En nou, de Jester Marders, die doen wat keurig. Die horen een mooie reeks, dat nota. Die hebben nou net een mindere, net die is een minder, maar ik net die is een mindere potzield. Die zit gewoon alle wedstrijden in de top 4. Dus dat is gewoon super knap. Zeker met deze omstandigheden. Hè? Ja, en als je dat dan weer even de sterke Jerke aanlezen. Die is de huidige koploper in de A, maar die heeft nou die lijst krijgt nou op
Vijfde plakje. Ja, vijfde plekje, dus dan... zal hartstikke komen, maar elkaar. Hoe vier die komt. Dus dan kunnen we in ieder geval zeggen dat het bovendien nog lekker spannend bloeit. Tussen die twee. En dan kunnen we, ik denk voorzichtig, hoe zeggen dat die twee er een mooie strijd van mij zien. Want daarachter, Makkum tot natuurlijk nou wel weer een goede haal. Die had juist er natuurlijk een mindere haan. Maar die... ja, die klamt ik aan, hè, nog. Maar die had wel een mindere. Hè. Ja. Die jongens hebben dan net een mindere potziel. Klopt. En dat, dat hebben wij ook 2 weken aan Jermutten. Toen wij op januari een trekje in de plak zielden. Die hing het er de hele week wat boven. Zeker in je gedachten. Ja, klopt. Maar goed, dan ben ik... dat ben ik erbij, wel hè? te kennen. Ja, dat is bij de klassementvaren. Wat je op een gegeven moment even parkeren moet. En vrij bloeien ziel. Vrij in je gevoel en lid dat net te volle zwier meewegen, dat soort dingen. En pak je kansen. Zodat ze het vakje mooi knikken. Dus ze zal de finish uit wel beginnen kennen. Ja, dat is mooi. Zeker nogmaals, naar de dijk van Juster. Dan is het gewoon heel fijn dat je dit, terwijl we het finishkip hier in beeld joggen. Hier nog even de concentratie. Ja. Daar zit ik maar in je scoorteman, om maar aan te gaan met lichtwaar. Die kan het prima als je niet eens redden. Zijn broer was even in de handjes. En dan... ze schrokken ervan. Ze schrokken ervan. Wat voor dingen, ze zitten samen. Maar wat mooi. Ja, prachtig. Mooi, Shannon, hoe je concentreert sturen kennen. Prachtig. Je zit mooi in het bubbeltje en dan denk je, verrek, je bent die in Del zitten. Ja. Maar het was een plakje, heerlijk. Die smaakt het heel best. En dan... Als we achter in beeld de Go nog, hè, die is helemaal teruggekomen. Ja, die is aanvallend het ziel. En, maar ze komen hier natuurlijk, maak hem een keer in beeld. Ze komen wel echt met een dikke knik op de score. Dus die backboard klap die de Go die net, ik weet het net. Je moet ik ben een keer waarom. En als deze jongen zo backboard en waarom hè, dan kun je het verhaal invullen. Als je van de andere kant komt, dan heb je hem in dezelfde verhouding slechter. Dus dat wordt nog een lang haaltje om naar de finish te komen. Dus zo zie ik echt een heel eind waarom zien. Ja. Dat is net te zuinig. Nee. En ik hoop dat het nog een beetje beter voor hem wordt. Want onze... ja. Ja, daar wordt het net leuker van. Klopt. Hier de eerste madders. Wederom keurig. Juist er een hele goede wedstrijd ziet. En weer het uitsluiten kent. En nou... van nou een tweede plakje, uiteindelijk een je plakje uitzakken en treien, maar dat is wederom best genoeg voor de groep het eerste maar. Die bij dit winstje dacht ik gewoon heel soeverein hun keuzes maakt. Ik min nu te start. Heel knap naar voren, ziel. En redelijk blauwe lijn ze daar al. Wat weet toch dat ze waarom moesten. Zo liep het al even. Maar ze ben gewoon een stuurboot echt een stukje wat delgong waarschijnlijk bij de start. Komen net heel goed in. Desondanks een prima pad. Ik voor het klassement. Ja. Daar ben we met je dan mee bezig. Ze zijn er blij mee. En de vlaggen kennen we in top. Ja. Lekker jongens. Zie ik hem wel een biertje in Maasten. Ja, maar zie je wel. Hier en zie. Ja, wel. Douw en Geerlijk kennen we je nemen en de rest ik wel. Dan zitten we nou te wachten op de Makkumers. Wat had de Go hem in, hè? Achter in beeld. Godverdikke, met een heel eind waarom. Dan is aanvallen leuk, maar oh. Dat kende ik nog wel eens heel wat plak en kostje in. Want we zullen hier... Ja, we zullen maak hem gewoon heel wien op de finish aankomen. Hè? Ja. Die scoort al mooi aan los, dus die wien die is ik al een knikje omgegaan. Nou ja, dan wordt het een hele tour voor de Goudemers om überhaupt bij een finish te komen. Aan de andere kant is het natuurlijk heel grappig, omdat er zo om is, kan ze hem redelijk op die het wel hoe stag gooien, hoe je ze. Want ze kennen hem haast helje, denk ik. Maar goed, dat kunnen we hier altijd makkelijk becommentariëren. Dat is de Makkumers op Fjouwer. Maak hem op Fjouwer. Dan zien we er in Eeghoeken de sterke Jergen als het aankomt. Als de Go zijn, dan je zo'n, maar ik kan het draaien kennen nou, hè? Ja. Eigenlijk zou je het wel in frustreren willen. Doe nou jongens, doe nou. Maar kijk hoe dat uitkomt, hè? Want het steken misschien ik nog wat.
Zo voor hun Maar de te Siels hoog Nou is geweest, dan hè. mij vroeger al het reden. Je bent Siels Nou bij de boeiwei, hè? Ja, Siels Nou van de boei, ja. Maar hij zal een keer waarom moeten. De wien is helemaal naar rechts doen. Hij Waar we gaat ik al. zeggen. Ja, Hij gaat hij ik zet al. hem nou in. En dan zouden de sterke jerken net meer helden, maar dan moet er hopen dat er voor Jimte en de Grut Geert uitkomt. En dan zien we toch de ST hier. In beeld, die is ik wel weer wat naar voren scharrelen. Ja. Omdat die wien zo draait is het nog wel interessant, hè, wat er onderin gebeurt met die drie grieën. De sterke jerke is baas. Die kennen we rustig mijn knikken scoort erboven nog in een glieden letten. Dat doe ik. En de ST krijgt les van de Go nou. Ja. Die lijn heel mooi op koers finish, maar die zul je links in beeld trouwens, Jimte Koopman zit bij een, komt ik dan heel aan, hè? maar een mooie rommelvlaag, hè, die heeft gewoon de gang meer. Dus die kan daar redelijk soepel in skarrelen, zo je ze. En dan is de vraag, de Go op die het gangje voor de deviatie langs of net? Ik denk het. En uiteindelijk Ik denk het misschien is ook het wel net. ik kan net een groot drama, want ze zijn nog altijd gewoon mooi in de voorste helft. En dat is denk ik van hun ambities is dat meer dan prima. Terwijl de sterke Jerke hier bovenin het beeld, hier helemaal in beeld op een finish uitkomt. Ja. En die voor vijfde. Wederom netjes. Ja, keurig. Schade een soort van beperking. Ja. Hè, zo Ja, ken ik zeker. ze. Hè. En dat hebben we de hele week al gehoord. Als je dan toch wat minder binnen, maar je kent dan toch nog een vierde plekje bemachtigen. Pak hem in, want het is, die is waardevol. Het is Nou, strijd om de minste fouten. En Ja. dat is mijn vijfde plak maken ze geen fouten. Nou ben ik zeer benieuwd, hè, want dan komt daar de K, Ja. die het gang. Ja. En Arjen, de Go, die het geen gang. Het is maar krek. Ik denk dat het nog kijken heeft. Ja, dit... Maar hij zal nog een beetje omheen moeten. Dan krijgt het wat minder gang. En je hebt te kennen wat hele beetje vallen. Maar het is denk ik krek en een half voor Arjen. Zult worden, hè? Ja. En de ST die had het net liggen, want die vak die slaat. Ja. Dat is natuurlijk mooi over de line van bovenaan. Prachtig mooi schenken hier. Ja, nou dat het. Ja. Altijd het boeien dan ik kan wat vrijhouden kan, Ja. maar dat is wel handig. Dan het het keurig dingen. Ja. Ja, dat is mooi. Dat is toch leuk, want ik de deviatie Jimte Koopmans daar vlak achter. Debutant, hè? Debutant. Ik kan net heel fantastisch rooskleurig voor in het klassement. Dus die doet een goede zaak. En dat is eigenlijk hetzelfde hier voor de Grutte Geert. Nou had hij in deze wedstrijd op een vierde plakje lijn. Dus die is best nog wel een beetje oude zak. Ja, ze willen ik buiten om moest, hè? Ja. Ik een van de fjouwer die de staat. En dan is de vraag, kan de vrouw Jantje daar troskarrelen? Maar ik denk dat de Grutte Geert meegang heeft. Ja. Dus Die komt jij er. die komt hier op een achtste plak. En Ik dat heb is hem al opgenomen. Die zeker wordt uit. zeker voor ik hun ambities om erin te bloeien na een valse start. Maar wat pech en gedoe. Dat weet ik geregeerd. Zullen die toch ik gematigd tevreden zijn, denk ik. Maar ja, 8 punten erbij, doe je het net min, denk ik. Ja. Staveren. Mij, ze krijgt nou een vlagje in het wand. Ja, zo kennen wij hier... Nog, ja. Wapent nog steeds. Wapent nog steeds. Steelboordwand, heeft er nou een vlagje. Een soort oude zien wie dat is. Ze hier natuurlijk die bakboord stuurboord met Grutte Pier bij de bovenboei. Ik weet net, daarvoor 100 volgens mij ik al. Dus Ja. dat is, Klopt. dat is klopt wel helemaal. lastig mij krijgen. En dat kan natuurlijk dubbel op. Je kan 2 protesten hebben. Dat ken ik prima. Ja. Dan moet je er wel zin aan hebben. Want het is inmiddels Het is wel een let, hè? persoon. Maar Ja. dan kan je misschien om Johan Hoeren nou een biefstukje krijgen. Zo is het. Wij hier de Grutte Pierre. Ja. Grutte Pierre. Grutte Pier. Om te zingen. Strieber heeft toch ik nog een paar plekjes ophellen. Maar die zit ik in die stuurboordklap. Maar goed, Die hebben wij op een viertje in de hand. We hebben hem op een gegeven moment op tolen van. En hij zit nu op het 11e plekje. Dus hij heeft het toch weer in een pak nog. En dan zien we hoe rustig dit aangeeft, jongens. Hè?
pijlen nog. Liet drukje aan. Kan ik helpen. Terwijl ondertussen zou het wel jaren zijn de Lietse A. Ik richting finish geert. Dus die, zodra dat ze 4 is, zullen we die in de gaten houden voor je. Uiteraard. Maar volgens mij hebben we dat redelijk achter elkaar aan het channel zitten. Dus, dat weer dus Tweedberg. Gruttepier. Of Gruttepier, sorry. Ja. Excuus. Aanvaard. Ja, mooi. Nieuwsgierig. Als je weer de vriendschap komen, die toch in zijn kiel zag wel wat de goudnummers gekregen hebt, maar Ja. die giet het van. Dat is toch leuk? Ja. Sander Meter had ik, nou ja, wel wat roerige weekend gehad. Had natuurlijk in de SKS als interim skipper op Huzum nog een weekje fungeren met na het vervelende gebeuren op Ter Henne. Dus die, volgens mij heb ik in een interview gehad, hij zei ik wil het wel doen. Maar ik heb ook even met de IFK's overlegd of het allemaal wel kan. Maar in principe mij is net in beide clubs skipper wijzen. Dat is alle keer goedkeurd. Nou, dan is het toch op zijn dij heel leuk dat je daar naar een eerste plakje scharrel je. Prachtig. En een ram voor, hè? Ja, leider ik al een mooi eind uit. Ja. Dus die had het gewoon heel mooi een mooi vasthouden kent. Dus dat is ik voor hun een mooie prestatie. Nou, ik kies al hoe de finish, jongen, maar ze komen er nooit al echt aan. De Strieberman, die zat het mij ik wil min of meer iets gemengde gevoelens aanvaarden, want die hier al 2 keer in de dubbele cijfers. Dus juist een mooi tweede plekje, maar er komen wel wat puntjes bij. Dus dat helemaal te accepteren. Ja, ik denk toch dat hij er meer van hoopt hier. Zeker Sjoen het voorseizoen. Goed, het is ik aan het doen, maar... Nee, dat is ik zei. Ze hebben misschien van, ik liever wat meer wien. Met dit skip is dat altijd wel een beetje geweest. Maar clear, het kan er alle kanten op. Ja, de finish. Lietse A, de vriendschap, Sander Meter. Daar weer. Daar weer al. Prachtig. Schitterend mooie wedstrijdziel. Dat is voor hun een mooie opstekker. Het van nou beginnen van wat we de mooi van Schenko en de keuzes maken. Binnenkant boei. We hebben in het begin zijn, god, het liep het wel erg agressief het opsturen. Maar het gewoon heel duidelijk zijn keuze maken om zijn plek daar te verdedigen. Nou, dan is het dik voor uit met deze voorsprong zou oprijden. Dan het keurig dien. Ja, ik ben ook waard met alle zinstanders in de gaten houden en je risico's beperken. Met je omheen, nou, dan moet je daar net in twijfel, je moet gewoon doen. Hier, we even naar de Grut A. We switchen heen en weer. Ja, dit is... Of we zelf het onderscheid maar wat harder kennen. Maar dit is inderdaad een grutte vak. Dit is heel bezwaar met een waaksdom. Met een Z in het zeil. Hier, wat dan doe je? Zit die dan 12? Hoe de linie komt. Daarachter zien we de Raderhoek. En Gerrit Huisman van Vrenscher. En dan moeten we volgens mij de Ora et Labora eigenlijk nog hebben. Ja, nog 2. Op de City en nog tussen. Zo weet ik dat het al net bijzonder hut giet. Hè? Dat is toch de hele tijd wel, het is wel tranquilo gaan. Maar goed, we hebben een wedstrijd zield en dat is ook mooi. Zo is het, ja. Dat hier weer Per Roedelien, denk ik, misschien al net denken kent. Derde schot. Hier de Raderhoek nog. Misschien Kalsbeek. We hebben alleen nog even de redbad en de dinges missen. Ja. De Sietsebroers, maar ja, klopt. Ik denk dat die op het toernooi ertussen zitten. Ja, of nog komen, hè? Ik denk het haast net. Maar misschien ik wel.
beginnen bij mij. Vooralsnog met er binnen 2 finishen in de Lietse A. Dat is nou haasten, die tweede. Dus toen al een vlagje achter de namen, maar dit ben de Goutemers. Diana Visser en bemanning, naar juiste de winst. Nou een keurig mooi tweede plak. Dat moet voor hun ik goed vielen. Terwijl we op het Orenveld, ik ben een schat Jerre, dat is de Raderhoek. Ja. Simon Kalsbeek. Zo hier de Goutemers. Zal ik blij wezen met het tweede plakje. Zeker weten. Telt mooi maar. Lees het er ik en hij nu ten opzichte van de voorgangers. Dan is het natuurlijk voor het klassement in de Lietse A gewoon nieuwsgierig hoe het duel met de Nijedij, Abigeers de Schuutje en Jelle Dalsma is en wordt. Dat giet ik wel om de knikkers. Ik denk dat we die show of net. Het is hier een green scootje in het midden, dus dat zal er wel de avontuur wezen, denk ik. Dan is het nieuwsgierig wie degene is die hier als eerste op bakboord aankomt. Het lijkt het mij het allereerste scootje te werden. En dan zien we toch rugs in beeld. Had het hem is, en dat is lastig te zien, dat het de Zwannenblom is die toch weer iets te leeg uit lijkt te komen. Nogmaals, had het hem is. Dit is inderdaad het allereerste scootje. Nou, die doen een goede zaken nou, Jens. Die klimmen hier dan net treien als er niks van boven nou aankomt. Ja. Die doet dat best, ja. Doe ik erg leuk mee. Enthousiaste groep meisken, leuk. Ben ik wel in het voorseizoen een paar keer bij ze mij geweest. Alle liefhebbers. En dat is toch wel grappig dat je zowel vanuit je werk als vanuit een bepaalde baan dat je met meisken goed op zit te kennen. Het is mooi om te zien wat die man en vooral je redder al even verdoen. En dat giet ik heel rustig. Misschien nog kijken tussen mijn tweede zeg ik nog even dat de Redbad het 15e plak bemachtigt en de Ore het Labora het 16e. Dan ben we wat betreft de Grutte A ben we binnen. Compleet. Ja. Soese. Zal ik ze even opnemen? Ja. De winnaar van deze letterwedstrijd wordt de Emanuel. Prachtig mooie overwinning. Tweede plekje jonge Jasper. Derde Jestermaar. Vierde de Makkemers. Vijfde de Sterke Jerke. Zesde de Go. Zonde Jemte Koopmans. Achtste Grutte Geert. Jongene de Staveren. Vrouw Jantje. Tiende Grutte Pier. 11e de Striedber. 12e Ulbezwara. 13e de Raderhoek. 14e Frencher. 15e Redbad. En 16e Ore et Labora. Met Sietse Broersma. Nou, dat is qua timing er niks mis mee. Want ik heb hier de finish van het Abigeers de Schuutje meepakken. Die dus op een derde plak eindigt in de Lietse A-joert. Die doet voor het klassement. Ik wil goede zaken. Wat ik in deze wedstrijd is het weer, zowel voor de Gritte A als de Lietse A is het wel weer zaak om de fouten zo min mogelijk te houden. Dus als je hier op dit soort moeilijke wedstrijddagen het redden willen kennen, dan kan dat net oorswezen en dat je daar denk ik blij mee winnen. Ja. En dat is ze. Kan ik wezen. Train ik elke tongetje op Heeg. Dat is verschillende keer een grote groep met scootjes. Soms 20, soms 24 scootjes op één jong. Daar zit Grutte A, C, B, Lietse A, alles zit door elkaar. Er zweven nog eens wat SKS'ers tussenin. Om maar aan te gaan dat het op Wijn zit die op Snitsenmaat druk is. En op Tong is die op Heeg al die druk is. Nou, dat is een mooi gezicht dat je daar op de Troddewiekse Jon eens eventjes bivakeren. Want dat is... Het is een mooi geweld. En dat we wat staties inlijn door de plaatselijke
wedstrijdorganisaties daar. Dus dan kan ik met elkaar de starts wat trainen. En uiteraard is het natuurlijk het speeltje van de trim en het uitzieken van hoe remt mijn schip ten opzichte van mijn concurrenten. Ze zal net alles aan mijn caprice, ja, maar het is wel mooi om even een vergelijkje te kennen bij je steen en hoe het liekt. En dan heb je in dat soort trainingen, hè, dan heb je nog een stukje wedstrijdelement. En daar wil je dan weer wat beter van. De eerste weekend kun je natuurlijk wel trainen op boothandelen, krijg wat zeist, qua trim, skip onder controle, poppetjes al op een goede plek. Maar op een gegeven moment word je toch wel een startje, oefen je, het stukje wedstrijdelement, erin sliep je. En dat is mooi dat er, zowel het Heeg als op Snits, de faciliteiten daar verbinden. En daar maak je een heleboel mensen gebruik van. En daar ben je wel heel blij mee. En je hebt het nodig, hè, waar we er al zijn. Je wordt van wedstrijdjes, van starten, van situaties. Het speeltje is gewoon heel erg situaties erkennen. Inspeel je op situaties. Wat doe je als dit gebeurt, wat wil je dat gebeurt. Je wil uit die wedstrijden komen, wil je die situaties een paar keer, het liefst een paar keer gaan. Hè. Nou ja, dat zijn gewoon belangrijke zaken om bij te houden met elkaar. Terwijl ik denk dat het schot weer van de oren uit Labora als laatste, denk ik. Dat is wel, want hier is nou niks te shitten. Want dit gaat net, dit shit net op. Dit shit net op. Dit wordt een avontuur. Dit wordt een avontuur, ja. Het is ook een heel avontuur. Dat wordt wat flauw, hè, zo'n hoe. Nee, maar goed, met uiteindelijk even rieten, maar dat komt vanzelf. We hebben wel een beetje te hydrateren hier. En ik kan nog wel wat doen. Ja, weer. Ik vind geen honger. Nee. Maar het gaat net heel leuk, Jens. Nee, dit gaat starig on. Het is kroepen door de finish. Terwijl we daarachter de welvaart en ik van het hebben van de veer joggen. En dan moet daar de Zwanneblom nog ergens hoe stuurboord wijzen, denk ik. Want die helft de finish net. Dus die moet, zonder dat er überhaupt nog een liedje zuchtje is, want we zien hier echt een nest. Dus ik heb dan weer de raam geshoord, de vlaggen hing je praktisch stil. Ja, het is helemaal op. Dus dan wordt het ook nog wel een scherre goede aasten met tiertslimieten zitten. Ja. Maar dat is wel schande. Dat is inderdaad zo, hè, voor de rest van het veld. Want daar wil je net blijven. Dan kun je niks aan doen. En de wind valt voort. En het klokje trekt toch. Dus dan heb je al een probleem. Dat zou best eens kennen. Want wat is die limiet? Volgens 20 minuten? mij is dat 20 minuten, ja. Na de eerst gefiniste. In dit geval Sander Meter. De finish die het van Sander hebben wij denk ik net. Tenminste, die heb ik net opgeschreven. Dit is de avontuur. Als vierde in de A-Lieds. En binnen de tijd. Binnen de tijd. Ding, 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 ding. Alweer een winnaar. Rode bal. Ja, meestal. Ja, zo ben ik blij dat ze er binnen, hè? Want ik bedoel, het is, op een gegeven moment is dat net meer leuk, hè? Ja, dan win je er aardig uit. Dus dit wordt nog... dit wordt voor een aantal nog een hele tour, ben ik bang. Dan wordt er nog 15 binnenkomen, hè? Ja. Dus dat is, wat verdikken, dat is nog wel weer wel bereid wat dit is voor uitwerking heeft op het klassement. Of tenminste op een aantal deelnemers. Want je kan er helemaal niks aan doen. En als de wie fut valt, dan heb je een probleem. En nou is het voor het klassement. We hebben Gautam al binnen, we hebben Abigail binnen. We hebben de Zwanneblom die er als ik wil aankomen moet. En een Nijedij, zodat ik ongeveer wel in de buurt wijzen kennen. Dus het is wat te hopen dat die... Hier showen de Zwanneblom. Nou, die leidt door stuurboord, maar... Poeh. Die ken ik zeggen, hij leidt in en weer op. Maar daar ben je haast wel van. Oh, en dat Lietse Famke, die stiet ik heel goed in het klassement nog. Het is, die kwam in de laatste ronding als jochen erboven. Dat zou natuurlijk wel schande wijzen. Maar goed, 20 minuten is ik wel een hele tijd. Om even, je hem even mee te nemen hoe de top van het klassement in de Lietse A. Dus toen 3 wedstrijden Harm van der Weijden met een Nijedij op in, met een 6, een 3 en een 2. Begin Jelle Talsma met de Zwanneblom met een 1, een 2 en een 10. Wie een Herke Boskma van het Lietse Famke met een 4, een 4 en een 3. En wie een Henk Frankena met Abigail's discussie met een 3, een 1 en een 11.
Die 11 die mij er, hoop ik voor hem haast nou lukken. Show eens even jongens. Dit is... Maar dit keer, je zit helemaal geen gang meer in, jongens. En dan moet je toch zien dat je bij die finish komt, maar poe. Dit is... Ja, dit zou toch spietig zijn dat je haast een aantal buiten de boord vallen kwartiert. En in het geval van, ik zit maar even in het geks, een Jelle Talsma die liet het raast toch wat te komen. Maar stel dat er het net rijdt, die hier aan het zien, dat ben wel sneu. Ja. Dat ben wel sneu gevallen. Nogmaals, hij zat wel rijden, want 20 minuten is het nee, maar als je net vooruit ging en ik zit maar wat, hij zou een bewijzen van nou nog een keer net helje. Ja, dan wordt het wel een dingetje. Ja. En dat geldt voor Herke Bosma. Die had natuurlijk mijn 4 voor 4 van een trein nog net een minnen. Nee. Maar nogmaals, het is sneu dat je me in Sampad opronnen. En een minnen wordt dan een gelijk jongetje punt. Ja, dus het is ik net, deze is god joh, hier heeft een punt of 4 of 6. Dat Het is, wordt ik gelijk de volle... De laatste plezier volgens mij nog. Dus ik denk nog 20 week nog. Dat ze 20 punten krijgen. Volgens mij maar Sjoerd dat vanmorgen okay. iets of, maar dat weet ik niet ja. precies. Maar in ieder geval, het is een zak vol. Nou ja, Jelle het helder, dan wordt er 5e. Dan... Ja. Dan wordt de 5e, ja. Nou, dan had het keurig. Dan het en toch met een stukje. Ja, met een stukje. Maar ik denk dat ze alle keer op die achteruit uitademen. En dan weer op een andere manier inademen. Dat ze zo nou een beetje naar voren komen. Want, en zo de pijlstok, de groen wat rijdt kennen? Ja, wat denk je? Misschien een lieds scannen. Lieds drukkertje even, heel bescheiden. Heel bescheiden trioke. Ja, nou. Ik heb het zien. Ja, het groen. Nou. Het hele is zij of hij? Het lange jerm. Ja. En flinke spierbal. Drukken. Ja, het helpt toch een beetje, net. Je moet er toch even komen. Oh, dan krijg je de rest achter in beeld, jongens. Die krijgt een... kaart. Die krijgt een hele kluif. En dan zorg ik net voor dadelijk 12 witte celsius bijstaan. En dan refereer ik even aan... oh, het liedje van. Komt nou achter. Ja. Oh, dat is... Maar ik heb niet meer 0 van 10. Maar 20 minuten hebben we dan net. Nee, ik heb net hoe let als Sander finished is. Dat heb ik net bij jou. Maar zoals ik navigatie lachten, hè? Dat het al hoe laat wordt het, Joert Donker? Nou, Joert, zo hoor ik het even zien. Dat hel je zo. Dat geven we hel je. Maar dit giet staarige oren. En dan is het kan wel even... zeg maar, de boer dus net rijdt. Zit zo ik dan wel een... Rob, ja. Zeg ik nou rond toe, hoor. Of komt je bij daar naar mij wat gang? Dat liep het me net. Paf. Nou ja. Zwanneblom. Ik verhunjeld dat het gewoon een degelijke uitslag is. Mijn 5e plak doe je, nou, maak eens geen fouten in zulke soort wedstrijden. Zo weer de welvaart. Met Jibbe van de Veer. En al bij daar het schot van Jerre. Dan heeft hij het op mijn 6e plak keurig die. Zo die is mij altijd wel graag wat winnen. Hè. Dus dat is voor hun is dat meer dan prima. En dan hebben we een 41e dij beleefd. Nou. Hè? Boel uitstel, hield ik verlies, maar vooral voor de deelnemers altijd een scherp bloeien. Zien wat er beslist en besloten wordt qua organisatie en qua baan. We er altijd maar oplettend wezen. En nou ja, we hebben de krek een beetje uitpersen gekend voor beide clubs, de Lietse A, de A. En tegelijk op dezelfde maar. Dat is een goede uitpakt. Nou ja, wij het mijn liefde dien. Ja, absoluut. Bij lid het vanuit u toch wat smoekenhokje, maar alsjeblieft heerlijk toch een raampje lid waar je het hier eerst even bij. Dan gaan wij even terug naar Maaike, Aasten, eerst even een blokje reclame en dan
hebben het er nog even over, naar de tijd. Bedankt in ieder geval. Meestal bedankt. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders.
Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Scootje Emanuel wint Juwet de Grutte A-klasse. Mooi skipper Herre Hooghiemster. En de Lietse A is woen terug de vriendschap. Mooi skipper Sander Meter. Waar de wedstrijd al je volgen het is Johan van der Meulen voor de Lietse A. En Jens Jongsma voor de Grutte A. Leuk dat je me weer binnen. Leuk dat we er nog binnen. Ja, heerlijk. En leuk dat hast alle scootjes er binnen. Maar nog net heel aan dal, hè. Want wielst we hier zitten, komen er nog wat scootjes binnen van de Lietse A. Maar er is een probleem. Johan, dan kom ik toch even bij, want toen heeft de Lietse A volgen. Wat is hier aan de hoorn? Wie jij skatten meer? Nou, ik heb bij de finish van Sander Meter even mijn klokje indrukt. En nevens mij ben deze meer dan 20 minuten achter Sander Meter. En ik geloof dat er dan net meer finishen wordt. Nee. En jij niks, dus dat zal dan zo wezen. Jij niks meer. De vlaggen hing het ik net meer op het finishskip. Dus deze scootjes, nou het binnen er nogal wat. Ja. Wat is de consequentie daarvan? Ze krijgen al een gelijk aantal punten. En had ik niet vergis, dan heb ik het vast wel. Maar de last wol finishen en daar een plak daarna, dat aantal punten krijgen ze al je. Ja, dus stel je voor de benzine finish, dan krijg je al je over. Zoiets, ja, volgens mij. Ja. Nou hebben we gelukkig een aantal wedstrijden zield. Ze mooi dadelijk in een oorloeken, de minste wedstrijd. Is het al zo 4? Dat mij morgen pas. 4 wedstrijden, dan gaan we een kampioenschap. En naar de 5e, maar we pas in het minste resultaat uitloeken. Ja, wat voelde hij benamen op in die Lietse A-klasse? Nou, ik vond het wel mooi dat Sander Meter hij had won. Hij was er heel scherp bij op met de start. Dat hebben we van de week wel eens oorzien. Keurig bij de pin, op snelheid. Dat deelde ik van het Gouten Scootje en de avontuur Jo Sterfstra. Ja, dat Talsma die lieken wat achter de orenzeil te zitten, maar die wist dan naar voren te komen en die had toch dat volhouden, daarvoor in te zien. En dat weer toch de eerste 4. Wie het een mooie wedstrijd om te volgen? Ja, ik vond het wel heel mooi. Er zit van alles in. In het laatste rak draaide de wiennachtbod. En daar had Jelle toch ik wil een beetje minder slag maken. Die moest nog een extra stuurbootslagmaatje en nog een keer door stag om door de finish te gaan. Ja, daar zit dan nog wel wat in. Ja, hij wie ik een van de laatsten die het krijgt op die wien voor de finish, zeggen we hier. Hij kreeg nog wel even hij werd nog even aanzitten. Dus hij had nog bij degene die binnen die 20 minuten finisht binnen. Als we dan naar de Grutte aangaan, Jens. Ja. De Emanuel op het eerste plak. Verrassend? Nou, net helemaal. Ergens juist er viel dus dat wel een beetje aankomen dat ze gewoon, maar dit waren gewoon heel lekker zielen. En dat zegt juist ik. Ze schaalden juist van uit mijn holle van Jochen naar 4.
je weet eigenlijk zowel in de B als in de Grut A hetzelfde recept. Dat we onderin bij de pin starten. En die man zowel de lege woorden dus in de B als de Emmanuel in de A. Die kon aardig fit komen. Ja, en dan rint dat schip. Ik vond ze heel mooi in de vlaagjes zielen. Gewoon echt op souplesse en de gang in het schip houden. Ze hadden rond natuurlijk, dus dat ken ik. De rest moet toch wat meer rekening houden met elkaar. Dus dat, niks foute dingen. Nee. Ze doen nek uit. Ja. Dus is het betraap je op wat foutjes? Of, Nou ja, nee. Het is, nogmaals, die start is goed. We hinten juist Rick goed. Binnen de meesten die of heel goed binnen of het vallen. Ja, ik denk met dit soort wedstrijden nou een goede start. Hè. Je hebt het schip onder controle. En je kan iets aan flow en zijn ritme komen dat je in die strookjes bloeien. Ja, dan denk ik dat iedereen een goede kans maakt kan. Ja. Vrouwtje Oorzinga op tweede plak. Ja, nou, die hebben we natuurlijk juster, of vanmorgen in ieder geval, zien dat hij nog een DSQ hier juster. Nee, een situatie met de redbad. Dus die zou ik gebrand wijzen op een goed resultaat. Nou, dit ik een prachtig waar voor dat schipje. Ja, dat is gewoon leuk. Die komen er mooi bij. En dat is voor de volledigheid hartstikke leuk. Ja. Wie nog nog protesten die het uitdeeld waren? Dan moet ik zeggen dat wij er wel aan hier om alles links en rechts bij te houden. Maar er binnen een aantal mijn vlagje in ieder geval in de wedstrijd geweest. De Grutte Pier zeggen we hebben de Go's jongen. Er zijn binnen volgens mij nog 1 of 2. Nou, ik vond het een lange dij, maar die maakt ze de daarna wat langer. Ja. Want die ging mooi de redenvlag over de finish. Ja, dus die met het... wij hebben in het zwithok zitten, een peroen, maar die moet het er ook even in. Net uw zwithokje, maar die... kleren als je in je rug zit en je vindt dat je daar wat met wat moet, dan moet je dat ik zeker. Dan moet je dat ik wel, ja, want dat had ik bij het wedstrijd. Absoluut. Dat ik ben ervan. Wij meisjes al aan dezelfde regels te houden, dus daar kan je elkaar op wijzen. Dus prima. Ja. Is het een beetje zoen en wat voor situaties het gaat, of wie dat lastig te zien? Ik vond het lastig. We hier natuurlijk een hoop dingen te volgen, zowel Lietse A als Grutte A. Dus ik heb die situaties net helemaal zien. Ik heb een situatie van de ST zien met de Grutte Pier bij de onderboei. We hebben wat gedoe en of bij de bovenboei, bakboord stuurboord. Daar heb ik zien dat de umpire de green-witte vlag heeft. Dus daar dan geen uitsluitsel hoe jouwt. Misschien is ze daar bij wat net in en dan geven we het al wat met wat. Maar dat is, daar heeft hij zijn eigen verhaal bij. Dit is voor mij net helemaal helder. Nee. De Wien ik woont, die binnen nog mooi naar voren zielt. Best een knappe prestatie. Koekstoosje, wat de juiste kar weer joet in het veld? Ik denk dat de juiste kar echt voornamelijk de stroken wien wie. En dan zoals een sterke jerke qua positionering bij een benedenboei peker heel goed. Dadelijk om die bovenboei gijpen, zorgen dat je dadelijk bakboord van het veld lezen. Om weer om bakboord de binnenkant boei te bevestigen. En ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. Dat je de simpele dingen goed van bloeien op zijn dij. Ja, en je moet gewoon heel scherp wijzen op het winstje wat er soms is. En soms weer helemaal net is en dan weer opkomt. Ja, dat is super lastig. Waar dat zelf vaker nog mij maken, dat kerst in de kop wel gek worden. Ja, het is volle lastiger als Huddewien. Ja, Huddewien, dan vaart dat wel. En dan is het natuurlijk qua boothandeling weer een hele mooie uitdaging om het schip maximaal onder controle te houden. En dan moet ik nog wel de goede dingen doen. Maar ja, dan zielt dat schip wel. En de verschillen zijn ook gewoon zo groot, omdat er altijd ergens een windje ontstiert en hij is ergens zoals krijgt net. Ja, dan gaat het gewoon een keer 2, misschien een keer 3. Dan gaat het heel erg goed. Ja. Ja, Johan, de Lietse A dan nog even. We hingen er al even hoe de topzielers, achterin. Is er nog protestsituaties in die Lietse A? Nee, dat hebben ze al heel keurig oplost met elkaar. Er wie al wat heen en weg op bij de benedenwindse boei hier en daar. Maar dan zie je toch dat zo mooi vrij van elkaar vaart en één voor één naar Matonnen. Dus er weer nevens mij geen protesten. Nee. Soort wisselingen nog? Of? Ja, er weer al wat wisselingen. Ik ga ze hier toevallig nog wel even opscheuren. Jelle Talsma die had wat min starten, die is wat naar voren scharrelen en uiteindelijk is die toch weer naar 5e plakje gang, dus die is wat achteruit zield. En Gouden Mascoetje die startte wel goed, had ik wat wisselen en die is uiteindelijk naar 12e plak gang. Net volle wisselingen, 18 ziet ik wat wisselingen, die hakt net al die bijhouden kind. Maar het wisselen nog wel een beetje. Ja, en er is weer Wien. Ja, dat is ontzettend sneu voor deze scooters die nou nog hierheen komen. Ze zien ik al gewoon terug, hè, naar die finish. Dat houden ze wel vol. Ze zijn net van 20 minuten meer om, hup, beginnen we weer om naar de haven. Ik denk dat ze het te spannend vinden, dat ze het haast net leeuwen. Nee. Dat is het net. Nee. Nou, het is spietig genoeg. We hebben een hele mooie dag, we hebben goed zielkend. Is dat ik nog iets van de wedstrijdorganisatie wat ontzettend lastig is om te organiseren? Hoe doe je dat? Dat hele dag wacht je. Wanneer zeg je van, nou we gaan toch zielen, wanneer wordt zo'n besluit naam?
Nou, ik denk dat ze goed alle informatiekanalen in de gaten houden. Maar volgens mij is het net volle oorzaak dan op skippen. Geduld bewaren. Je de kop net gekmaatje letten en volhouden. En erin leeuwen. Nou, we het jongens en herzield. Ja, ze hebben net op jong. Ze hebben het trots zetten. En daardoor hebben eigenlijk alle klassen, behalve de C dan, het zielekind. Even over de hele dag, jongen. Jens, dat best door Jidje. Wat is het mooiste moment van de dag voor die, Juwet? Nou ja, dat Harmen en Sietse samen hun gezang inzetten. En live op IFKS TV, jouw tas, jongen, dat is wel uniek. Nee, ja, ik ben vooral heel blij dat we nog ziel hebben. Je zit natuurlijk de hele tijd te wachten met elkaar. Zo het was, zo het net. Wij houden die weerapps natuurlijk. Ik was met elkaar in de gaten. Dan jouwen ze aan dat rond deze tijd dat er wat wind komt. Nou, die komt nou ik. Ja, dat is wel wat spietig voor alles wat er nou... Maar een mooi winstje ik nou hoe de finish komt. Ja, dus ik denk dat iedereen en vooral het comité een groot respect verzint met het feit dat je gewoon geduldig binnen, wacht je op de kansen die er komen en dan toch proberen om het slagje te leiden. Ja, dat gaat er maar aan staan. Ja. Wat betekent het voor het algemeen klassement van de Grutte A? Hoe zit het er nou ongeveer voor? Want we hebben aardig wat wisselingen horen. Ja, of is dat klopt. nog net helemaal paraat? Nou ja, ik denk dat er gewoon best wel twee echt wel uitstekken. En dat is mijn sterke Jerke en Jeste Maart die denk ik gaat gelijk staan nou. Ja, die stekken er misschien beiden bovenuit. Die hebben gewoon meisje weinig tot geen fouten. Houden de schades, wat we krijg ik zijn. Mijn vierde plakje hoor je zo'n sterke Jerke. Je hoort de schade gewoon heel prima beperkt. En ja, dit zijn echt dagen. Je krijgt een flinke klap erop ronden. En als je dat behouden kennen, dan doe je denk ik hele goede zaken. Ja. Ja. En de Lietse A, hoe zit het ervoor in het algemeen klassement? Nou, ik heb de cijfers nog net helemaal paraat. Maar wat wel opvoert is dat zowel de Zwanneblom als de Naidai net helemaal van in zitten. En dat bindt toch de kopper in. Dus dat wordt nog even spannend. Maar we zullen dat even uitrekken nu nog. Maar wat puntjes bij, ja, dat laten we dat wel. En misschien wordt het een aanloeker, dat hij ze dan nog in de boezen zit. Dat kan natuurlijk niet normaal. De Zwanneblom heeft nog wat meer... Ja. Goed, we gaan zien. Nou, we wachten het al. Dankjewel allebei. Ik voor je commentaar hoe het weer en je bijdrage voor IFKS TV. Morgen dan ben we er weer. En weer op Ichtenbregen. Dan haar een eigen wedstrijd jaren op de Tjukemaar. En dan. IFKS TV waard. Mooi mogelijk maken terug. Hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.